IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wenst alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl.
Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van alle papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Nog heel even en dan weten we het. Wat de kampioen worden in de Grutte A, de Lietse A en de B-klasse. Maar daar moet je het nog omzield worden. Welkom en goeiemorgen bij de livestream van de IFKS TV. Ja, in de C-klasse is het al bekend. Arne Heerschop, mooi de Engelsman, is kampioen worden in de C-klasse. Maar het tweede en derde plak is nog net bekend. Daar zal dadelijk omstreden worden hier in de baai van de Lemmer. En het commentaar komt weer van Mart en Sjoerd. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, wordt het spannend om de tweede plak? De tweede en derde plak? Ja, zeker. Het is denk ik het tweede plak als Jochem Tadema een beetje doet wat het de hele week doet, dan zal dat wat minder spannend worden. Maar vooral het derde plak is, denk ik het even om. En waar bijt ze daar nog kans op dan? Ja, het is Johan van As die nou met Zwarte Wie, die nou op de derde plak staat. Die een beetje maar een galokje, want eigenlijk zou het Eus Nieuwenhuis wezen, maar de Vrije Vogel, maar die heeft juist wat strafpunten gekregen van de technische commissie. Dus die is waarom zakt naar het vierde plak. En ik denk dat Willem Kramer op vijfde plak staat. Ja. Ah, nou, maar even oer Eus Nieuwenhuis, want die was juist er eerste, maar die kreeg dus punten nog onder de broek. Kun je over vertellen hoe dat precies werkt? Ja, nou, de finish moest er melden bij het schip van de technische commissie, dan dus een controle. En daaruit blikte dat er geen de mist en gedeelte van de boekdeling zat dat is het hout wat onderin het schip ligt op het vlak. En daar ontbrekte de helft van en Siroevi net betimmerd. En daarvan had de technische commissie zijn van dit krijgt wat te vieren. Dat is wel spittig, want je zou denken dat Eus dat eigenlijk wel weten had. Ja, ik weet niet of ze nou strenger binnen als vorig jaar of waar het dan precies waar komt. Maar ze heeft het constateerd en hij had er 3 strafpunten voor gekregen. Ja, en dan kukkel je Samar van het podium aan. Willem Kramer, die je in het begin van de week ook hoort mooi. Maar die had juist er echt 2 keer dikke punten onder de broek kregen. Die zullen we nou ook niet weer waarom in die top 3. Ken die daar nog nooit aan? Dan moet ik even bij Maarten Maasje en... Ja, zeker. Ja, nee, Willem Kramer die was juist inderdaad disqualificeerd, de eerste wedstrijd. Dat kwam er een valse start. Juist er midden hier ik een valse start. Toen is hij wel weer omging. Toen is hij uiteindelijk nog 10e geworden. Hij zit nu op 22 punten in het klassement. En de nummer 3, Johan van As, die heeft jochentje punten. Dus daar is zeker nog wel mogelijk dat hij het podium nog bereiken kan. Ja, dat zit heel dicht bij elkaar. Oh, spannend het wat. Dan even hoe het waar. Want we hebben
een hele bijzondere wien je erin staan, volgens mij. Want we kunnen net in de lengte van de baai zielen. Nee, klopt. We hebben nou op dit moment een noordenwien en die bloedt eigenlijk ik wil de hele dag wat steen. Dus dan heb je de wien op de breedte, komt hij er eigenlijk in. Dus dan heb je het kruisrak op de breedte van de Lemsterbaai. Ja, dan wordt het een heel kwad kruisrak. En dan kan het wel eens heel druk worden bij die eerste tonnen straks. Maar echt heel dicht bij het publiek, of net? Want die kun je gewoon op de kant zitten. Ja, daar ben je zeker dicht bij het publiek. Dus je kent het zeker mooi zien als je hierheen komt. Ja. Ja. Kun je daar nog wat ontwan, de wedstrijdcommissie, om dat veilig te horen? Zo'n Boppenwiense tonnen die druk wordt? Het is... wat ze daar precies aan het doen kennen, dat weet ik net helemaal. Maar soms dan kiezen ze er wel voor om hem dan bakboord om te doen in plaats van stuurboord. Ja. En dan vermijd je wel dat meer ongeluk, niet vermijd je dat. Ja, precies. Ja, en Sint-Wurg zit er eigenlijk bij de gate altijd al een spreader bij om het ook een beetje uit elkaar te loeken. Ja, klopt helemaal. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd wat het wordt. Dan even hoe we kunnen net echt degraderen als we in de C-klasse zitten. Maar laten we toch even in het achteraan zien. Hoe liep het daar? Dan gaan we even naar beneden. Ja, als we dan naar beneden sjuggen, dan sturen we daar achteraan de Gerrit Injesse. Die staat helemaal onderaan. Daarboven staat de Tijefte. Ja, en daar boven de Singelier. Dus... dat binnen scootjes die achterin staan. Ja, mooie dikke punten dus. Ja. Dan heb ik nog het scootje de 3 Haringen. Ja, die heeft juist er een leuk feestje gewoon. Dus zien hoe het daar mooi komt. Ja, we zeggen dat ze in de middagswedstrijd, toen zijn ze er volgens mij zelfs uitgang. Tijdens de wedstrijd, toen hadden ze een DNF. En waarom? Of, Ja, ik denk dat het misschien wat te hut waaide op een gegeven moment. Er kwam steeds meer wien kwam er bij. Ja, en als je dan net helemaal het spul er juist op aanpast hebben, het skip goed in de trimheadline voor die huddewien, ja, dan is het wel heel moeilijk soms. En dat je dan ik ken de bemanning net zo en ja, dan heb je er klauwen aan en dan is het soms beter en uit veiligheid om dan misschien beter op te houden. Ja. Nou, Sjoerd, nog even over die kampioen dan. Want laten we even naar de hele week zien. Hij wist juist er al dat er kampioen waard. Terug de winnaar? Ja, zeker. Haast foutloos onthoudt daar. Juist de tweede in plaats van de eerste, maar voor de rest weinig op on te merken. Ja, wat voor zieler is Orne? Nou ja, gedreven, neemt het uit serieus. Het een soort doelloer van alle facetten van het zielen. Hè. De regels kent hij goed. Hij is tactisch sterk. Hij is geconcentreerd. En al met al gewoon een goede skipper die goed zien in zijn ploeg onstuurt en goede en leuke mensen komen hinnen het. Dus het ziet er al heel goed uit wat ze durven. Ja, ik hoop net dat het zo koffie komt, maar ja, je weet het maar nooit. Maar Wietse, zijn broer, die zit op degraderen in de Grutte A. Ze hopen nog kort zin te komen in die Grutte A, maar dat kan ik wel tak om hier wezen. Hoe ziet dat eruit? Hoe binnen die 2 zielers, Timmerkoor? Ja, misschien heeft geen idee, maar wist een beetje hoe ze beide zielen? Ja, ze zijn wel wat verschillend, denk ik, daarin. Maar ja, ze zijn natuurlijk wel vaak het Timmerkoor zielt. Ik wil Nijmegen, maar ik wil Timmerkoor toen Wietse skippen wie en Orne nog bij zijn heid aan boord zit. En ik denk dat die elkaar wel aardig leven litten en elkaar net te vol opziekje. Ja, nou, we wachten het al hoe dat komt. Maar dat is van de middenpas vanzelfs de Grutte A-klasse. Eerst krijgen we nog de C-klasse. En het commentaar komt vanzelfs weer van deze beide heren. Mart Huisman en Sjoerd Hofland. De C-klasse dadelijk hier op de finale dag in de baai van de Lemmer. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Goedemorgen alweer. Hier van de Lemsterbaai is het Mart en Sjoerd, Sjoerd en Mart. Van de Sjoerd. Maar het commentaar van de laatste wedstrijd van de C-klasse. Ja, goedemorgen ik van mij. En
we zijn hier inderdaad op de Lemsterbaai. We zien nou op het startskip dat er een reerde cilinder in hangt met nummer 1. Dat betekent de op- en delbaan. En maar de reerde vlag is dus dan gaan we... Bakboord om. Bakboord om. Dus dat vinden wij wel mooi. Dat vinden wij zeker mooi. Wij joegen de krek ik al even aan. We hebben een Noorderwien. Dus die stiert dan stiert er wat dwes op de baai. En dat betekent dat we een heel kwad eerste cruiseraak krijgen. En dat het wel eens heel druk kan worden bij die eerste tonnen. Ja, en wat is nou wat je wil? Als die baan wat kwatter is, ga je dan een oors aan start in? Nou, ik denk dat het vooral zaak is in zo'n kwad cruiseraak dat je vooral op bakboord aankomt op zo'n eerste tonnen. Want ja, altijd het druk wordt, dan wil je toch wel de voorrangspositie hebben. Ja, juist weer het cruiseraak natuurlijk een beetje langer. En toen zeggen we ook al dat het vaak bij de bovenste boei al net helemaal volgens de regels ging. Hier en daar. Nee, en dan is het field vaak al een beetje verder uit elkaar dat je wat een lange cruiseraak aan hebben. Ja, en dan ontsteekt er wel wat meer ruimte. Dus we zien je mooi vanuit de droombeelden onder in beeld de bovenste boei lezen. Hij leidt haast op het strand bij wijze van. Maar ja, dit is net een heel lang cruiseraak. Maar dat zwaar het wel voor spektakel deze laatste dag. En ondanks dat de kampioen dus al bekend is, is het erachter nog rete spannend. Want ja, die promotieplakken, überhaupt de plakken op het podium. Maar ja, los van dat je dan het podium op maaien, betekent het ook dat je volgend hier in de B-klasse staat te maaien. En een hoeke lange sliepen kennen dus. Ja, dat is voor sommigen wel even lekker, denk ik. We zijn juist nog even in de tent geweest en... even de sfeer preun. En dan is het toch wel even gezellig daar. Hè. Bij we hier hoe de baan erin luidt. Zoals we zeiden, op het midden van de mar zullen we de start lezen. En dan is het een heel kwart stukje richting de eerste tonnen. Dan gaan ze om de spreader heen, de tweede tonnen. En dan gaan ze dan naar beneden, richting de dik. En dan is het kiezen tussen tonnen 3 en 4. Gaan we naar de linkerkant van het veld of naar de rechterkant van het veld. En daar hebben de skippers de keuze dan. Ah, en het is even afwachten hoe dicht dat die baan nou echt in het dwarp onleidt. Want mocht je dan ton Fjouwen kiezen beneden, kan je dan in één keer de slag van het dwarp naar je boeien weer maatje. Of kan je dat krek net bezielen en moet je nog een keer extra hoestag. Dat kennen we haast en dan geven we dat mooi eens even zien hoe vier dat we nou echt de baai op lezen. Maar het bin dus op dit moment nog het zwarte wief die op treddenplak staat. En vlak daarachter zit, dat is eigenlijk de spanning. Ja, als we daar even kwart naar sjuggen inderdaad, dan zullen we daar de treddenplak inderdaad voor het zwarte wief. Maar jochentje punten, die hebben slechtste wedstrijd van Zoon. Daarachter staat Eus Nieuwenhuis op het vierde plak met 21,3. Ja, dat komt omdat zij juist die strafpunten kregen hebben. En hun slechtste plak is ik een Zoon. Dus dat zou beschutten dat er 3 plakken tussen moeten zitten om hun voorbij te gaan. En dat is net volle. Dat is net volle. Dat is zeker net volle. Ik wil weer zeggen dat het 1 minuut joggenen is. Dus dan zitten we nog een 14 minuten voor de start. Dus weer de Ebenhezer in beeld hebben. Ja, ze hebben juist het 2 keer vals. En in de Maaswedstrijd zeiden ze het net. Toen gingen ze door de finish en toen werden ze het uitsketten. Toen werden ze toch wel een beetje verbaasd. Ja, dus zeer wat verbaasde blik om boord. Wat ook logisch is, hè, dat je het gewoon echt net in de gaten hebben. En je strijden dan de hele dag en je ziet mooi op het tweede plak, dan binnen de druiven zuur. Ja, want ik weet mij volgens mij nog te herinneren dat ze vrij onderin zitten in die start. Dus ze horen dan de button horen ze omheen op het startskip. Ja, en dan zitten de safvolle skippen zitten ervoor, dus vaak kan je het net heel goed zien. Maar ja, als je twijfelt, dan moet je, dan hou je toch vaak het skip wat beter in de gaten, als je nummer sjuggen. Ja, voor haar is het helaas spietig dat ze het net zien hebben. Nee, dat is nooit leuk, zulke dingen. Nee, want we hier natuurlijk, ze stonden er wel goed bij het klassement. Ja, dat neemt,
uiteindelijk, voor u wordt het er alleen maar spannender van. Voor hun zal het gewoon heel zuur onvullen. Want ja, ze verspelen je toch hun voorsprongje een beetje mooi. Als ze juist de tweede hier worden, dan hier het klassement er toch wat oors bij doen. Ja, dan hien ze misschien al promoveerd wist. Als we hier even sjuggen. De cilinder 1, de op- en delbaan. Maar de reerde vlaggen, en dat betekent bak wat om. We zitten dan 2 minuten voor het 10 minuten schot. Omstandigheden zijn mooi stabiel hier in de baai. De wind die liep het hem aardig constant te houden in uit noordelijke richting. En dat zal de rest van de dag ook zou wijzen. In kracht neemt er misschien nog een beetje te azen. Maar dit ben eigenlijk los van dat het zintje ontbreekt binnen dit prachtige zielomstandigheden. Ja, en dan is het natuurlijk de vraag of Arne Heerskop weer voor een duiwinning gaat. Wij hingen het er juist nog even over. Hij werd juist dan tweede. En toen hingen we het er, voordat er tweede werd, hingen we het er nog even over. Is het ooit eerder gebeurd dat iemand kampioen is geworden met alleen maar duiwinning? En hem is dat helaas net lukt. Maar toen kregen we al vrij gauw wij een appje. Ja, wij hier natuurlijk een kijkersvraag uitzetten. Wij hier nemen een kijkersvraag uitzetten. En dat wie, ja, waar ging dat eigenlijk om? Dat wie de prijs ik alweer Stuart? Nou, de keuze wie of een rollade of een meet and greet met Harmen en Sietse Brouwer. En volgens mij is het laatste worden, hè? Nou, volgens mij wie het de rollade. Oh, nou dan moeten we dan die nog even regelen. Maar ja, dat wie in 2000 wie dat de sterke Jerke in de B-klasse. En ja, die zielde toen 6 keer een eerste plek. En de prijs is woen, terug. André Brouwer. André Brouwer. De rollade komt die kant uit. Van de Jouwer. Kan haast geen toeval wezen. Dat kan haast geen toeval wezen. Dus we nog een hele minuut voor het 10 minuten zitten. Hier is Sjubert Straan. Daarin de eerste meesting binnen er al. Ja, mooi om te zien, hè, juist hoeveel meestal had er dan op het dik zitten om het zien om te zien. En het is sowieso mooi om te zien wat er hier op Lemmer al hier gebeurt. Als we hier de Ebenheizer hebben. En dan zal je straks de IFKS-vlag omheen gaan. En dat shut tot het 10 minuten. En dan is dat de 10 minuten. Dan gaat de vlag omheen en die wordt... maar een geluidssignaal wordt die ik nog even bevestigd. Vlak bij het startskip hebben we de Alen. Ja, die zult juist een knappe wedstrijd. Ja, hier ik een ooradviseur aan boord. Kjalt die moest natuurlijk voor de radio middies. Ja, die heeft verplichtingen bij de omroep. Verplichtingen bij de omroep en ze even een geheim wapen uit Akkermen in Vlaanderen. Dat wie Pieter Jonker. Familie van. Daar hebben we de Lietse Lies. Die zal bij alle waarschijnlijkheid gewoon tweede worden in het klassement. De prestatie was er van tevoren vertekend hier, denk ik. Tuurlijk, je wil altijd kampioen worden, maar... Ja, want als we daar even naar sjuggen, zijn een slechtste van Saan. Dus als ze die erbij krijgen, dan komen ze op 20,8. Ja, dan moet het zwarte wie even het winnen. Dan komen die op jochentje, en dan zouden zij boven de Saan zielen moeten. En dan kennen ze hun nog voorbij. Maar dat, als wij naar de hele week sjuggen, dan zal het waarschijnlijk net gebeuren. Maar je weet het nooit. Ja, twee keer in die wedstrijd dat ze San we 2 keer een rondje draaien moeten. Volgens mij. Nou ja, had je dan nog Sander worden, dan had je dan Joet net een volle risico nemen. Dan lijkt het mij dat je altijd bij de eerste San zitten moet. Ja, volgens mij hins ik nog even een ding-dong. Zie ik een ding-dong, ja. Als we hier nog een 8 minuten voor de start zitten. En dan is het even... ja, dan binnen de scootjes nou al bezig met hun positie te zieken, Sjoerd.
Ja, zeker. Het spel is op de wagen. We hebben natuurlijk vanmorgen de mar hier op vinden. En toen waren er al een paar scootjes weer al aan het inzielen. Vaak bis een uurtje van tevoren bis al even op de mar. Om te zien hoe de wind stiert. Wat de beste klap kan wijzen richting die eerste tonnen. Nou is het... nou luiden de tonnen nog net in. Maar ja, je kent natuurlijk wel ongeveer een inschatting maatje waar die komen te lezen. En dan is het even besjen wat de beste slag is. Staat luidt haast helemaal beneden in de geul. We moeten dat cruiseak toch zo lang mogelijk te maken. Het is wel zo, er is ook wat ruimte onder de lijn nodig om voor de scootjes om manoeuvreren te kennen. Ja, dan zie je daar even rugs in beeld. Als je het nou weer even, daar hebben we de geul en daartussenin liggen de rede tonsjes, de uitbakening van het wedstrijdwetter. Ja, dus dat betekent dat je net in de geul mag je komen. Nee. Dus daar moet je wel inderdaad een beetje rond tussen de start en de geul houden, zodat je daar nog een beetje manoeuvreren kan. Hier hebben de iets wel. Hier zien we de bemanning, of een gedeelte van de bemanning van de jonge Jan. Nummer 2 uit de B-klasse op dit moment. Daar weer naar Van Juster. Dus daar kunnen we en hoe we naar de C-klasse ook nog van genieten van dat gevecht om het kampioenschap. Hier hebben we de startkotter, maar de starttonnen en weer de indringboei. En nou zie ik Juster toevallig dat de winnaars van de wedstrijd van Juster de hele dag heeft streden voor een rubber fender, Mart, als prijs. Vertel. Nou ja, die kregen Juster in de feesttent en jetkussen uitreiken. Daar doe je het toch voor. Dat zijn toch mooie prijzen? Zeker. Die kun je maar weer tussen de boord hingen. Die kun je maar weer tussen de boord hingen. Wil ze hier nog een 30 seconden zetten voor de 4 minuten. En kregen ze die dan alle keer of wie dat alleen nog voor de dagwinning? Dat wie denk ik alleen nog voor de noemen ze in 2 treien. Lucht door uzelf toe te voegen stond erop, dus ze wien al je leeg. Stonden dan ik nummers op, want dan kennen ze zich nog gebruiken als baanaanduiding. Ik denk net dat erop stond. Oh. Het hek net jongen, maar... Nou, hier hebben we derde schot voor de 4 minuten en dan giet ik de vlag omheen. Precies op de atoomklok. Ja, dat is toch wel handig, hè? Hier hebben we de 2 gebroeders. Die toppen het wel. Voor de Ebenezer, Wim Kramer. Ik denk dat die man nu wat brand ben om even wat terug te zetten. Even een succesje zo mooi wezen. Ik ben de Engelsman en de Lietse Lies die op dit moment hartstikke liek van boven nou van onderuit de lijn richting het startskip komen. Die zal dus voor een start wat bovenin gaan. Wat ik wil te begrijpen is mijn Sankwart Cruiserak. Dan is het gewoon eigenlijk wat verdeliger om bovenin te zitten inderdaad. Wat Engels zei om gewoon een bak op die ton om te komen. David Scott voor de 4 minuten. En dan hebben we de I-vlag. Dat beschut de buitenomregeling. Dus wanneer je vals binnen moet je buiten de start om opnieuw te starten. Ja, wat eigenlijk een beetje het gevaar is maar een start onderin nou is dat je safje naar buiten daar drukt weer naar de linkerkant daar. Dat zeker de onderste skippen die zullen hoe de leelijn heen varen moeten. En dat er mijn knikkende scoot hoe stuurboot bij de eerste boei komen. Ja, en dan binnen de uitwijkmogelijkheden die ben beperkt. Ja, dan zal de umpire nou nog, hier al, zal nou nog bij de start lezen, maar die zal zich dan snel opmaatsen om richting de boventonnen te gaan. Ja, wat er dan gebeurt, als je stuurboot bij zijn eerste boei komt en Ken kreeg net, dan kan het wezen dat je eens even een ratslagmaatje moet op het achterdek. Wij hebben juist er iemand zien die ging even viral.
En ja, die was met de voetjes omhoog. Pieter Janstand. Pieter Janstand. Ja. Als we nog een 12 hele minuut tot aan de start hebben. Dan ben ik benijd hoe het Zwarte Wief uit deze stad komt. Die lezen er volgens mij nou komen hele wienden wat hoe de lijn heen. Ja, want nou kiet het eigenlijk nog tussen een drietal scootjes hier voor dat tweede plak. En ja, zie je elkaar dan op of bloei je wat vrij van elkaar? Het heeft mijn voorkeur altijd om vrij van elkaar te bloeien en gewoon die eigen ding te doen. Net te volle mijn oor bezig wezen. Maar ja, het kan een keuze wezen, hè. Zeker voor het lastige in deze situatie is wel. Het is net een 1-op-1 duel, want er zijn 3 gegadigden. Dus ja, je kan ik net Ian helemaal een hoekje zielen en een oor loslitten. Dat is dan wat risicovol. Ik vind wel, we zien hier het Zwarte Wief, die laat op een minuut voor de start. Hele wien al wat op een lijn. Het is gewoon een beetje kwetsbaar en die liet je voor een start onderin te gaan. En dan, zoals het ook recht wel aanjoest, dan is dat net de ideale positie om te lezen. Nee, het is hier links in beeld de vrije vogel die helemaal bovenin zit. Naast Anne Heerskop, de 2 linkerskippen hier in beeld. Dan is even de vraag, we hebben de documents. Dus ik de Lietse Lies trouwens, die liet je helemaal bovenin die surveilleren. Wie dat het scot voor de 1 minuut. En dan zitten we nog een 50 seconden tot aan de start. Het is het Zwarte Wief die er helemaal onderin zit. Er zit natuurlijk iemand staan hier voorop. Die houdt de tijd in de gaten en die zei het skipper hoe vier dat dan nog van de lijn nou is. Ja, net volle denk ik dat we zeggen dat ze nou nog een 30 seconden hebben. Hier is het Zwarte Wief, Dokkum zit in het midden en het binnen de Lietse Lies en de Engelsman die helemaal bovenin zitten. De vrije vogel die zit de krijg wat onder, ik wat in het midden. Dan is hier nog een stukje van de lijn houden, dus dan lijkt het... Ja, maar de vrije vogel die zit daar in de clinch maar de 2 gebroeders en dit kan wel eens wezen dat die hoe de lijn heen gedrukt wordt. Die binnen hoe heen, hè? Dan is het nog een 4 seconden. En ik daaronder zit in, dat is de takkomst van Sander Meter. En dan jaren we een toeter en dan is het een individuele valse start. En ik denk dat we sowieso de takkomst opschreeuwen kennen en de vrije vogel. En wie bent er nog meer bij? Dan moeten we even zien naar de boeren, welke er omheen gehouden worden. Fjouwer, 15. Fjouwer en 15. Ik denk dat dat de takkomst en de vrije vogel wezen zullen. Dan zal ik eens even zien voor die Sjoerd en dan... Sjug ik hier maar 15 sjug ik inderdaad Sander Meter met de takkomst, maar een valse start. En ja, zoals het al zei, dus nummer 4 de vrije vogel. Dan kunnen we die wel afschreeuwen voor de strijd om het omtreden plak ligt het mij. Ja, we sluiten natuurlijk nooit iemand uit, want we zeggen het juist maar de Jester maar die moesten helemaal achteraan sluiten. En die dient toch een paar halen naar voren en in één keer winnen ze daar. Dat is weer. Maar het is wel heel dreig om er weer bij te komen. Zoals in het Engels is it ain't over till the fat lady sings. Er kan er van alles gebeuren. Yes, het is. Ja, en als je daar onderin, daar wat meer voor, rugs in beeld, zie je het Zwarte Wief. Ja, die liggen helemaal onderin, dus die hebben wel een vrije start. Dus die koeten mooi op die gangmaatje. Ja, nou is het natuurlijk wel zo, door die kwarte lengte van het cruiserak. Zij zal daar nooit voordeel kennen voor al deze skippen. Nee, en we zien hier nou links in beeld, zien we de vrije vogel. Die zien we nou in het midden van het beeld. Ja, die had nou terug dat zij vals winnen. Het is Jochem Tanema maar de beste staat, denk ik. En ik daar in het midden van het beeld zie ik de takkomst de scoorten losgooien. En die zou we hebben omgaan richting de start. Ja, en dan inderdaad was er zoals Jochem Tanema, die zit daar het allerheerst. Dus die had een knappe start. Hier hebben we het Waldwief van Willem Posma. Kiest ik bewust voor de eerste koers
En het is de Engelsman die alweer ronddraait is naar stuurboord en het Zwarte Wief. En ik denk dat het de Lietse Lies is die daar de Engelsman rug op zijn bek draait, zouden we dat nemen. Geen genade deze laatste dag. Nee, want die zitten er natuurlijk een beetje dichtbij en die willen natuurlijk ook nog wel een eerste plakje pakken. En je schuift het inderdaad. Is hem net helemaal op zijn en waar is bek draait. Nee, ze zijn er inderdaad een beetje bovenuit komen. Maar waar is Willem Kramer? Volgens mij drukt hij boven in beeld het Zwarte Wief door de Wien naar bakboord. Ja, en dan is het Azen dus nou eens keer hoe dat uitkomt, maar die bakboordskippen. Wie het gat tussen het Zwarte Wief en Willem Kramer van de Eemnezen? Ja, dat luidt ongeveer hetzelfde als Eus Nieuwenhuis. Dat zijn 3 punten. Dus mochten zij daar 3 plakjes voor zitten, dan moeten we even, dan zullen ze gelijk eindigen in het aantal punten. En dan hebben we misschien naar het aantal tweede plakken. En dat is voor beide gelijk. En dan hebben we daarna naar het aantal derde plakken. Ja, en dan het Willem Kramer een derde plakje meer. Dus het Zwarte Wief moet nog even aan de bak. Die moet nog even aan de bak. Ja, het is natuurlijk wel zo dat ze net te 4 achterin kunnen zitten. Want het Zwarte Wief heeft een slechtste van Saan. Ja, en Willem Kramer heeft natuurlijk al een OCS. Ja, dus het kan ik een keuze wijzen voor het Zwarte Wief van Willem Kramer gewoon naar achteren te zien. Ja, die hebben natuurlijk ik zien dat Eus Nieuwenhuis al een valse start hier. En dat hij sowieso helemaal achter in het veld leidt. Het Zwarte Wief kwam ik knap uit de stad waar. Ziet mooi bovenin. En hier zien we de 2 gebroeders allemaal in protestvlaggen varen. En dat zult denk ik in die stad Westwezen, want die zitten onder Eus Nieuwenhuis. En die gongen dan waarschijnlijk naar hun mening net het genorm heen. Dus we hier de eerste ton in beeld hebben. En daar zal de eerste scootjes nou naar daar draaien. Het is Arne Heerskop die voorzichtig al wat omheen stuurt. Die mut wacht zich op zijn achterganger. Ja, maar omheen te sturen kan hij natuurlijk wel een beetje die drive forceren. Dat zult er nou ik dwan, maar Jochem Tadema goed in principe niks. Draait nou wel. Zal op de lane lezen en die wil natuurlijk het kwartste paard naar de tonneta. Nou, we zien prachtig mooi hoe dichtbij hadden we bij de publiekskip lezen. Dus het is prachtig mooi op te zien hier. Ja, dan is het hier Jochem Tadema met de Lietse Lies die hier ik nog een mooi windje krijgt. Die likt je dan naar een eerste plakje te zien. Ja, en ondanks dat het voor het klassement net voluit maakt tussen deze twee, zal dit toch een leuke strijd worden. Want ja, het zou zijn, het Lietse Lies mist nog hier een ding eigenlijk in dit kampioenschap. En dat is een eerste plakje. Dat is al 2 keer uitsnoept door Arne Heerskop met de Engelsman. Nou, we noteren hun voor als eerste om de eerste ton. Ja, en nou ben we benieuwd, hoe komt dit? Het is Willem Kramer, de stuurboord, die bij deze boei onkomt. En het Zwarte Wief zal er vlak achter zitten. Maar ja, daar ben ik al de skip moet bakboord. Ja, het is het Zwarte Wief denk ik die nou het beeld binnenkomt varen. Nee, dat is de Iers wel, van Sieber en Gossen van der Velde. Er komt ik de Alen aan uw stuurboord. Hier al achter de single Jedel. En daar achter in beeld, achter de Iers wel hebben we nog het Zwarte Wief. En dan volgt hier een gotje voor de skippen. Dus die moet even achter Trijedel, maar dan heeft een lids gotje. En wie? Het is de singelier, denk ik, daar die nog een opzet aan maatje met. Hebben we een mooi gang in het skip. Dus dat zullen ze oprijden. Dus we moeten er even we kennen Shen. Ja, die liet het je keurig te dwan. Het is die iets wel die daar redelijk
let draait. Maar... En wat doet Johan van As? Want volgens mij is het ik de Lonneke die daar al op bakbord doorkomt. Dus Cecile zou die draai inzetten met haar. Dat duggen zijn nou ik. En het is toch weer de Alen die er mooi bij zit. Nou hebben wij juist even met die adviseur praten en het bleek dat hij Joet wel mooi zoeken. Ja, het geheime wapen. Nou, dat is wel mooi voor zijn ploeg, hè. Dat, dit hier begon net al jaren een soort ondervinding met Zielen. En dan is het fijn om trots een weekend heen gewoon het gevoel te krijgen dat het steeds een stukje beter gaat. En dan sluit het ik mooi jou en dat jouwt een soort energie voor Takom hier. Hier hebben we de Taaiefte, tweede hielperscootje. Achtervolgend rode Gerrit in hè. En als je daar achter in beeld zien we nog de takkomst. Die ken ik wel aardig plat al. Ja, hier pas in die stad, ik kreeg even best een poester wien en daardoor stuurde ze extreem omheen. En dat veroorzaakte er eigenlijk dat ze de lijn hier gewoon vrij betiert. Je bent de skip om de spreader gang. En dan opwaaien naar de 2 onderste ton. En dan moeten ze onder bak met Zwarte Wierf. Ja, want zij staan op dit moment in het klassement nog op een derde plakje. En nou zit Eus Nieuwenhuis, maar de Vrije Vogel zit achterin. Maar Willem Kramer zit er wat voor. Als het al zo is, dan moet er wat gebeuren. Die komt even in een loefduel met Sieber Gossen van der Velde. Is ik net wenselijk op dit moment. Nee, want dan, dan wil je een heel eind naar de Lemmer tabracht misschien wel. Dan moet je straks ook nog weer een keer gijpen. Tje, want we zullen die loeten al de verkeerde kant uitgaan. Ja, want Sieber en Gossen van der Velde had de loeten er net in. Dus die kan mooi heeg aanhouden. Terwijl het Zwarte Wierf de loeten er wel in had. Ja, dan komt de winnaar op een gegeven moment heel weer in. En dan hoor je die loeten haast niet meer, hè? Nee, dat misschien hier aardig tropboerje. Dat krijgt aardig op zijn sodomieters. Ja, dit kan wel eens platjes kostjes zijn. De track- en tracebeelden, maar die bent denk ik even verder doen bij de start. Nee, dit speelt de Willem Kramer wel in de kaart, dit loefdueltje. Ja, die denkt nou zo snel mogelijk je waai. Terug naar voren. Maar die moet nog wel een paar plakjes pakken, want die loopt op dit moment op een zegde plak. En hij moet 3 punten goed maken op het Zwarte Wierf. En die kan er maximaal zo bij krijgen. Dus die moet er zelf ook nog even aan de bak. Ja, dat is het voordeel wat het Zwarte Wierf hier even heeft. En dan liet je het je wel de Lietselies en de Engelsman die er een eindje uitrennen. En daarboven in beeld zullen we nog de takkomst en de Vrije Vogel die daar als laatste en na laatste om de tonnen heen komen. Die hielden beide een valse start. En waarschijnlijk het Eus Nieuwenhuis. Dus nog dat protestje in hem van de top en twaalfsters. Dat bieden wij net helemaal zeker. Maar als we de situatie zou kunnen inschatten, dan zal die daaruit wel komen, ja. Het is de Lietselies die het kruisraak weer ingiet. En volgen we Troone Heerskop. Pakken ze beide dezelfde boei. Is het natuurlijk even zien waar de beste tonronding het. Maar ja, het is Anne Heerskop die hier denk ik een verstandige keuze maken. Toch gewoon achter de Lietselies om te zielen. Als je eigenlijk de hele week ekkel dat er krijgt wat beter rint. Kan gewoon op snelheid en hicht de onval inzetten. En hoeft net per se een oorslag te kiezen.
hier achterin, dat is de nummer let. Dat is dan de vrije vogel. Hier pontificaal in beeld. Ja, ik zei zal graag naar voren te willen. Oh, hier is je hier op boord lezen. Maar een loert in de hand. En of ik ben dat er 12 zelfs. Dan ja. ik aan de zwemvestjes te zien dat dat een 2 meisjes van de takkomst binnen. Ik ben dus op boord gegaan maar die loert in de hand. Ja, dat ben inderdaad 2 meisjes van de takkomst. Nou, gelukkig binnen ze gauw aan boord van het rubberbootje. Ja, en daar wil ik wel even wat toe zeggen, want dit is juist best vaak misging. En dat komt eigenlijk omdat ze dan bij de fokkeloert, maar de hendelingen maar de fokkeloert aan de verkeerde kant gaan staan. Je bent altijd tussen de fok en de loert instaan blijven. Mocht je hem dan net horen kennen, dan kan je hem gewoon loslaten. En als tussen de fokkeloert en de mast in stiest, dan die fokkeloert is gewoon baas, die neemt hij gewoon mee. Dus weer Willem Kramer zeggen, maar de Ebenhezer, die kiest ik voor dezelfde tonnen als de rest. Zullen we de voorsten achtervolgen trokken het Woudwief, daarachteraan de Singelier en hier hebben we de Ebenhezer. En dan hebben we hier alleen de Breibek die het voor de Ruchtertonnen kozen en die gaat hier de linkerkant van het veld in. Ja, en het is hier denk ik het Zwarte Wief die hem er even bij de iets wel tussen parkeert. Als je bij de rug zien beeld ik dat de Breibek een liedstukje die kant op is ging en nou ik alweer naar de stuurboot is gang. De stuurbootslag. Hier hebben we de Alen. Kies ik voor die Ruchterton. Nak maar dan wel even 2 rijden bij. Shit, daar heb je er al. En Hut die scoort aan Luca. Die gaat nog net helemaal geweldig. Nee, die moet toch wel aanwijzen als je om die tonnen heen gaat. Ja, de Gerrit Iersen. Ja, daar wikkelt druk iemand erop. Omhoog. Naar die tonnen. Zie je een aparte techniek op het achterdek. Hier in het midden van het beeld hebben we de Breibek. Die luiden krijg op het plakje 4 of 5. Die eerst voor de orde tonnen kozen en toen nog vrij gauw stag. Het is denk ik Willem Kramer hè, die daar hoe bakboord achter hun deel gaat. Is dus ik als hier naar uit het treintje verder uit. Zo liep het wel en wat we van de week al de hele tijd constateren, kan iets minder de hichte horen dan de oren en kies het voor een vrije wien. En hier is volgens mij echt een duidelijke bakboord stuurboord tussen de Gerrit Iersen en de Lonneke. Ik hoor ik net helemaal wat de Gerrit Iersen daar doen. Is je het Zwarte Wief en die kiest voor zijn eigen koers. Wil ik naar voren. Ja, dan ben we hier even weerom bij de 2 koprenners. De Lietselies en de Engelsman. Deun op een leelijn draait. Ja, die hebben net heel volle oer zat dat uw shot zat te zien is. Voordeel van de Lietselies is natuurlijk wel dat Engelsman precies op zijn lijn uitdraait is. Dus dan liekt het mij dat ze hem beide aankennen, of zouden ze net draaien. En ons beide net, dan hebben ze er beide liekevolle verlies van. Dus dat ze hier al een beetje boven de ton uitkroepen. Het is volgens mij ook het Zwarte Wief die daar rugs in beeld de mar in giet. Varen dus achter de dokkemers aan. Als je het hier al wat beter, dan liet je zij beide de tonnen wat de hel in. Ja, snijden mooi in de vlaag wat omheen telkens, pakken wat hichten.
Links in beeld zien we nog het waardwier. Die lag zo pas op een knap treddenplak. Willem Posma. Hadden dat vol of moeten dat oudste onder Breiweg? Dat gaan we beleven, Haas. Ja, die ben als enigste hoe start ging, of die heel als enigste de rechtertonnen kozen van de kopgroep. Zullen dus Haas de shivers in het midden van het veld. Ja, dan liep het wat wie we dat treddenplak wil te horen. Dus weer zeggen dat de Lietse Lies alweer om de ton is. Dan had hij misschien wel een beetje een groter gat maken. We hebben de Engelsman. Zullen die juist er al een groot feest aan hebben? Ik denk een bescheiden feestje. Een bescheiden feestje. Zij bent natuurlijk al kampioen. Maar willen jullie natuurlijk wel even laten zien dat ze de echte kampioen binnen. En het lauwt mijn eerste plakje natuurlijk. Ja, dat zoeken ze wel pasje. Ja, dan zien we erachteraan de nummer 3, die loopt er al een eindje achterbij. Dat zal Willem Posma wezen, maar het waardwief. Hij werkt nog net zo 4 vrienden deze week, dus dat is een knappe prestatie. Ja, volgens mij zouden zij juist er een vijfde plakje pakken in de midjeswedstrijd, maar ik zei we net oude shitten. Klopt, ja. En hier niks een vals gestart. Ben ik net weer waarom ging. Als ze bij jou goed starten en ben erbij, nooit redden plak. Waar meldt Willem Kramer hem hier tussen deze skip? Ja, hij zal straks voor stuurboord aankomen. Dan is het even benijd of er een gotje is om ertussen te komen. Dit is Willem Posma voor eerst. Dan daarachter de Breibek. Kwam op stuurboord, het hem eronder draait en knipt hem je knap boven de singelier uit. Als je Willem Kramer, maar de Ebenezer die daar, denk ik achter de singelier is dat deel gaat. Ja, die draait hem ertussen en dan laat hij hier op een zesde plak. Zal net genoeg voor ze wezen. Die moeten nog een paar plakken naar voren ta, om dat podium weer in handen te krijgen. Maar ze zitten er deun op, dus... En waar is het zwarte wier? Zou zijn als Willem Kramer net naar voren tagiet, dan hoeft het zwarte wier ook net naar voren. Maar om de spanning wat te minimaliseren voor het zwarte wier zelf, zou het onafelijk voor ze had ze ook een beetje naar voren te scharrelen. We hebben de Lietse Lies. Vakkeloert er alweer in en die varen hier eerst op een eerste plak. Daar komt het zwarte wier rond, denk ik. Ja, en dan komen die ook wat naar voren ta. Ja, behoorlijk. Dus je hier dacht ik de iets wel op een plaknummer staan. Dan is Johan van Azen maar zijn ploeg de twee gebroeders, de Alen en de Lonneke voorbij. Ja, en dan zei er inderdaad op een extra plakje om de tonnen te komen. Binnen er nog net helemaal, maar... Ik krijg hem wel heel min nou, voor stuurboord. Ja, en dan komt er ook alweer een bakboordskip aan. Dan zoek ik ze zet de draai maar in, want die tonnen die kerst wel beschouwen. En neem net het risico om saticht onder de top en twelsters te draaien. Alsof ze die hebben, daar zetten ze de draai in. Als je weer komt de takkomst erachter, hoe heeg die hem nou het op bakboord. Binnen ze een beetje naar rug dat draait. Ja, en dan is het hier het zwarte wief op het achtste plak. Die luiden ze pas op 11. En dan zie je waarlijk weer wat we de hele week al van ze wend binnen. Net geweldig uit de start. Maar wel hut zielen. Maar wel hut naar voren daar. Dan hebben we hier de twee gebroeders. Op plak nummer Jochen.
En daar achterin beeld, daar zullen we daar bovenin, daar zullen we de vrije vogel. In de Lonneke voorbij. De takkomst is de Lonneke voorbij. Het zit dan toch wat te krijgen, denk ik, maar die bakboord-stuurboord situatie, die de Lonneke hier maar die Gerritines, hè. Dat is de Alen op plakje nummer 10 light. Volgen terug de Gerritines, plak nummer 11. Binnen verschil naar Grutje, want het binnen Lietse Lies en de Engelsman die beneden al haast weer door de gate gaan. En dan moeten die hier nog jouw skip om een boei heen. Ja, we hebben natuurlijk wel een hele kwatte baan. Dat het er natuurlijk met te krijgen. Maar ja, als we dan ja, dan als ze zat terug in dit tempo, dan kan ze misschien nog wel in een rondje lappen. Mooi shot in dit prachtig samenspel tussen het voor- en achterdek. Om die scoten op tijd om te krijgen. Dan hebben we hier de takkomst. Verleer krijgt 2 bemanningsleden. Ja, en dan wordt het nog even wat huddenwerkje aan boord. Ja, want Maisje die meestal weer ombrengen. Nou, hoe het precies in de bepaling is, weet ik net. Maar in principe is hulp van buut nou net daar stien. Hier de vrije vogel. Die noteren we op plak nummer 13. Die ik klopt niet helemaal, want ik ben de 3 haringen even vierten. Dan zal ze op plak nummer 14 lezen. Ja, dan binnen de Lonneke en de Taijefte die daar nog achterom komen, denk ik. Die dus in de achterruim van het veld. Je scoot een vrije vogel in beeld. Daar de gijp van de takkomst. We zeggen ik de fokkeloerte op boord lezen krijg. Dus ik weet net dat zijn reserveloerte bij hun hebben. Maar, ja, maar die 2 bemanningsleden minder zal het ik dregen worden om nou de fokkeloerte nog in te krijgen. Ja, zeker wat we zo passeren bij die situatie. Ik denk dat er of een 12 fokkeloert of een vaarboom beroekt wordt. Ja, als je links in beeld de Lietse Lies. Die zal weer begonnen aan hun cruiserak. Daarachteraan komt nou in beeld de Engelsman. Dat liep het net Lietse. Nee, ze liet je wel een beetje verder de Lietse Lies. Dan hebben we hier de Taijefte, plak nummer 15. Samen met de Lonneke. Hier Willem Posma die keurig zien treden plak consolideert voor de wien. Hier rek weer alle skippen maar op de IR2 nou alle skippen maar tuurroeren hoe stuurboord. Dat is heel budgetten dat die rechterkant van het cruiserak weer zijn nog heen en wat verdediger is. Dus ik die onder de keuze van de Engelsman en de Lietse Lies. En dan is het even Sjen op de documenters ertussen lezen, want zij luiden krek nog voor de IR2. En dan is de IR2 er misschien wel voorbij scoot hier in het voor de Wieserak, maar het lijkt erop dat ze er wel tussen lezen. Dan is het een beetje hoe dicht dat ze op die tonnen lezen, want als ze daar een hele kwatte draai hebben, ja dan kom je wat minder uit. Het is hier rechts in beeld Willem Posma die om de tonnen giert. Volgend door de Breibek. En echt mooi om de singelier doet weer mooi in de varruim van het veld te zien. Je ziet juist er een beetje knap voorin. We hebben helaas ik net oud zitten. Terug een valse start, maar was zoals. Dan is het nou wel mooi dat ze er weer bij zitten. Het zijn juist gewoon wel voor de rest een knappe wedstrijd zilt. Zeker. We hebben Jochem Tadema, is er door de Wiengang. Dan laat je weer in de bakboordslag.
Zeggen we krijgen al inderdaad dat de scootjes hoe bakboord hem heel heeg oppikten. Ja, en als je weer Sybren Gossen van der Velde, die lieken samen met Willem Kramer om die ruggertonnen te gaan. En dan ben je er toch bij bijgeipt en pak je de likkerton. Ja, dan maak je wel een hele hoop meters. Ja, en hoe is de ronding van de Evenaar Ezer dan gewoon? Je hebt het Zwarte Wief in de achtervolging. Ja, en dit wordt interessant, want het lijkt erop dat de rechterkant van het cruiserak wat verdeliger is. En het is nou het Zwarte Wief die won naar rugstag giet en de Dokkum is net. Zwarte Wief je volgt door de Alen. Als je de rugs in beeld inderdaad de Ebenhezer. Rugs bovenin. Hier natuurlijk wel wat een voorsprongje bij de boei ten opzichte van het Zwarte Wief. Jeder om de boei ging. Het is hier midden in beeld Arne Heerskop die in het hart van het cruiserak weer de klap naar rug staan maakt. En de Lietse Lies die wat meer die rechterkant het onhouden. Arne Heerskop. De kampioen. En ze zal vermijd ik nog even de lemmer in, maar het skip. Ja, het is mooi waar om even te zwemmen. Nou, als ik je naar buiten tasje, dan laat het mij nog net aan. We hebben eerst nog ziet het de zeuren om een airco. Ik kan nou de kachel hier haast verloren. Misschien ben ik wel wat verwend. Dat sowieso. Hier hebben we de takkomst. Ik zei ik ben om de tonnen. Ja, dan hebben we hier de Lietse Lies in beeld. Dan zullen we dan haast nergens nog het kopje van Engelsman verschijnen. Ja, daar hebben ze. Ja, dan liep het de Lietse Lies dit shot. Ken je niet die tonnen beginnen. Daar liep het voor eerst net op. We draaien er even wat beter voor, maar de drone. Nee, dan liep het de tonnen net aan te kennen. Is het even... Zet dat denk ik nou de draai in. Het draait er al en dan draait er Poppen de Engelsman. En dan is het Gotje weer wat lietser worden. Ja, zeker. Zet de Engelsman de draai in. En als ik de Lietse Lies wie, dan zoek ik nou fut met mij draaien. Want dan parkeerde Arne Heerskop hem aan aan de binnenkant van de boei. En dan kan hij aan die rechterkant of die linkerkant van het Vaderwiense rak bemachtigen. Ja, want dat is de Engelsman die nog mooi op gang lijkt. Dus die heeft wat een snellere draai. Dus de Lietse Lies moet nou vol gas vallen. De Engelsman zijn volle mogelijk sparen wie bezwaar. En op snelheid zwaar je dat hij die vrij voorbij komt. Het is Arne Heerskop die was kraal draait, hè? Ja, dan het Lietse Lies hier een mooie rombien al een beetje. En die kan de turbo er dan even op zetten. Als je de fucking klapper in van de Engelsman, die heeft nog even een dreigje bij de tonnen. Het kost een bultgang. Dit is toch het duel waar we op hoopt hier. De Lietse Liesje werd een heel iets gotje maatje, maar ze ben wat dichterbij kwam. Als we hier linksboven in beeld zien we het Waldwief en de Breibek. Zij hebben voor de linkertonnen gekozen. En dan is het straks vanuit stuurboord komen dan de Singelier en de Ebenhezer. Zij binnen de orenkant van het veld op ging. Zodat ik uw cameraboot in beeld zie. Die zorg je voor de mooie beelden hier op het wetter. En ik die mensen kan best wel even een complimentje krijgen. Want die binnen de hele dag, waar wij even een hoek een kunstje doen hier in het hok. Binnen deze mensen de hele dag op het wetter om ervoor te zorgen dat we de mooiste shots hebben.
De skippers op de cameraboot en de camerameester zelf. Die zijn van 's morgens betierd tot, nou ja, zoals juist tot jongenslet de hele dag op het wetter. Ja, dan is het voor hun soms hopen dat er even tussen de wedstrijden niet zit. Want anders hebben ze net eerst hier om hier even weer rond te komen en even naar de wc te gaan. Nee, deze mensen binnen hut ontwerk. Maar gelukkig al je maar een soort plezier. Is weer Willem Posmaasje gekomen. Ik het nog altijd op een... Hier hebben we een van onze professionele ripchauffeurs. Ja, dan komen zij hier mooi op het ton aan. Dan hebben ze net een meter te 4 zield. En het is toch een gatje, hè? Willem Posma. Ja, want we zien hier nog steeds net de skippen hoe stuurboot aankomen. Daar komen ze in beeld. Nou, en dat is al het zwarte wief. En waar is Willem Kramer dan? Die zal daar nog wat dichter op het tonnel liggen. Die zal straks hoe stuurboot zal hier aankomen. Maar dat is voor ons eerst het waterwief wat nog steeds op een mooie tredde plak luidt. En gaan de hielpers hier naar plak Fjouwer? Of zullen ze toch achter de Breibekdeel gaan? Dat lijkt het me wel het verstandigst. Dat zullen ze ik dwam moeten. Maar dan ben we even benieuwd waar... daar is Willem Kramer. Daar is Willem Kramer en dan weet ik net of er nog wel een gotsje komt. Ja, Doortheim ertussen te draaien. Hier hebben we de Breibek die bloedt voor als eerste plak nummer Fjouwer. En nou is het even interessant. Wat giet het van? Ik zou er net tussen draaien, maar... Nou valt er al, maar daar komt het zwarte wier van. Door er een derde wel tussen te draaien. Nee, dat giet er echt achter deel. Ja, en dan... Oeh, dit bent Joeren Meters. Komt er hier terwijl er ik nog aan. We zullen trouwens wel een protestvlag nou bij Willem Kramer. Die zal net van deze situatie komen, maar die hier er al in hangen. Is er dan wat met hem met zwarte wier gebeurt? Het is wat speculeren, maar... Dan wil ik een beetje actie. Lekker wat actie. Nou, het zou natuurlijk jammer wezen dat we nou de finish nog wachten met de protesten, maar ik dacht jij erbij. Dat is weer de singlier als 500 tonnen Schengen. Misschien dat Ian nu haast even vertellen kan wat er op het wetter precies gebeurd is tussen... Het volgt toch het zwarte wier, wat plakt naar mijn size, dan had hij weer 2 pakt. Maar belangrijker voor hun, het is Willem Kramer die achteruit zakken. Daar achteraan zullen we er iets wel op plakje nummer 6. En dan krijgen we de Ebenezer van Willem Kramer en die ben dan 2 plakken achteruit gang. Ja, dan ben ik hier alweer de koprenners, de Lietse Lies en de Engelsman. Ja, en die ben dan alweer bijna bij de 100ste ton. Misschien je de fakkeloer er alweer uit gaan. Ja, dit is wel even mooi om dit even te zien hoe zij die tonronding duggen. Als je hier op het voordek de fakkeloer eruit en als je we daar op het achterdek best wel druk bezig om de score binnen te halen. Hou we een keer om die fakkeloer eruit te krijgen, maar de ridder. Dan is het zaak dat je, wanneer je bij de tonnen binnen, als je de man op het voordek al wijzen, naar die tonnen taan, naar die tonnen ka. Is het mooi dat je bij de tonnen binnen, dat je dan aan de wiel is. Dit is net een hele bedoeling, vond ik. Nee, ze hier gewoon de tonnen heen en litten net heel veel lezen. Scoort mooi op die dan en zij kan ik iedere meter gebruiken om je de Engelsman voor te blijven. Hier de achterruim van het veldje, die moeten nog om die bopperste tonnen heen. We zeggen daaronder de Engelsman of de Lietse Lies alweer het kruisrak ingaan. Dan hebben we hier de takkomst, die draait om de tonnen heen, volgen terug de vrije vogel.
Sorry, de takkomst is ik. Het is de alen. Het ziet dus ik wat achteruit. Volgen door de vrije vogel en daarachteraan zal de takkomst komen. Ja, als je er helemaal in het midden van het beeld, onder in de maasje we de Lietse Lies. En die werk we volgen in het cruiserector One Heerschop. En dan pakken ze pakken ze weer een aantal meters goed, de Engelsman. Dus toch even zien hoe dat straks vooruit komt bij die bovenste tonnen. Ja, toen draaiden ze vrij gauw weer naar het midden van het veld. En volgens mij een keer achter de alen werd de Engelsman die de onval inzet en verdraait. Dus ik denk al, rug zijn beeld hier. Ja, dan is het even nieuwsgierig wat de Lietse Lies doet. Hier zijn mooi. Of hadden zij stug vast aan hun lange stuurboordklap en dan... het is gewoon een heerschop die ik al weer ronddraait. Zo de Lietse Lies dan dadelijk mij draait wezen, dat ze denken van wij gaan nou toch naar die overkant. En dat is een manier om om te vallen. Hè. Als je het gevoel hebt dat je die oestagmanoeuvre beter onder controle hebt dan die tegenstander. En dan verliest dat telkens een beetje minder snelheid. Ja, begin dan maar gewoon een paar keer oestag. Komt vanzelf dichterbij. Ja, en dan zien wij op onze orencamera inderdaad dat de Lietse Lies ik naar het bakboord weer draait. Die draait er nou ik weer om de stuurboord. Die zal hem dan weer boven de Engelsman draaien. Hier hebben ze. En nu komt het echt pure boothandeling hoor. In die manoeuvres zo volle mogelijk meters pakken en net de volle snelheidsverlies. En het is ik de Engelsman die weer verdraaid is. Ja, dan is dat toch wel een mooi speeltje tussen de beide mannen. En man. de Lietse Lies alweer. Ja, dit is toch wel een mooi gevecht wat we even zien willen. Ja, dit is prachtig. En dat het One Heerschop is die nou zien overstagjes krijgt wat beter doet. Dan komt er heel dichtbij. En dan kunnen we misschien even... Wat wilst we dit zeggen is One Heerschop alweer hoe staat gewoon. Dan kunnen we misschien wel even naar een shot dat we hebben beide mannen in beeld zeggen, want dit is toch wel een heel mooi gevecht zo. En dan zal het de Lietse Lies wezen die aan zijn weddraaiing giet. Hier hebben ze in beeld. Let maar op, een dek is er weer en we kunnen dan ik verwachten dat One Heerschop dan weddraaiing giet. Ja, en dan liet je ze wel wat meters goed te maken in de Engelsman. Ze draaien je precies boven de bek. Ben ik benijd, want ik hier wil toch dat One Heerschop voor het weddraaien zo. Dan liep het er toch wat dichterbij voor tot te komen. Want daar gaat er weg. Daar gaat er al. En reageert de Lietse Lies nog voor het weg. Jazeker. Ja, en dit draaien dat kost een hele hoop tijd om iedere keer weer op gang te komen. En nou heeft zij wel een heel goed god richting de nummer 3. Maar die komen dan toch wel een stukje dichterbij. En nou hebben we de 6 dagen op wachtje met hem gehad, maar dit is eigenlijk toch een beetje, we hebben stiekem van tevoren op hoopt hier. Dit is eigenlijk wat we worden. Ja, dan is het straks gewoon zien hoe ze uitkomen. Het is nog altijd de Lietse Lies die een beetje heger luidt. Misschien wel een beetje meer voor. Maar dan, dan ben je het wel aardig in gevocht. Ja, en dat we dan even naar de achteraan juggen, die daar nou ook om de tonnen gaan. Ja, dan is het even zien hoe ze daar uitkomen. En dan binnen het, denk ik, de hielpers die wat een mindere tonronding hielden. En dan liep het zwarte wief daar ik aan voorbij te gaan. Het is de Lietse Lies die deze aanval goed pareert heeft. Het lijkt er toch op dat het gat weer een beetje grutter worden is. Dus die had het hoofd koel houden en hun net gekmaatje laten door One Heerschop. Nee, want zij draaien nou als eerst, dus zij zal
mogelijk de leelijn bereikt hebben. En je krijgt via het tweede scherm van uw welgewaardeerde collega dat het protest van de Ebenezer waarschijnlijk is in de Singelier. En dat zoeken in om een situatie waar de Singelier de tonnen raken heeft. Ja, je ziet het inderdaad in beeld. Dit is even een orde situatie, maar we zien dat het Zwarte Wief de Singelier voorbij is. En die scoren dan op naar het vierde plak, denk ik. Het is even zien waar de Breibek leidt, maar... De Hesgelijk, de Breibek ziet er ook nog tussen. Maar dan scoren ze weer een plakje op en dan is ze naar het vijfde plak. Ja, en dan dus eigenlijk wat ze de hele week al doen, dat is de inhaalrace. Hier hebben we de Lietse Lies, maar Jochem Tadema. Ja, wat zou het mooi wezen voor deze ploeg om even hier het kampioenschap uit te sluiten met een die-winning. Het wordt ze net cadeau, joh. Zeker net, maar het zou ze wel daar komen. Het zou ze... Ze hebben een goede prestatie zetten dit seizoen. Ja, we hebben hier en daar een liet foutje hebben ze op het trapen. Maar ja, dat ben ik dingen in de eerste hier als skipperbest. Is dat echt net... is die dat net kwalijk te nemen. En uiteindelijk, zolang als Skipper Blues, het is altijd, we zeer het juist direct op Pieter Jelle Stjoeker. Ja, die maakt het af en toe echt gewoon eens een fout. En dat is helemaal net erg, als het maar wel van eerst. Ja, daarachteraan zien we de Engelsman. Dan binnen zij heel vaak draait in het cruiserak. En dan proberen ze daar maar wat goed te maken. Maar ze moeten hier nog een keer oestag om de tonnen heen. Ja, dan lijkt het dat het God net lietser is worden. Dus je hebt de drone in beeld. Die maken toch wel hele mooie beelden van het gehele veld. Bestuurt door het olijke duo Kevin en Jordi. Spelen hier een soort van thuiswedstrijd. In hun lamps erbij. Ben ik de hele week al in touw om deze prachtige shots voor u te verzwaren. Ja, en dan is het straks even nou wacht in hier als treden en vierde om de tonnen heen gaan. Want dat gaat natuurlijk om het treden plak in het klassement. Ja, want we zien je dat het Zwarte Wief heel dicht bij de Breibek in de buurt komt. Die zullen nou achter Delgen in, maar dus als ze nu bakboord de Breibek weer inkomen. Ja, het lijkt je dat ze er dwars doorheen gaan. Dat zal net gebeuren. Maar inderdaad was er juist. Ze gingen hier kwart erachter Del. Hoe stuurboord. Ja, dan heb je straks bij de tonnen de voorrangspositie. Ja, en het is... het wordt weer wat knap zien treden plak behoudt, denk ik. Die zul je er achter het tuur van Orne Heerskop zitten. Maar hoe komt het samen bij de Breibek uit en het Zwarte Wief bij de bovenste ton? Ja, ik ken de Ebenhezer nog wat naar voren skarrel in. Onder in beeld hebben we het Waldwief. Als je daar Lietse Liese daar voor de wien terug in het hele veld trok in. We zeggen, krijg ik de Breibek weer in beeld komen. En wat denkt Tomaat hoe dat uitkomt tussen het Zwarte Wief en de Breibek? Zullen ze hem pakt, hè? Ja, ik denk als ik dit zou beschouwen, ja, dan denk ik dat zij wel eens even een aanval. Je kent het wel op het vierde plak. Spant er wat om. Ze krijgen nou even een mooi vlaagje. Ja, dan zullen zij straks een bakboot draaien. Het Zwarte Wief, wanneer zij de leelijn bereikt hebben. Nou, en als je hier ook nog een skip aankomt, die laat je al op bakboord. En dat is Sieber Gozer van der Velde. Dan lijkt het die hier het vierde plak te pakken. Hier
hebben we in beeld hebben het Woudwief, maar Willem Posma. Die consolideren hun derde plak. Sjugge Derk het zwarte wief wat ik naar bakboord draait. En dan is het straks even zien hoe dat uitkomt met de Breibek. Heb het Woudwief. Ja, en dan is het de Breibek die erachter del gaat. Hier is de grote verliezer in deze. Ja. Ik ken Sieber Gossen van der Velde die tonnen berinnen. Ja, en ken hij hem berinnen, dan schielt hij hem hier van een zonde naar een knap vierde plak. Ik je erop dat het wel kan krijgen door een liet vlaagje nou. Zal Azenwol even een opzitting maatje met. Misschien dat het wel weer een beetje van profiteren kent, rodder, maar meer gang weer overheen te rennen. Ja, zal ik hier toch op die een vlaagje te krijgen en draai je mooi om als vierde om de tonnen heen. Hè? Op de hielen zit terug het zwarte wief op plakje nummer 4. Ja, en dan ben je weer een plakje naar voren scoot. Ja. Achtervolgend door de Breibek, maar daar achteraan de Ebenhezer. Dan die weg van echt naar Zaan. Ja, dan komt er achteraan de Singelier en dan ben die een paar plakken achteruit scoot. Dus je heb ik al achter in beeld dat Vrije Vogel al wat dichterbij komt. En daar zitten twee broeders tussenin, denk ik. Daar liet het mij de twee gebroeders zitten er nog tussenin. Daar hebben de twee gebroeders. Nog steeds maar de rede Vlaar in het wand. Pardon. Gezondheid. Dank u. Als je hier nog in hoe stuurbord aankomt, dat is de Gerritines, hè? Die moeten dan maar even achterdel, denk ik. Die zal hier achterdel moeten. Als je de scoort en ik al losgaan, dus die zat er achterdel gaan. En hoe gaat het nou bij de benedenboei? Want de eerste die zullen wel roem wezen. Ja, daar hebben we ze. En dan zullen we dat Arne Heerskop nou een keer de orentonnen pakt. En dan denk ik dat de Leeds Lies zijn verste slag de rechterkant op het maken. Dus dan krijgen we hier ook weer een interessante splitsing. Tje, en die draaien fut alweer de orenkant uit. Ja, en dan is het even zien hoe dat straks uitkomt. Maar dan, ja, dan is het toch de Engelsman die constant de aanval inzet op dat eerste plak. Dat willen we dan wel heel graag hebben. Ja, houdt de druk vol op een ketel. En dat ik even naar de klok shirt, dan zult dit nog net het laatste cruiserak wezen, verwacht ik. Dus Jochem Tadema die zal nog even een keer onder de bak met. Ja, en als je weer de skip voor de wien aankomt en dan het Arne Heerskop voor de orenkant van het veld kozen. En er is Jochem Tadema dan ik naar dat draait, maar dan zullen je denk ik nou wegdraaien. Ja. Ja, als je die onder al die voor de wiense skippen del moeten en dat hindert je toch ik wel weer een beetje. En dat Jochem Tadema nou draait.
is denk ik een teken dat Onne Heerskop hem daar juist, Onne Heerskop het er even uit. En die komt er, dit liep het heel min uit die hoekenwaai. Ja, en dan is het... De jab te vertekent natuurlijk wat, maar... Dan is het goed om te zien op de achtervolgers goed opletten. Ja, en krijgt Onne Heerskop nou wat een orenstrook. Misschien als Jochem Tadema dat hij hem toch wat heger oprennen. Hij kent nou wat heger. Ik het nou wat heger te komen inderdaad. Dus we daar de 3 haringen sjuggen. Dat wat ik maar een opzet te proberen. Die liep het er keurig voorbij te gaan. Ze nou de fok aanloeken om de kop naar beneden te trekken. En het achterskip weer bij de Tonnewaai te laten gaan. Dus hier bij het Zwarte Wief binnen en de Iertswel. De Iertswel die kreeg even brutaal het vierde plak pakte. Achtervolgend terug het Zwarte Wief op plak nummer 4. Hiervoor zal nog het Woudwief liggen op plak nummer 3. Hè. Dan zit hier de Ebenhezer zit er ook alweer dichtbij. Ja, en die gaat denk ik om dezelfde boei als het Zwarte Wief. Dus ik die bloeien elkaar op ziekje. En Onne Heerskop heeft hem nou weer flink beter als wat er zo pas hier. Wielste de Singelier even een gewaagde actie, Schmootje. Probeert hoe de Twaggerbroeders in te rennen. En dan is maar even de vraag, jouwen de top 12 beliers of denken ze van, bekijk het lekker, wij sturen omheen. Ja. Nou, zijn we hierin. Ja, en speelt dit dan weer de vrije vogel in de kaart. Dit budget natuurlijk wel dat zij Azen op een volle mindere manier om die onderboei komen in. Ja, en als ze daar tot 4 trok in, dan moeten ze misschien ook nog wel een gijp inzetten. Dan komen ze daar op stuurboot op die ton aan. Hier hebben we Onne Heerskop. En die het hem heeg, ja nou. Dat lieken ze pas net zo toen ze naar diezelfde boeg draaiden. Wil ze weer de tak omsjuggen en dan liep het inderdaad dat ze daar een boomje in de fok hebben en net meer de fokkenloot aan boord hebben. En hoe komt dit uit met de Lietselies? Ah, die hem hier heeg, hoe bakboord. Dus dan zal Onne Heerskop de razen wat uitvallen. En met uitvallen bedoelen we net dat er op boord valt. Maar dat er de Wiengon krijgt weer even wat minder krijt. Hier hebben we ze. Ja, dit zijn toch wel hele mooie beelden. Moet je die skippen zo voorbij zien komen. Ja, de Lietselies die giet daar nog wel verdeel. Kant is ik net de Lietse won, liep het. Maar het is Onne Heerskop te prijzen dat hij telkens het initiatief neemt, de onval iepent. Hoed ik net te vrezen voor de noemer 3, want die laat er 4 nog achter. Dus dan kan je ook wat vrijer die onval inzetten. En nou is natuurlijk even de vraag, kan de Lietselies de ton in niet gewoon? Of kan Onne Heerskop de Lietselies wat opsluiten? Terwijl haar zijn deun op moest achterin. Ah, het lijkt wel dat ze dat redden zo. Ja, en dan binnen zij wel wat dichterbij kwam de Engelsman. En dan wordt het straks weer een heel spannend cruiserak. Maar voor ons eerst nog steeds de Lietselies op kop. Jochem Tadema. Ik vind wel dat Arne je vrij deun op het ton draait. Je. Als het nou correct even 20 meter of 10 meter verder is hield, dan is het maar meer gang om die tonnen heen te komen. En nou is de Shen. Ja, hij krijgt nou de vlaag een beetje romerien, maar nee, hij draait nog een keer.
Ja, en dan wordt het gat in één keer groot. Dit is krijg wat te gretig. Het is op zich goed dat hij hier net het risico neemt om een opzitter te maken, maar dit toch een foutje, even. Liets foutje, maar toch een foutje. Dan weet ik net hoe die communicatie wie tussen de adviseur en Anne. Misschien ben je wat Spaanse woorden gebruikt. Vast geen Frans. Ik denk het net. Oui, oui. Een tonton. Tonton. Onderton. Dus weer de Ebenhazer in beeld juggen. En dan hebben we hier de Lietselies die kietje voor de win. Ja, dan herinneren zij toch aardig naar de achterste van het veld daar. Ja, zien we daar de Lonneke giepje. En had je dus te dicht op die achterbluwers rennen, dan kan het op den duur zo wijzen dat je daar wel lijst van krijgt, want ik die creëren is maar een ruïne. Is er daar ervaring mee, Sjoerd? Daar heb ik ervaring mee, ja. Ik kan mij nog een wedstrijd herinneren op Staren. Zeker. Hele midden op koplijn. En op een gegeven moment die wedstrijd Durmaar en we rennen de achterste skip op een kont. Die kregen we lijst van. Langwaar die komt dichter en dichterbij en bij de bovenboer hier de te pakken. Dat wie dacht ik maar een van onze mede-commentatoren die er van de weekend nog ziet, maar nou op safari is. Die man die schijnt nou tussen de pingwings en de olifanten te zitten ergens. Dus weer links in beeld nog een gevechtje om het vierde plak. En is het Gerard, we kennen die Egypte net helemaal zien, maar hoe komt het zwarte wief uit met het woordwief? Ja, dan binnen zijn misschien wel wat dichterbij kwam. Dat is inderdaad moeilijk in te schatten, zo vanuit deze beelden. Maar mochten zij hun inhaalrace terugzetten, ja, dan zou het net. Ja, dan liet je zij toch wel aardig dicht bij dat woordwief te komen. En waar zit dan de iets wel? Daar is iets wel. Ja, dan heeft hij weer wat plakken verlem, want dan gaat de Ebenhazer daar ik aan voorbij. Die draait nou, denk ik. Hier hebben we de singelier. Maar daar zit pas ik nog tussen. Dus je hier... eens even zien. Hoe komt het daar zo nu met zwarte wief, het woordwief en de dokkumers? Want ja. Ik denk haast dat het zwarte wief achter de Ebenhazer deel moet. Nou, dan hebben we hier Willem Posma, die zat er nog voor Delgen in. Die blussen dan op een derde plakje bloeien. Maar als je die dokkumers krijgt nou lijst van het woordwief, het zwarte wief zal een beetje verder troshielen. Die gaan nou staan. Ja, dan is het natuurlijk wel even zien. Wat zou je die ton aankennen? Ja, Willem Kramer gaat dan wel een mooi vlaagje. Kan even wat meters hichter pakken. Maar is dat genoeg? Ja, dan wie het krekken, het zwarte wief wil je een mooie inhaalslag maken. Dan ben het nou de Ebenhazer. Die schild je dan even van Fjouwer of van Zoon naar Fjouwer. Ik heb daar dan al wat spanning krijgen daar om dat podiumplakje. Hoeveel moet de Ebenhazer dan nou nog voorbij stomen? Ja, dan moet de treien plakken tussen zitten. Ja, dus dan zoen zij eerste wurmutten. Dan zoen zij eerste wurmutten. Maar ja, dat kan natuurlijk ik. Iets wel die maken krijg ik een mooie inhaalslag. Dus die kan daar dan ik nog tussen komen. Dat is weer. Een heel hypothetisch zoen mocht de Engelsman als in een protestsituatie komen met de Lietselies en hier van beide met een roense draaien. Ja, dan en die iets wel direct al voorbij. Dan zou het nog wel kennen, maar met er net de 4 vooruit rennen.
Lietse Lies heeft natuurlijk wel een mooi gatje. Dan heb je de Ebenezer op 4 en dan komt er de Zwarte Wief op 5. De eerste cruiserak weer zeker in plakken binnen. Zo in 4 en blue op 5. Dan hebben we daar achteraan de Eertswel op nummer 6. En nou, serie krijgt dat de Lietse Lies krijgt weer het cruiserak ingiet. Dus dan zullen we Azen eens een keer 2 schotten voor de finish. Neem ik gewoon. En dan hebben we hier de Vrije Vogel. Die komt je dan misschien op plak nummer 8 aan. Of op Zaan. En dan hebben zij ook een knappe inhaalslag maken. Dus wij hier iemand heel fanatiek razen hier aan boord. Dat is een compleet objectieve collega-commentator van u. Die heeft wat kunde aan boord bij iemand. Die schijnt fan te wezen van het Zwarte Wief. Zo stinken? Ja, ik heb een donkerbruin vermoeden. En dan zul je weer een splitsing, want Onne Heerskop kiest weer de linkerboei, wilst de Lietse Lies door een kant uitgang is. Eus Nieuwenhuis. En op welk plak zielt die nou, Matt? Die zielt nou plakje nummer 6. Dat is toch knap, hè? Je werd ze komen uit die valse stad. Ja, dan zullen zij toch wel heel hut. En dan, dan is het voor hun spietig dat zij die valse start hielden. Dan zullen je knap naar voren staan. Ja, want dan hebben wij natuurlijk het hier om de strijd voor het derde plak in het klassement. Maar Sjugge de laatste hier en ik wil dat er nog wel eens een skipper ophoudt. Dus een vierde plak kan dan ook heel belangrijk wezen. Want wat gebeurt er? Had er een skipper ophoudt, Matt, in een hoge klasse? Nou, het is zo dat de nummers 1 en 2 en 3 die promoveren op zeker. En de 3 laatsten die degraderen. Maar mocht er een skipper ophouden in een klasse boven jou, dan is het net zo dat er een minder degradeert. Maar dat de nummer 4 in de competitie eronder extra promoveert. En zagen we dus vorig hier in de B-klasse, of eigenlijk in alle klasses, omdat er in de A ben ik 4 of 6 skippers ophouden. Dat dacht ik. Want Jim de Koopmans bijvoorbeeld, waard vorig hier zerde in de B-klasse en kon toch trostromen naar de A-klasse. Nou zult van hier net saffel skippers wezen, denk ik, die ophouden. Maar goed, er is altijd een kansje. Als we weer de 2 gebroeders hebben. Top en Twel. Dan hebben we hier de Lietse Lies. Ja, die liep je toch wat meer naar het midden van het cruiserak te mingong, dus die hebben een klapje ophellen. We zijn een beetje naar de Engelsman Tagong. Om hem net te veel los te laten. Als we even naar de tiertje, dan is het 20 goed zien. Dan hebben wij nog niks gehad over een finish. Dus dan. Dan jij ik toch dat wij het was koten hebben gehad. Of het is weer de plaatselijke jager. Dat ken ik. Henk de Hunter. En dan krijgen we dat ik nog even bevestigen vanuit onze master communicatie-room. Ja, we zullen nou op de finish skip links, onder, tussen de tussenstand en de blauwe vlag hing je. Ja, dat beschut dat de finish er inderdaad in luidt. Het is weer Jochem Tadema die we ronddraait naar bakboord om de Engelsman wat onder controle te houden. De Engelsman laat je op bakboord. Die kiest voor een lange slag richting bakboord. Zet er nou de draai in, denk ik. Maar het is de Lietse Lies die hem heen oppakt nou weer. Zetje wij even op een orencamera, maar ik denk dat hij dat goed dient hè, om even dat tussenklapje te maken om toch de controle te houden.
Ja, want dan zitten we toch weer bij dat oude Chinese gezegtswijze van Dij. Bloed tussen de tegenstander en de boei. Of bedoelde ze ten oren? Nee, deze bedoelde ik helemaal. Ik spreek nogal een beetje Chinees namelijk. Dus weer Wollengren Scootjansje gekomen op de Bobstatonnen. Maar dat is nog net een Litse Lies. Dat is de 3 haringen. Ik ken de lonneke dan van het laatste plak ook komen door de taai heeft er voorbij te gaan. Die heeft flink de boeiersiel, dus je kan daartussen draaien. En dat duggen ze ik. Misschien zeggen ze maar op de livestream. En daar zullen we wel Jochem Tadema omkomen, denk ik. Ja, en dan is die ook al bijna bij de tonnen. Dan zal die straks hoe stuurbeurt op die tonnen aankomen. En dan gaan wij mooi eens even genieten van de ontlading daar aan boord. Ja, want zij had toch ik een hele week keihard werken. Binnen 2 keer dichtbij. Ah, en dan is het wel heel lekker hè, dat dat even slaagt. Zeker op de laatste dag. En alles goed die in goede staat. Daarna goed verdedigd. Helemaal super. Ja, dan worden zij hier knap eerste Joert. En dan maar als eindresultaat een 2e plakje in het klassement. Ja, en dat is toch wel weer knap. Ja, dat is geweldig. Ze wil nog 1 keer draaien met, om de finish om te rennen. Ohne Heerskop heeft er alles om die in om ze voorbij te zielen. Maar ze hebben dat foutloos oplost. Dat slagen ze van de week wel, maar Joert net. Ja, en dan hebben we straks de nummer 1 en 2 door de finish. En dan is het daarachter natuurlijk wel heel spannend hoe het maar de rest komt. Ja, want we zitten nog even maar gestrierd om het derde plak in het klassement. Hier zijn we even aan boord bij de Litselis. Ja, dan is het... Zetten nou de draai in. Richting die finishlijn. Ja, dan moeten we wel even op het achterdek zien. Hoe die ontlading is. Hier hebben ze in beeld. Ja, dan binnen zij hier heel erg blij met hun eerste plakje. De Litse Lies, maar Jochem Tadema. Dit kampioenschap nog net een eerste plak te pakken gaan. En ja, Joert dik verzinnen. Alles goed ding. Keurig verdedigd. Mooie start. En zit hier achter. Prachtige rouwsluiter. En dan komt je de nummer 2 aan. Dat is de Engelsman. De kampioen van het jaar. Ik zei zullen blierd wezen. En dan is dit 2e plak ik hun slechtste wedstrijd. Ze hebben een minste resultaat van 2. En dan zullen wij daarachteraan nog even in de gaten houden hoe de oren skippen finishen. Dat zal Maaike straks even bekend maken. En dan gaan wij voor de eerste toer naar Maaike. En dan dit willen wij, Matt. Dit wie het. En dan willen wij hem heel erg bedanken. En dan we nou het weer door. De Litselis, mooi skipper Jochem Tadema, wint Juwet op de finale dag van Lemmer. Maar de kampioen is vanzelfs de nummer 2 en dat is de Engelsman. Maar de nummer 3, want ja, in het klassement Sietse en Jens, die volg je mij vol enthousiasme deze wedstrijd. De kampioen is bekend, de nummer 2 is nou echt duidelijk, nevens mij, de Litselis, maar het gaat nog om de nummer 3, hè? Ja, dat gaat tussen het scootje van Dokkum, het Zwarte Wief en de Vrije Vogel van Eus Nieuwenhuis. Ja, ze maken er een leuke strijd van met z'n trein. Eus Nieuwenhuis die hier wat de Vrije Vogel die hier wat een valse start. Maar die orenbeiden maken ze een spannende strijd van hier op naar de finish daar. Ja, want het wisselt een beetje van de posities en zie je zo koor een beetje op of willen ze nog ergens dwars zitten? Nou, ik denk dat het Zwarte Wief wel een beetje op zijn lette, want Dokkum zit er nou weer voor. Maar als het nou lijkt met de metraille tussen, dus ik denk dat het Zwarte Wief het wel opredt.
Maar ja, we moeten nog even een stukje naar de finish. Ja, het blijft nog even spannend. De nummer 1 en 2 die rennen er dus behoorlijk uit. Is dat iets wat we de hele week al eigenlijk al zien hebben? Of we binden dan ook gewoon echt dichtbij gaan? Oh, dank je, Sietse. Nee, dat is over de hele week wel wat. Ze zijn met z'n tweeën wel leidend. Zwarte Wief hier wat een moeizaam begin van deze weekend, maar die komt er nou heel knap terug. En ja, Dokkum heeft juist er gewoon een vitale paar fouten maken, denk ik. Wat ze op dit moment was heel duur kan komen te staan. Ja. Je begint ik even naar de baan. Leuke baan, zei je. Waarom is dit een leuke baan? Nou ja, het leuke aan deze baan is A, dat de wien vanuit de Lemmerkant komt. Dus bij volle meer Schiftingen als Juster. Dat just in de wedstrijd ik. Ja, en als je dan nog een gate varen, ja, dan bloeit verder wien ik een hele hoop keuzes staan. Dus aan alle kanten een leuke pot, zeker. Ja, het is... We zijn wel enthousiast, iets, hè? Zeker, we sowieso, maar hier ben ik heel enthousiast van. Ja. En het is ook nog heel spannend, maar de nummer 3 dus. We zullen ze nou beide oer stuurboord. Nou, Dokkum draait nou, of de Ebenheiser, moet ik zeggen, van Willem Kramer. Draait nou deze kant op. Ja, hoe liek het er dan voor te staan? Je bent commentator, Ja, misschien het is goed, want of het is goed, maar het is in dit geval het Zwarte Wief is het goed, want die heeft jongetje punten nu in Hollen en Dokkum staat op 22. Dus daar liep het wel goed te komen. Ja. Maar wel spannend, want op een gegeven moment Dokkum zit er wel een heel eindje voor. Het Zwarte Wief leidt in het begin aardig achterin. Nou, die hebben toch op een gegeven moment een klap bij de bovenboeimeidje gekend. En toen moest Dokkum achter alles langs. En dan zul je niet keer dat de kaarten weer op een kap liggen. Ja. En wat budget het dadelijks voor het klassement? Nou, als het nou zo bloed, dan wordt het Zwarte Wief treden en Dokkum vierde. Ja, dat is toch knap van Johan van As met zijn ploeg die dit hier als eerste skipper is, zeg maar. Dus ik denk dat ze heel blij maar wezen moeten en mooi weer promotie naar de B in mijn ouderingen. Ja, want het weer net direct duidelijk deze week. Dus je hebt mooi een varenszield nog de laatste dagen. Dan heb ik een mooi trui over het Zwarte Wief. Je bent wel fan. Dan wist wel dat zij naar die podium gaan. Ja, nee, ik ben hartstikke objectief, maar ik heb deze trui juist er in de feesttent op die dus en ik denk dan ook om je de kant. Ja, precies. En het is wel lekker warm, want het is best wel wat frisser hier bij de Lemmer. Laten we nog even naar de finish in. Hoe ziet het eruit? Ziet ze en Jens? Kun je er iets van commentaar even bij jou? Ja, nou ja, we zien hier Dokkum hoe bakboord naar de bovenboei gaan en tevens de finish. Daarachter zit het scootje van Willem Postma. Die komen er achteraan. Die draaien ook op bakboord. De Zwarte Wief die draait ook op bakboord als treder hier in het rijtje. Nou ja, als het zo bloeit, dan wordt de Zwarte Wief gewoon treden. Het Dokkum is correct finished. Prachtig mooi. Ja, Willem Kramer dus derde plakje hier in de baai van de Lemmer. De Daio-winning, want net redden in het algemeen klassement. Daar kukelt hij nou, hij staat er vijfde, nou naar het vierde plak dan in het algemeen klassement. Hij moet dus takkom hier weer gewoon in de zee zielen. Ja, dan zie je natuurlijk ook wel dat er wat skippers ophouden en zo. Dus het kan dat hij daar toch wel nog trots scoot. Maar ja, dat is ouderwets. In ieder geval directe promotie naar de B-klasse is voor hem nou wel oer. Ja, dat is nog te betieren dus voor Willem Kramer, zoon van Bijn Kramer, die achterop adviseur is. Ja. Maar ja, wat je zegt, er kan altijd wat gebeuren natuurlijk, dat zien we vaker. En dan gaat nou het Zwarte Wief voor de finish. Ja, ik heb geen idee, maar volgens mij, ik zou wat blieder wezen dat ik treden hier. Ja, maar. Want... Dus dat is. En wat misschien nog wel bijzonder is om te vertellen, Eus Nieuwenhuis bij de Vrije Vogel, die komt er eerst nog de Iertswel, dan zal waarschijnlijk Eus hoe de finish komen. Die hele goede papieren naar Juster, maar die kreeg nog 3 strafpunten omdat er de inventaris volgens mij net helemaal goed op orde hier. Ja, en dat kost hem volgens mij nou het derde plak in het klassement. Dus dat is... hele superpunt. Nou, dat is ook nog wel iets, ja, goed op letten met. Ja. Zo zitten er alle keer lijntjes terug zijn laatste dagen. Ja, nou echt hè. Want ja, de euforie is net echt feelbaar hier hè. Is dat wist ze zelf nog net wist? Of moet ze nog even ontrekken in wat zoet wezen? Ja, dat zou je inderdaad kennen. Ja.
Kind het En misschien zit je saai in een wedstrijd, hè? Dat ken ik ook, dat je saai in zo'n beleving zit. Maar ik kan me net voorstellen dat je het klassement net bij je hebt. Nee. Dus volgens mij heeft iedereen rekent. En dat wij het goed rekenen, hè? Dat hoop ik dan ik maar. Ja. Dat is een vrij dom verhaal, ja. Ja, precies. Maar nou, ik geef me daar even voor het gemak van uit. Maar, Geen protesten aan de... Nee. Nou ja, dan is dit volgens mij wat het is. Ja. Dat zou hartstikke mooi wijzen voor deze eerste trein plakken natuurlijk. Dan hebben we nog een akkefietje ergens. Akkefietje. We hier nog even een situatie op het wetter. Er gaan 2 man op boord. En een loerte. Dus En een loerte. ze komen mooi Wat gebeurde daar? Ja, volgens mij zoenen ze gijpen. Bij de En dat ging het helemaal goed. Bij de takkomst inderdaad. En ja, had je daar... ik heb mijn hele leven lang achter op een schuitje zitten. Dit je voor het eerst voorop. Ik heb het ook niet een keer gehad. Ik denk, ik sniffel van mij aan de verkeerde kant. En als je dan een crack hebt op die het fut bent, dan geef je met het hele soortje van dek houden. Ja. Dus dat is... ja, ze mienen met de droom rap bij, dus volgens mij hebben we het leuk op beeld gehad. Ja, dat was mooi te zien inderdaad. Ja. Nou, even een ongelukje op het vaardekje. Nou, hoort erbij. Ja, hoort Risico erbij. Van het vak. En ze zijn weer wekker. Ja, nou, de laatste die gaan dus oer de finish van de C-klasse. Blijf het mooi volgen jaren. En dan is de top 3 van de C-klasse nou bekend. Mooi. De Engelsman als kampioen. Dadelijk dan zien we vanzelfs weer verder naar de B-klasse. Katja! Beetje plaaier, hè? Beetje plaaier, allemaal! Bij ons wegblijven. Mooi! Ja? Hartstikke goed. Oh, oké. Ze moeten nog keurd worden, hé. Ze moeten nog keurd worden. Dan hebben we een minuut of 10.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk. Dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl.
Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water, van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, IDEMA Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Tevens de finale dag. Mijn naam is Sietse Brouwer en naast mij zit deze keer weer Jens Jongsma. Goedemorgen beste kijkers. Goedemorgen beste kijkers, kinderen, luisteraars en alles wat ermee te maken heeft. Ja. De finale dag van het scooterstation in de B-klasse. Het wordt een spannende dag. Tussen vooral de nummer 1 en 2, Luc Elzinga van de Utentuus en Bart Westerhof van de Jonge Jan. Ze dicht bij elkaar, 2 puntjes verschil. Ze zijn beide al wis van de promotie naar de A-klasse, wat natuurlijk hartstikke mooi is voor allebei. Maar ze hebben hier nog wel wat uit te vechten met z'n beiden. Dat is het kampioenschap. Zeker. En Luc, wie hier natuurlijk juist er even aan boord. Ja. Hij zegt, Jens, je hebt geluk dat een commentaar van mij bij deze klasse, want wij gaan er alles aan van. Het is beloofd, iets hè? Ja, we gaan er alles aan van. We maken ze helemaal kapot. We maken ze gek. Nee, we beginnen het, Jen. Dat is natuurlijk een strijd in de strijd. Uiteindelijk wil je uiteraard kampioen worden, maar ik denk dat bij ik de B-klasse en misschien ik word de C-klasse, dat het uiteindelijk het allerbelangrijkste is dat je promoveren volle. Liek het mij, maar goed, misschien stel ik daar als onervaren IFKS-zieler wel helemaal verkeerd in, weet ik net. Maar volgens mij is dat je hoofddoel. Wie hebben we op het treddenplak staan momenteel, Sietse? Ja, op het treddenplak hebben we Enne de Vries, maar de Traai Dwarp van Ichtenbregen, Delsterhuizen. 23 punten jongen. Die hebben toch wel goed, die en ik, de oude dagen.
Ja, we zien het klassement even. Hè. We zien nummers 1 en 2 uit en tussen Jonge Jan. Treien de Warpen. Fjouwer de 3 gebroeders met 28 punten. Er zit toch 4 puntjes tussen. 4,1. Verwisseling op 4 met 29. Vrij Frieseen op 6 met 30. Westenwind met 34. Mark de Koe met een hoop op zegen op 36. De Skekel van Jelle Las op 40. Ilkje 2. Gerrit Stienstra, ik met 40 punten. Gallepmadam met Simon van der Lingen, 49 punten. Ik vergeet Gerrit de Vries. 42 Gallepmadam, Simon van der Lingen, 49 punten. De Freuskip, Dennis Landman van Blauwhoes, 52 punten. De Dageraad, Roy Wiebe Leestra. Van de Gasper, 54 punten. Eenvoud, Remy de Boer, 50 en de Legerwaard met 63,9 op een sectie in de plak. En ja, dat wordt voor die man wel heel lastig om nog in te bloemen. Ja, en dan had ik de regie nog even, vreet je mij om nog even naar de eerste kaart van het top van het klassement te zien en het oerzicht ervan. Terwijl we hier de sponsorboot in beeld krijgen. Is het wel even leuk om je hem even in het oerzicht mee te gaan van hoe zo'n klassement en zo'n puntendeling zich nog opbouwt. We hebben op dit moment hebben we 6 wedstrijden. Zielt de minste resultaat, maar is het outtrekken en daarom wordt het wel even interessant op plak Treien en de rest. De Treien Dwarpen het al een tredje als minste. De 3 gebroeders het een OCS, Santje als minste. De verwisseling het juster de Viertje Zielt als minste. En de Vrije Friesena het een DSQ als minste. Dus hebben we eigenlijk haast alle keer de maximale punten. Wat betekent dat als je Joert in het geval van bijvoorbeeld een Treien-Dwarpen nog eens een keer op plak 10 eindig je of 11. Dan krijg je er 11 punten bij in dat geval. Dus dat kan best. Hè. Die verschillende, daar zit nog eens even 4 of 6 puntjes tussen onderling. En daarachter werd dus de punt op punt op punt. Maar het kan best nog wel een leuke strijd wezen om die derde plak. Dus daar geef ik een chance. En natuurlijk onderin ziet ze. Hè. Ja, onderin natuurlijk ik. En daar bloedt het altijd spannend wat dat betreft. En we zijn alleen de Legerwaarden. Ja, die hebben een bijzondere weekend, want die zien les, maar die heb ik een hele mooie overwinning boekt op Ichtenbergen, op de Inheldai. Maar ja, de rest van de dagen heeft een beetje ouder weer te letten. Dus er een DSQ en een OCS. En een OCS, allebei. Ja. Ja, dat is zonde. Dat ben ik een keer in het broeken, dan heb je echt een minderdaai. Maar toen maar, dat jet erbij en dat is wat het is. Ja? Dus we proberen uiteraard de wedstrijd zo actueel mogelijk te verslaan, maar we proberen je uiteraard een beetje mee te nemen in de ontwikkeling en van Xavier wij dat alle bijhouden kennen van het klassement. Want uiteindelijk is dat wel waar we hier om zielen. Zeker. En, we zitten op het moment nog 6 minuten voor de start. De meesten hebben wat meer kleren aan dan zouden onder de weekend. Ik op de dik, want het is eerlijk is eerlijk super fripsig. Ja, het is fris. Het is even wat wennen. Maar wij zitten hier weer in een zwithokje, wat inmiddels net meer een zwithok is. Het is mooi dat Rick een kachel stiert. Hier hebben we de baan in beeld. We zielen de op- en delbaan, bakboord om. Dat betekent, zodat je hem van u en het comité went binnen, de eerste boei linksom. De spreader daarnaast, ik linksom. En dan kunnen we onderin kiezen voor de gate, links of rechts. En dat joeg krek in die C-klasse. Ja. We hadden al even schreeuwend aan deks doen. Dat zijn mooie duels, hè? Want je zorgt gewoon op zijn laatste dag dat er, dan is het gewoon, in sommige keuzes alles of niks. Je moet er wat weergeven, dus dan is het gewoon volle bak op de aanval. Ik al weet je misschien net helemaal of het lonend is of dat het allegaar goed is wat je doet, maar het is wel, Joert wordt de knikkers verdeeld, ziet ze, hè? Ja, klopt. En maar op een delbaan is het natuurlijk een geweldig en een KOX is, maar de size krijg al, dan kun je in de aanval. Een KOX echt goed in de aanval. Je kan je eigen kant kiezen ten opzichte van het tegenstander. We zien hier de 4 minuten zijn en plus de vlagje waar je omheen gaat. Dan kun je aanvallen en als zo'n vaderwinsraak goed inleidt, dan heb je gewoon wat zijn banen goed inleidt, dan heb je een prachtig mooi vaderwinsraak. Ja, en dan kies je gewoon, dan is er alles nog te winnen wat dat betreft. Ja, en het leuke is, wat we krijgen in de nijbeschouwing bij Mike al even zijn, die komt wat meer uit Noord. Dus die komt ik echt wel vanuit de dorpkant. Dus er zit ik meer winstskiftingen in. Zul ik wat meer verhoringen wijzen. Juist er komen er echt wel, terwijl we uiteraard even romzwaaien naar al onze fans hier. Die natuurlijk IFK's TV, ik op de voet volg je zelfs op de dik. Het is onvoorstelbaar wat een aantal
Nou, je jongen, luister, door de lemmer is lastig. Kom misschien niks iets omdat de volgende week SKS-kampioen wordt best. Of zodat nee, dat is toch puur het succes van de IFKS TV. Ja, zeker, dit is zeker wel. De I-vlag, ik alweer van de partij, bijna een standaard ritueel in het begin van de startprocedures. En ik geef we langzaam eens even Sjem wat het dus bieden gaat. En hoe iedereen zich positioneert. Nou, we gingen eerst even noemen maar Luc, die hier en ja, die hebben eigenlijk iets verteld. Ik zou je het zien hem van je staat een hoop bovenin. Eigenlijk alleen nog maar hem er een hoop op traint. Nou ja, en hij vertelde echt, ja, wij hebben dit echt tot kunst verheven, zeg maar. En ja, zij trainen een hoop op bovenin starten, zeg maar, bij het startskip vaak. En we zullen aanzien dat ze het weddoen. Maar, is een adviseur er ik belangrijk bij zitten om dat kunstje goed te onderkennen? Ja, zeker. Dat is heel belangrijk. Wist ik wie de adviseur bij u en thuis is? Nou, ik heb even zijn naam net voor het scherp. App of zo dat? Ja, App, volgens mij is het App. Ja, Appie. Weet ik net, maar die joeg juist ik aan, hè. We hebben echt heel goed op getraind om bovenin scherp voor te komen. En dan is het wel grappig dat ik de hele week eigenlijk waarom joggen. Ze lezen eigenlijk elke dag, ongeacht de windrichting of wat ik maar, zei door gewoon één ding, continu hetzelfde aanvaringsproces. En met aanvaren bedoelen we net elkaar rijtje, maar het opvaren richting die positie. En die doen gewoon eigenlijk elke dag hetzelfde kunstje. En dan zoen je zeggen, god, dat krijgt een oor misschien ik wel in de gaten. Kan iemand er net op reageren? Ja, dat kan. Maar goed, tot nota doen ze dat heel goed. We zullen hier helemaal rechts in beeld de 3 gebroeders aankomen. Hier zullen ze... Als je het natuurlijk al wel lezen. Ja. Dus dat hetzelfde recept. Er komt de verwisseling nog aan bakboordskant bij. Dat Emma Krek even een vraag had die daar een gotje vindt. En het leuke is, de jonge Jan leidt er ik stief onder. Dus de beide klassementsleiders die is een praktisch nijsboek over de stad. Maar Jens, het kan aan mij lezen. Het is nog 12 minuten. Ik weet net, ja, ze zijn wel heel betierd in mijn beleving. Ja, en nou hebben we dat van de weekend natuurlijk best wel eens vaker zien in de B-klasse. Ze liggen daar mooi op tiert. En dat is, ja, dat denk ik, jongens, ja, dan moet je daar in dit geval nog inderdaad bijna 12 minuten liggen bloeien. De Utentuus is al haast met het neusje eroverheen. Dat is nou nog net zo erg, maar dat het binnen die 1 minuut is, dan heeft het toch een probleem. toch een lastig verhaal. Terwijl ze er nou echt helemaal overheen naar binnen. Utentuus die is er ook heen. Daaronder er zit dan nog de westenwind. Die kunnen nog een beetje meedwingen. Dus ja, er zijn nog 20 seconden. En dan is ze gewoon de sjaak, om het zo te zeggen. En dan moeten ze heel rap naar beneden te komen. Want oors is de... Maar zit die rond in net, Jens, is dat? Nee, die is er net. En dat is ook het risico als je sabotiert er al is. Dan kun je 2 dingen doen. Of je gaat nou volle bak naar beneden. Of ze met een no-fut naar de keuzemaatje moet starten gaan. Eieren voor je geld. En dan moet je hopen dat je nog een beetje op die het... Oh, terwijl we de verkeerde vlag omheen gaan, jongen. We zullen individuele valse start omheen gaan. Dat is nou net het geval. Feitelijk klopt het, maar die vlag hoeft er nou net in. Dus de gas maar ik al helemaal oer de line in de midden. Dus in dit geval hebben we zeker 2 te betierd. Dan vind ik de jonge Jan ik al heel scherp lezen. En we zullen links in beeld de Utentuus. Nou direct of we waarom gaan. Butenom, let op, butenom. Dus we moesten helemaal om het startskip even waarom. Nou hebben we nog een hele minuut. Dat gaan ze nooit op tiert helden, maar vol. Terecht dat ze op tiert een keuze maatje, dit wordt hem net, hè? Nee, klopt. En ik denk wel dat de start wat aan de bovenkant leidt, als ik het zo bestuur Jens, ik weet dat het het is, maar misschien dat ze nog in de tweede lijn een beetje goed voortkomen kunnen, als ze nou gauw hun weer positioneren kunnen. Het zo kennen. We zullen wel de vlaggen van het skip, terwijl ik denk dat het absoluut al heel vals wordt, want het hele middenveld leidt er al doorheen. Eigenlijk alle geher al. Nou, dat is... Ik heb mij net ingewikkeld. Ja, en ik zie hem hier al in beeld. Ja. Oké, nou ja. Als ik heel eerlijk ben, was wel leuk. Was wel leuk. Want de krijgers, dan hoop ik wel een eerlijke strijd. Uiteraard, ze krijg ik eerlijk. Maar het leukste is natuurlijk dat je de wedstrijd in de wedstrijd hebt willen. En net dat er een van de favorieten achteraan beginnen wordt. Maar goed, dat is ook het risico wat ze zelf nemen. Ja. En dan zul je toch heel op die dat ze er inderdaad al liggen. En dan komen er nog eens een peer onder. En dan komen er nog eens een peer onder. En dan komt het op een gegeven moment gewoon misschien al een finale in de knoei te liggen. Ja, wat je nou doen moet is weer op die het scherp bloeien, net ouwehoeren, gewoon weer ouw wat je tot
Tot de vlaggen weer naar beneden gaat. Dan hebben we nog 6 minuten. En ja, altijd weer het ritme op ziekje, of net Jens? Ja, dat is belangrijk. Hè. Je met hier in beeld uit en thuis, die zullen we hier op het middendek eigenlijk, ik vind het dadelijk denk ik even evalueren van, god jongens, hoe komt het nou dat we krijgen daar en daar komen en wat gaan we nou aan en oost doen om dat beter voor elkaar te krijgen. Want heel simpel, het is ook weer een moment van reflectie. Je bent ergens terug te komen wat je net wilde. Het risico is te groot. Je leest het, denk ik, zoals wij het toen hebben kennen, te betierd. En ja, dan is dat gewoon net handig. Dat is heel simpel. Dus ik denk dat hun aanlooproute wel iets langzamer kennen en dat ze iets letter op dat plak lezen kennen. Liek het mij. Maar goed, dat is van deze kant give a shit wat ze daaruit halen. Je hebt een prachtig mooi beeld ik weer. Van een man. man. Het heel druk ziet hè, op het dik. Nee, het is net heel druk. Het is ook nog betierd en dan win je eerst een hoop mensen in de feesttent, Jens. Ik had op Tiert de goede afslag genomen. Ja. Café Bandje, mooi op Tiert. Ja, dat is wel lekker verstandige jongen best ja. week. Ja, komt maar die Jens ziet ze, maar in dat geval historiek je misschien maken hebt. Ja, klopt. Maar hoe wie het hè? Ja, gezellig, altijd hè. En ja, wie is altijd even om het hoekje in. Net te let maken vanzelf, hè, want we moeten hier weer scherp scherp in het hakje zitten. Dus wat dat betreft hebben we dat denk ik hartstikke goed en serieus weer aanpakt. Ja, dat kan ik wel onderschroeven. We zijn juist als je we nemen dit haast nog serieuzer dan zouden de SKS 2 weken. Omdat we hier, je hebt toch een verhaal te vertellen aan de meesten. Nou, dat moeten we wel met je handen aan. En het is, hebben we juist even een soort van afsluitend praatje onderling hier natuurlijk even met elkaar aan. Want elke dag reflecteren wij hier ook even hoe het gaat en wat er eventueel beter kan. Maar het is gewoon heel leuk en heel grappig om te zien dat je met een heel diverse club meesken hier met je handen op zijn schip werkje. Via het net dat wij juist 4 wedstrijden op één dag. Daar zit een compleet pakket aan meesken die de hele dag op het wetter is. Er zit een regiekamer continu te schonen en te switchen en in contact met elkaar. Het is echt, ja, ik denk dat de held geen idee heeft van wat er allemaal bij Shen komt. Maar het is wel indrukwekkend wat mij betreft. Ja. Terwijl de 4 minuten alweer hing het. Zitten we in de procedure. De procedure. En dan is het misschien wel leuk om even naar de track and trace te zien waar de meesten zich positioneren. Dat is ook altijd een hartstikke mooi middel om het in beeld te krijgen. We zien dat het best wel wat verdeeld is. Maar we zien ook we krijgen natuurlijk haast de 4 minuten. Dat er best helemaal rugs in beeld is. Een heel lijn van de Linau binnen. Dus ik heb het idee dat het zich iets meer verspreidt over de breedte van de linie. Terwijl hier wederom die vlag omheen gaat. En we binnen de 4 minuten zitten. Ja, dat kiet er wel mooi. Klokje tikt wel door. Klokje tikt wel door. Nou, we zien de jonge Jan. Ik zie de jonge Jan hier op de trekker trace. Ik straks bij de bovenkant kiezen. De Gerrit de Vries die eigenlijk wel een heel lang fit is. De Skekel en de Eeltje 2. Nu thuis komt daar ik nog weer bij straks. Dus nieuwsgierig. Ja. Om te zien hoe dit zich aan weer ontwikkelt. En wat er überhaupt rond is. We zijn van de week gekomen alles. Vaak is het zo van, dat er 1 of 2 vaak goed voort binnen op de positie waar je graag zitten willen. En de Utentuzie draait nou krijg in van stuurboord naar bakboord. Dus een rijkelijk betierd ziet. Ja, vind ik. Die gaat hem weer positioneren wat dat betreft. Ja, ik werd onder betierde kant inderdaad. Ze moeten toch proberen om die gang uit het schip te krijgen. En ja, ik zou het knap vinden dat ze daar wat horen kunnen. Maar ja, nogmaals, ze hebben erop op traind. Zoals ze juist zijn, dus ze zat wel in de gaten. Hè? Maar ja, onder betierde kant. Ja, het lastige is, wij hebben natuurlijk ook wel eens met elkaar erover aan hoe vaar je nou zo'n startprocedure in en aan. Je ging je lezen, mooi op die en het wordt in de Formule 1 termen, op een gegeven moment hier met betere banden achter je hebben, dat was de sitting duck neemt. De sitting duck. Maar dat is eigenlijk hier een beetje hetzelfde. Hè? Je leest hier al 2 minuut van tevoren. Ja, iedereen die hier onder die komt,
die het de ruchten om jou ook weer op te loeven. Dus eigenlijk lig je daar en ja, weet je zeker dat Aasen om je heen de drukte zich verzamelt. Op het moment dat je leidend wezen wil in je positionering richting een startlijne, zou ik zeggen, wat meer vrijheid en bewegingsruimte. Je kunt daar nou al lezen en nogmaals, alles komt Aasen om je heen en dat verzamelt zich. Tenzij de rest weer een oren keuze maakt en dat ze misschien op een orenpositie op een line starten willen. Ja, klopt. Maar normaal sprutsen wordt het daar weer druk. Dat kan we gerust... Nou, even zie je de skekel er al wat onderlangs Carlin bij u thuis. Terwijl boven de Uten thuis nou daar komt ik alweer een gotje. Daar leidt de Vrije Frisena, die zal daar zijn plakje vinden willen. De Eelkje leidt er nog iets onder, die zal haast, denk ik haast, of onder de skekel of misschien nog wel onder de Uten thuis groepen. We zullen wederom hetzelfde recept, die een orenvorm van training aan de trein dwarp hem helemaal onderin. Die doet dat eigenlijk ik praktisch elke dag. Wat we krijgen bij de C heel duidelijk zeer en ziet, we hebben een vrij kort kruisrak. Als je onderin starten is het een hele lange stuurboordsklap met alle risico's van dien. Ja, klopt. Die komen dan op je onderin starten en maar een kwart kruisrak, dan word je eigenlijk, dan neem je het risico om op het stuurboord op de leelijn, zeg maar, op die bovenboei aan te komen. En dan moet er nog maar krek een gotje wezen. De jonge Jansje wie ik bovenkant kiezen en die liet het toch wel een beetje meer ruimte te hebben. De Vrije Frisena die het gangje ik nog net, die kan moeilijk omheen komen. Als de jonge Jan daar een beetje het gangje pakken kan en dan zou die wel mooi voor het wezen kunnen, maar we moeten het al even zien. Het mooie daar aan ziet, die even aanvullen mij, de grap is, die komen gewoon op een hele minuut erin. Die lezen daar net, maar die komen gewoon, die pakken hun positie. En sorry, Erik de Schoort aanloeken, die hebben nog 20 seconden, die hebben het gehad, die kent zielen. Jeroen de Vos, Erik aan de grutschoor, die weet natuurlijk wat een skip dwang kan en wanneer het op gang is. Dus dat is, daar pak je wat meer zelf de controle in plaats van dat je er al is. Dat klopt. Zoals Erik, hartstikke mooi futbest. Terwijl sowieso Remy de Boer te betierd is. Dat kennen we door. We hebben individuele valse start. En misschien de verwisseling, ik wil. Ik denk de eenvoud die sowieso inderdaad riekelijk onder de kant is. Onder in beeld de westenwind die de start net hel ingiet. Die met helemaal nog een ronde meidje. Die meidje toch... ja, die maatje een hoofdfout. Zien en Twa. Twa is Baskrom inderdaad met de verwisseling. En Zien is inderdaad Remy de Boer. Maar de eenvoud. Maar de eenvoud. Wat we krek proberen te sezen, de trein dwarpen die staat weer onderin. Als je een kwart kruisrak hebt, dan heb je het gevaar dat je net verdraaien kan en dat je pas draaien kan op de leelijn af daarboven. Op het moment dat dat gebeurt, dan moet er echt wel een gotje wezen op stuurboord. Ja, om dan daar tussen te draaien, dus dat is lastig. We zien hier het scootje van de jonge Jan. Zien we hier geweldig mooie start hebben. Die ziet mooi boven het veld uit. Uit en tussen ik net slecht, maar die laat toch een beetje klem. De jonge Jan had echt een prachtige start. Ja, het mooie is, dan krijg ik op een gegeven moment zou je dan nog wat te vertellen en dan per seconde. Maar het is zo mooi om te zien, die wacht jou, die pakken hun kansen waar het komen. En dan is het zo mooi hoe je op een gegeven moment de macht gewoon griepen. Terwijl we hier de eeltjes jochen, die lieken er toch op hichten. Heel mooi terug te snijden. Daar kan u natuurlijk, ik kan wel eens wat les van krijgen, misschien. Vraagteken. Maar die hebben Erik heel mooi vrij. Die varen zichzelf heel mooi vrij ertussen terug. Helemaal links dus. De jonge Jan, die heeft echt alle vrijheid, alle rondte daar. Ja, die is gewoon eigenlijk fundamenteel al baas iets, hè? Om het hele veld onder hem. Ja, zeker. Die kunnen in principe dwalen wat hij wil. En dat wil je vooral in zo'n wedstrijd met het om kampioenschap. Ja. Prachtig. Het heft in handen. Helemaal rugs in beeld, dus dit draai het warten. Liek het ik net meer voor te wijzen. Ja? Dus de enige vraag is, hoe komt die Aasen, hoe stuurboord, richting die bovenboei, maar ik richting Sint-Jinstanders die daar op bak wordt liggen. Zoals de treidwarp, ik denk wel dat hij vrij draaien kan. Dan kan hij dan verdelen, dat is altijd lastig. Maar, want veel leidt het Bob, dat zal de vreunschip van de Blauwe Husters wijzen, denk ik, aan het witte zeil te zien. Die ik altijd onderin starten. Hè. En nou eigenlijk, ik wil bij goede fut binnen. Hè. Ja. Het is toch voor hun de hele tijd dat voor goed gaat, maar het vervolg op die tredderplak, nee, het vervolg is dan wel eens wat lastiger. Terwijl de Gallemadam helemaal rugs in beeld nou voor het eerst een stuurboord gaat. Die gaat nou achter de 3 gebroeders ik langs, Egen van der Hoef. Striert ik aan mij om een derde plak in het klassement. Ja, en we zien hier de jonge Jan.
De jongen Jan met Bad Westerhof die ik door de wien get. Wat mij betreft een hele goede keuze, want jij bent en vrij en je gaat op die stuurboord klap in, omdat je aast nik op die het weer op bakboord naar die boei te komen. Dus volgens mij valt mij door ze dat goed. Komt nou wel het hele zaakje boven hun ik op gang. Dan is maar krek weer even de vraag hoe ze aasten, als ze draaien kennen de ja of de nee. Maar ik ken het op zich wel begrijpen samen. Ja. Maar dit jouwt ik rond de aasten voor die onderste groep. Hè? Als deze groep draait is, dan ken die onderste groep met de trein dwarpen. Nou helemaal boven in beeld. We zorgen dat die draait is. Ja, klopt. Dus ik krek draait. Dan is het aasten ontzettend nieuwsgierig. Leuk. Ontzettend leuk om te zien hoe het dan bij die bovenboei uit komt zitten. Ja. En misschien ik wel wat nieuwsgierig. Zeker. Dat is zeker nieuwsgierig. Zodat de hele week al nieuwsgierig is. De uit en thuis hier, of nou ja, ik zie wel een oorbeeldje. Sorry jongens, de hele week al. Dat gaat wel aardig, hè? Ja, Nee. god helemaal. Ja, al die schermen. Ze hebben toch iets meer druk daar, hè? De vrij verzenen hier, maar je... hartstikke idee. Aangeman zijn, de uit en thuis. Zo, dit gaat mooi. Ja. Ah, die komen weer oranje, hè, Jens. En we hadden de fans buiten, ik. Maar dit verlies was in gang, hè? Dat is, het is net lekker. Klopt. En we zien hier de uit en thuis, die hebben echt een prachtig mooi vlagen in. Ik ben benieuwd hoe dat straks komt bij de bovenboei. Ja, en nog interessanter, de uit en thuis vaart zowat koers boei. Dat betekent dat die hele groep die daar naar boven leidt en van boven nou op stuurboord komen moet, die lieken te boeien ik redelijk posiel te hebben. Ja, dus die klopt. moet en nog een heel lijn om en dan komt ze misschien al volledig in de trechter op stuurboord bij de boei. Ja, en dat is eigenlijk wat je absoluut niet wil. Maar ja, we moeten even zien hoe dat er straks uit komt. Lieken het toch ziet ze dat de uit en thuis hier heel mooi terug in komt. Hier de Eeltje 12, Ja. die prachtig mooi Ja, onder die controle. en die luiden krijgt nog weer wat boven. Hè. Wat een mooi beeld. Dit is prachtig. Ik vind dit echt een heel mooi beeld. Ja. En ik denk dat de Eeltje 12 er goed bij zit. We hebben dus gisteren al even uitvregen hoe de Eeltje 1 is, dus zullen we nog even achteraan. Maar de Eeltje 12 voorlopig heel mooi plakken. Hier zien we het heel mooi. We beginnen dus eerst om de ruchter gieletonnen die je boven in beeld shoppen. Dus voor de kijkers thuis niet de linkergele, maar de ruchter gielen. En daar vaart de Eeltje 12 gewoon op ouw, hoe stuurboord. Dus die trein dwarpen van je in beeldvorming, helemaal links in beeld, het lichtblauwe schipje. Ja. Maar die komt er bescheiden nu, dat kan net missen. Die komt terecht in een trechter. Werd ze nou al rekening mee houden met. En hier zie je het hartstikke mooi. Dit is toch geweldig, dit is het droombeeld. Ja. Dit kan zo mij wel 4 minuten stilzitten, want hier hebben we alles in beeld. Prachtig. Goed even te benoemen, de man van RL Promo's uit Lemmer die deze week alle droombeelden verzwaren. En dit is een prachtig shot. Ziet ze, de jonge Jan die gooit hem al op bakboord, dus die gooit de boel op slot. Die gooit de boel op slot. En uit en thuis kiest ervoor om er achterlangs te gaan. Nou, en nou geven we zien dat de Eeltje dit oprijdt. Die giet er al voor, jonge Jan heeft denk ik te weinig gang, dus dat zal, ja die jip is bloeit altijd lastig hè, maar dat gaan ze redden. Ja, dat gaat mooi. Dat gaan ze redden. Ja, dit is leuk voor die jongens. Ja, zeker. En het is hartstikke goed dingen. Ja, dat is hartstikke leuk dit. En we zorgen elke dag de vlogster van Omroep Friesland bij de Eeltje 12 aan boord. Ja, dat is een... Dus dat is, ik hoop dat ze hoe ik filmpje. Dat zijn leuke beelden. Hier dus op bakboord de jonge Jan, daar komt de Skekel er nog tussen, er komt de 3 gebroeders er nog tussen, terwijl de uit en thuis op bakboord komt. Hier komen vlagjes, kan het missen. Dit is... kan het missen. Ja, wat een Skekel, dat ik weet het niet, hè, maar... En de 3 gebroeders, ze kennen nergens heen, maar je kan altijd achterlangs. Maar ik denk dat de Skekel hier een protest van de uit en thuis misschien wel krijgt. En dan zal de uit en thuis zeggen, ja maar ik ken het, jij er want de 3 gebroeders zitten onder mij. Of ze zeggen alle jongens, denk prima. Hier Blauw Huis komt ik. Fieste 4, hoe schild, hoe stuurboord, in die voeken. Met achter alles langs. Hetzelfde voor de treindwarpen. Ja, dit is eigenlijk wat we in het begin zijn, hè? Ja. Wat je eigenlijk wel voorspellen kan. Die treindwarpen die gooit hem hier naar onder. Die gooit hem eronder. Nou, dat lijkt mij ik vrij enthousiast. Want ja, nou soms ben ik gewoon even stil. Je leest hem onder alle turen. Goed, als je erop binnenkomt, dan kom je eromheen. Maar het is wat het is. Ja, nou, het lijkt toch al Hier hebben we goed hem, again. de grote chef, hè? Ja. De grote chef van het schip. Jacob. Liefhebber deluxe. Zit hij op een ton, Jens? Nee, ik denk dat wij...
Ding dong hoeven wij net het wel nog. Nee. Dat is wel jammer. Ik hoop er ergens toch wat op joet. En zo weer wie er ik heel bekaaid uitkwam is terug in beeld de verwisseling. De verwisseling van Bas Krom. Ja, die week te betiert, hè? Week te betiert. Is dit Sting op een 4e plak. Er zijn echt nog wel kansen richting het podium. Maar dat is, die ging dat net hel in. Op deze manier. Zeker net. En dat is toch jammer, want maar 5e en 8e, 5e, 4e en Sander plakje en een 14e als minste resultaat. Dat is toch wel een constante wieken ziet, vind ik zelf. Ja. Op Juster en zou dat nou liggen Juwet nee. Ja. Zo weer Remy de Boer, maar de eenvoud weer achterin. Die met zich terug zorgen meidje gaan om in de B-klasse te bloeien. Terwijl we links in beeld bij de Hoop op Zegen een vlagje achter de Namensjoggen en de Dageraad. Dat zal ongetwijfeld bij de bovenste boei ergens geweest wezen. Dan hebben we hier de westenwind nog, die om een boeimut. Dat is, die komen er op deze manier. Ik heb terug gedaan van de meer. Nou, ze zult wel hellen, maar het is wel krap. Ja, dat is niet lekker. Er zou zijn, hè, beginnen heel wie om een spreader en dan hij gaat altijd goed is het hele veld. Sommigen genoeg bakboord, sommigen genoeg stuurboord voor de wien. Hier prachtig mooi in één shot gevangen. We kunnen ze onderin kiezen voor de linker of de rechter tonnen. Dat zie ik. Elke twee helemaal aan de rechterkant, die verdeelt zich. En ik denk, ziet ze, maar wie is er misschien bij? Ik denk dat het hele kakje was helemaal iemand gedroegen kan, hè, van de wien. Want er zijn heel veel wien in zijn nek. Nee, klopt. De wien komt altijd wat van achteren. Hè? Dus de achterste hebben altijd een beetje voordeel ten opzichte van, van de voorsten. En de achterste kunnen altijd wat jadder op de wien reageren. Die kunnen wat jadder uitkijpen. Die kunnen wat jadder richten pakken. Hè? De wienstroken in, om het samen te zeggen. Dus ja, die hebben altijd het voordeel. En we shirtje, ik hartstikke mooi. Het druwt al wat in elkaar, hè, Jens. En het is aan heel nieuwsgierig om te zien hoe het bij de benedenboei komt. Ja, want die trechten die we krijgen in de bovenboei in, die trechten gaan natuurlijk aan verder wie ik in. Want op een gegeven moment moet alles ik weer richting die twee boeien onderin. Ja. Dus dan komt het ik weer samen. En dan ben ik wel altijd wel benijd, zeg maar, als en ik weer wat gunnen. Hè? Want het mooie van deze baan is dat je natuurlijk een kant kiezen kan. Hè? Dus je hebt wat meer mogelijkheden wat dat betreft. Dus ja, we gaan het meemaken. Maar Jens, waarom zou je de ene of de andere boeien kiezen? Wat zou een reden wijzen kunnen om die te kiezen? Nou, in dit geval, even naar deze situatie zien, we zullen toch een hele hoop met de zeil nu stuurboord. Dan kan ik net helemaal inschatten of dat al koers boei is, de ja of de nee. Maar dan zoen je pak de linkerboei en dat is puur om het feit dat je daar dan de wat mindere klap in gaat en dat die volgende bakboordsklap weer gunstig wijzen moet. Aan de andere kant, wat best wel heel erg simpel en goed te verklaren is in dit geval. Dit is de meest drukke boeironding verder wien die er is. Het giet zich haast natuurlijk wat verspreiden in het Arnhemse rak. Dus het is heel goed te verdedigen als je in deze situatie zegt, hey, ik pak mijn ronde en ik wil in mijn cruiserak in ieder geval vrij wezen. Ongeacht of dat nou echt helemaal de goede kant is. Want het lijkt het toch wel heel goed verder wien in te lezen. Skip moet bakboord en hoe stuurboord. Het verdeelt wel wat. Ik zou links kiezen, maar stel nou dat, dan is het wat mij betreft, ik moet te verklaren dat hij zei, ik pak de rond. Maar beter links, beschudt hier het hele veld vaart eigenlijk hoe stuurboord, dus dan is die linkerboei is eigenlijk het gunstigst. Ja. Hier helemaal prachtig, en zo is het toch even zo goed bij de weg komen. Hè? Ja, zo is het er weer bij misschien beiden. Ja, en is toch op deze manier de jonge Jan op 1 en de Utentus op 2. Volgens mij is het dan toch Luc Elzinga die langstaan loopt. Ja. Want langstaan loopt. Ja, sorry.
Even voor de duidelijkheid, mensen, dit wie ziet ze zijn eigen grap. En het is ik ziet ze die lakent. Maar dat is prima. Dat hij wel vaker zei. ik laat je wel vaker om je eigen grapjes. Dan is er toch in die lakent. Is dat de eeltje... Oh, dat leven leuk. Ja, is dat de eeltje 2 die je de stuurboordkant kiest? Ja. Zullen we zeggen? Ja, die gaat in principe toch denk ik als nummer 1 om de beneden moet. Dat kennen wij wel even. Schroef je dat op? Ja, ik schroef dat op. Ja. Dat is mooi, hoor. De eeltje 2 op 1. Op 1, ja. Niet juist ik al even hoe de eeltje 1, die er ik, maar ik wist het verhaal daar net echt achter. Maar toen maar. Je zou wel dachten dat die jonge Jan aardig rond te lid bij de linker tonnen. Daar ken Lucky die kennen wel eens even in een gatje daar. Ja, dat zie je wel. Hij pakt, ja, als je liet er echt een soort rond te lezen. Dat is wel zonde, hè. En de Utentuus die liet dat net lezen, zou we zeggen. Dus je laat al wel wat heger. Toch wel wat heger ziet ze, dat is mooi. Want dan kun je even zo ik nog wel een leuk dueltje krijgen. Nou, we hebben het van de weekend natuurlijk al over die boeirondingen gaan, hoe belangrijk dat is. Dit is daar weer een mooi voorbeeld van. Die 3 gebroeders Silk, een aardige Heerkse hoekmeidje mutten. Die lieken er toch ik goed bij te lezen. Even om aan te duiden, de 3 gebroeders zitten op 28 punten. En de nummer 2 de nummer 3 in het klassement, de Trijendwarpen, zit op 23,9. Dus dat zit net zo heel 4 uur elkaar. Terwijl we de Trijendwarpen nou ik richting de onderste tonnen. Uiteraard gaat er een deel naar de rechterkant van het veld. Ik denk dat de eerstvolgende bovenboei voor een stukje scheiding we zien hier in het beeld heel mooi aan de linkerkant dat de Utentuus echt een mooi stuk heger luidt dan de jonge Jan. Dat is puur het gevolg van een boeirondingsiets, hè? Ja, dus. klopt. En, dat is het mooiste voorbeeld misschien. Ja, dit is het mooiste voorbeeld waar je in principe haak in hebt wat dat betreft. Ja. Nou, ik vind dat is toch zonde, want hij hier de rondte en je kennis, hij mag bepalen wanneer hij mag zijn rondte opeisen wat dat betreft. Hè? Ja, en dan is het toch wel jammer dat je er toch even een paar meter lezen. Maar we beginnen het mooi matje. Hier de lege woorden. We zijn het al, een net al te beste serie. Maar wel een eerste plak. Ja. Dus ik weet net hoe vaak het voorkomen is dat iemand leest in het klassement. Misschien wel weer een keer mijn komma jongen achter zien namen, maar dat is toch ik wel weer... dat is wel heel bijzonder, ja. Dat is wel weer bijzonder, ja. Zo weer een situatie, blauw huis en een eenvoud. Bij de eenvoud maar in ieder geval tussen liep het te gooien. Hier heb ik al wat garage en geschreeuw. Nou, we zien de eeltje 2 boven in beeld, links boven in beeld. Zien we daar ik alweer door de wien en die heeft hem er toch wel hartstikke mooi, liep het wel. In ieder geval flink wat druk ziet, hè? Ja, het. ja, dat is mooi. Hier mooi in beeld van. Ik weet net dat we daar de eeltje 2 ik al bij hebben. Die zal nog iets heger lezen, denk ik. Maar we zien hier in ieder geval rugs in jouw beeld met de 2 witte zeilen, de Vrije Frisena, Ager Banstra. Die stiet dan weer 2 puntjes achter de 3 gebroeders in het klassement. Dus die striet ik dan wel ergens voor. En zo zit er... hebben we leuke koppeltjes. Links in beeld de nummers 1 en 2 in het klassement. Terwijl ik zorgen dat die jonge Jan toch wel een beetje weer naar de lijn van de Utentuus stak roept. Die heeft misschien toch die wien ik wil ietsje beter. Leid ik aan de lijkant. Dus had ik de gunstige leipositie. En de 3 gebroeders likken er daar wat uit te vallen daaronder. Ja, klopt. Nou, die zie ik iets mindere boeirondingen. En dan luistert het toch onder, daar heeft er les van. Ja. Terwijl je rugs in beeld, Eeltje 2, die laat continu de hele tijd met een bak druk in de zeil. Die gaat super wat schever als de rest. En dan wat schever, maar krijgt hem ook weer een heel eindje beter. Dus die liet het hier in een heel lekker ritme te zitten. Ja, en ik hoop echt voor die man dat ze het vers zouden kunnen, want het is een enthousiaste ploeg en we hebben ze hier wel vrij volle mooi maken deze week aan boord. Ja. En dat wil ik graag. En het is natuurlijk een hartstikke mooi goed skip. Ze moesten dus een biertje lezen, ziet ze. Hè? Ja, voor de gezelligheid misschien. Maar. Ja, maar ja. Maar nee, leuk. Die man en vooral ik, dat is een bulte Willem bij elkaar. Maar inderdaad, die stappen vliegen hier op zijn schip, maar als zijn een mooie avontuur en Beschuldigd werd komt. Nou ja, skipper Gerrit van wie juist hier ik even aan boord zit. Ik ben er net helemaal tevreden, maar
denk dat voor hun Joet wel eens een leuke dijburg hebben, als het zo wat bloeit. De Vrije Friesena, de oude dezelfde rust, als ik me net vergis. Het schip de scootsie dezelfde rust. Ja, dat is mij wel. Voorheen. Hier deel ik je 2 in beeld. En dan is het haast natuurlijk leuk om te zien hoe die bij die bovenboei uitkomen gaat. Het is duidelijk verkozen om vanuit die andere kant te komen. Hier de jonge Jan in beeld, die vaart al redelijk koersboei. Dan zal de Utentuus daar nog geruchts van liggen, gok ik zo. Maar die liep hem wat minder te krijgen, ziet hè. De vakje van de jonge Jan komt wat in, dus dat betekent automatisch ook dat de skippen van de andere kant hem waarschijnlijk wel wat beter hebben gaan. Dus ja, de Utentuus die luidt denk ik nog, die is wat jetter door de wingong op het track en trace in. Net helemaal scherp. Je rugs in beeld, het is nieuwsgierig om te zien. Ja, en we weten natuurlijk net helemaal of hij de boei aan kan ja of nee, maar had hij dat zo met het naast een beetje. Ja, wat mij betreft duidelijk op P1 de Elkje 2, jongens. Ja. Leuk. Daar krijgt u natuurlijk wat les van, denk ik. Ja. Die zat wat van een week al even een pikken zijn. Die wien die komt in een cruiserak altijd schuin van voren. Nou, dat betekent dat uit de lijn trottrekken van waar de Wienwijk komt, iets wat wegzoeren, maar dat de Utentuus daar nou in het verlengde van leidt. Nou, die Wien die komt bij de Eelkje mooi zuiver erin, maar die Wien komt uit die zeil en ik wat verstoord, wij vierden er maar op. En daar heeft Utentuus nou les van, dus je hem wat afvallen. Ietsje delsturen. Zoest dan nou ik met jetten door de wing in, want hij kan die boei natuurlijk niet aan. Dan kun je zeggen van ik wacht je tot de leelijn, maar dan kun ik zeggen met jetten door de wing. Ja, helemaal mee eens wat mij betreft. Want je hebt hem nou net lekker, dus je moet dan nog een keer draaien en zorg dan dat je op bakbord weer bij de boei uitkomen. Aan de andere kant zo weet ik dat uit die hoeken waarschijnlijk net zo volle meer wij komt. Dus hij had van u daar, ik net zo heel volle tevreden, maar hij moet wel bij zorgen terwijl er nou hij heeft hem mooi al draait. Hij moet wel op die het voor de Vrije Friesena op bakbord liggen. Dus wat mij betreft prima dit. Ja. Op die het een keuze meidje. Gerrit Stienstra, Eelkje 2 op 1. Terwijl weer de drone even in beeld joggen. Ik denk, god, wat is dit een grunne grauwe wesp. Transformers. De grootste wesp van Europa. We moeten er elke keer om denken dat we op die het bukken hebben het kapsel. Krijgen ze erom kunnen jongen haast. Ja, en zijn broer. En zijn broer, maar die liedje op elkaar, hè? Ja, dezelfde kapper. Ja, zeker, absoluut. Hij vertelde me, ik gisteren naar de kapper en toen zei Romke het zien meer. En Romke zei van, die kwam binnen. Hij zei, nou, ik wil wel eens wat oors, zei hij. Nou, ja, ik denk dat het erg waardeert. Ja, maar ik ken het wel hard, prachtig. Ja, mooi, ja. Uitdelen is leuk, incasseren hoort er dan ook bij. Ja hoor. De jonge Jan dus op 2 en de Utentuus nog steeds keurig achter de jonge Jan aan. Dat is prima voor hun. Voor de klassementsambities. Als ze gewoon achter de jonge Jan Bloe is, daar niks vol aan de hand. En dan zullen we toch dat hier haast niks een gatje komen giert. Want de Vrije Friesena heeft aardig moeite om die boei nog te hellen. Terwijl de schekel hier op rechts weer in beeld komt. Oh, shit, die krijgt hem toch nog beter. Maar even waarom de Utentuus, als hij nou treden bloedt en de jonge Jan die pakt het eerste plakje van Eelkje 2, je weet het natuurlijk net, dan is de jonge Jan weer in het voordeel. Ik kan net zo goed rekenen, maar dat denk ik. Ja, mooi 2 mensen bij elkaar hier, want ik ken een hoop, maar rekening is die ik net op mijn verlanglijstje, maar dat komt best goed. Dat is nog een verschil van 2 punten en dan zoet dus 2,1. Ja. Toch? Ja, ik denk dat het gelijk is iets. Dus ja, dat is. En bovendien kennen wij er nog ongeveer een uur aan rekeningen, dit verhaal. Dus reken je maar op dat het wel goed komt. De Vrije Friesena. Oh, maar dat is je de verwisselingen hier boven in beeld, die er wat, die er weer wat bij komt. Hier de Schekel en de Gasmadders. Die Gasmadders, ik leuk mij en die kent deze slag ik nog Brugge, denk ik. Ja, zeker. Die staan op dit moment op degradatie met 50 punten. Dus er is voor hun alles aan gelegen om inderdaad een goede pad te zien. Ja, en de concurrentie zit achterin, dus ja.
Ja. Dat liep het goed. Het looks so good. Hier in beeld. Excuus van de Gasper. We hebben nog een vakje van onze oernaam van de scootje van Heerenveen. Keurig vakje nog. Gemaakt door een niet nader te noemen zeilmakerij. Ja, maar dat gebeurt vaker, hè? Om even, het is dan nog wel even leuk om te vertellen, Chucks. Ik ben een hele hoop zeilen en vakken vanuit de S-cash op een gegeven moment. Ik wil weer in de verkoop richting de IF-caches. En dat is een grappig hoe dat onderling gaat. Leidt er naar wat, hem naar wat. Nou, dan is het voor de ene misschien wat aan de andere kant. En de oren wordt er weer heel blij van. Dus dat is mooi dat het in het kader van de duurzaamheid dat ik zo ken. Hier hebben we Gerrit de Vries. Bloeit toch wederom elke dag keurig in die middenmoot rond een plakje of 8 jochen bloeit die ziel. Hartstikke knap. We gaan madammen op jochen en dan gaan we toch even naar het klassementje, want we hebben treien dwarpen op 10 momenteel. Ja, en we zagen het al, van die hebben een trekje en die het 10 bij krijgen, dan krijgen ze een sec voor punten bij. En we hebben de 3 gebroeders hebben op 6. Ja, dus die komen dan op 34, het zie je erbij. Ja, dan zitten ze nog krek voor en de Vries, maar de trein dwarpen op 0,1 punt. Maar ja, de wedstrijd wordt het nog even, dus dat is hoe het er nou helemaal uit. Vrije Friesena leidt ik voorin. Dat klopt links op Buscatie net helemaal, want die houdt aan dat ze er nog net om een boeiwees binnen. Vierde Maar plakje. het is wel degelijk. Ja, en die zitten we 12 puntjes achter de 3 gebroeders. Dat klimt mooi op een hoop. Dan hebben wij 12 mensen die net rekking kennen, dan hebben we een leuke wedstrijd. Ziet ze. Ja, we hebben 12 mensen die het rekken kennen, maar ik verbaas mezelf, want ik kom hier, dan heb je in één keer 0,1 punt verschil tussen treien en skippen. Ja. Om het derde plakje. Dus dat is echt wel even een keer om te zien hoe het zich verder ontwikkelt. Je rugs in beeld, zie ik de verwisseling alweer keurig. Ja, de verwisseling die skarrelt wat naar voren daar, naar een valske start. Nou, dat doet ze toch goed. Hier achteraan, Remy met de eenvoud, het de protestvlag ik alweer hingen. Blauwhuis met de vreunskip, het de vlag ik alweer hingen. Die komen toch regelmatig in situaties wat je, nou ja, eigenlijk kent wollen, denk ik. En we zien hier dat de eerste scootjes alweer bij de gate binnen. Ja. En dan is het toch wel de Eelkje die voor de rechterkant kiest. Dan denk ik we toch even een beetje bij proberen te houden, denk ik. Het is wel zo leuk. En de jonge Jan kent de zussen voor de linkerkant kiezen, want die ben altijd in de aanval. En ze moet ik. Ja. Want als ze wat willen, dan moet ze er voorbij. Dan moeten ze er tegenaan. Broezen. Broezen, ja. Kijk even. En wat er uit de tussen is, dan ik ben nieuwsgierig om te zien. Jonge Jan gaat voor de linkerboei. En ik denk, als ze slim binnen, dat de uit de tussen nou naar rug schiet. Want anders wordt het dan heel allemachtig naar de linkertonnen varen. Ja. Laat een stukje verder voort. En ik zie u natuurlijk, ik denk dat ze Gijp en de andere kant pakken, de rechterkant. Nou, je ziet het mooi in beeld en de loert in lei uit, dat houdt in dat ze mooi de druk in het vak houden kunnen en de loert op het laatste eruit pikken kunnen. Mooi daarvan is dat ze gewoon maximaal druk in het vak houdt en die loert er op het laatste moment wel uit hellig is. De communicatie is mooi, hè, onderling. Het coachen. Zie je dat? Die heeft het hakblok op de kop. Ja. Dat is wel bijzonder. Pikken we toch in mij zitten. Ja. En misschien is dat het geheim wel, hè? Nou ja. Ik weet het net. Het liep mij vooral onhandig, maar de bal is rond. Ja. Lemmer is nog ver. We hebben de vrije Friesena op Fjouwer. En
En zo had het nou lieken de scherkel op 4. Ja, dit wordt echt spannend voor het derde plakje. Leuk, heel leuk. Dan komt op 6 de dageraad van de Family Leenstra. En dan krijgen we denk ik de 3 gebroeders. Dan is op dit moment de Vrije Frisena de 3 gebroeders voorbij in het klassement. Ja. En dan is het natuurlijk even een wacht zien hoe dan Treije Dwarpen richting die boei komt. Want dan zit dat inderdaad dicht bij elkaar. Op een welbekende hoop met punten. Ja. Hey, hier onder in beeld, het is een groepje van 4 skippen die eigenlijk, nou ja, misschien komen er nog wat waar bij achterop. Bij de hoop op zegen en de westenwind erbij. Dus een groepje van 4 of 6 zo'n 8 skippen. Wat eigenlijk alle tegelijk die bij de gate komt. Dus voor de 3 gebroeders helemaal op rugs. Die het er alle rondom om zijn ronding te pakken. Terwijl het zal liek het ziet, zou ik het zo zorgen dat die rug de gate ik een beetje dichterbij leidt. Maar ja. dat is... Ja, dat op het zeker. Zeker, dat is wel wat lastig om dat te zien, maar... Wie is het eeltje 2 nou hoe stuurboord van bakboord naar stuurboord draait is? Ja, die is wel eens 40, maar die had het hem mooi. Ik geef even... Hier hebben we hem in beeld. Terwijl ik ondertussen terug noteren bloei dat de 3 gebroeders op een zonneplak leidt. Door de gate. Om het even een beetje op volgorde in kaart te brengen. En zo zie je hoe dit laatste clubje toch wel als een zwerm miggen naar de boei ageert. Dan liep het Galemerdammen op 8 te wijzen. Dan hebben we Schroeikse vrij de verwisseling op Jochen. Dan is het toch wachten op de Treije Dwarpen. We hebben het zien in Gerrit de Vries. En dan krijgen we de Treije Dwarpen op 11. Ja, hier hebben we de eeltje 2 weer in beeld. Ja, die heeft mooi de druk. Alle vrijheid, hè, kies ik elke keer mooi een eigen slag. Alle rond en wat dat lekker even vooraan varen kan. Hè. Dat is van niemand lest, het is van geen orde skipper lest. Kies zijn eigen keuzes, meidje. En dat het schipje lekker in, je hebt het mooi in de trim, dan het zit heel goed in het wieltje. Dat het goed komen wordt. Wie is de jonge Jan nou ik door de wien is? Hier de hele orenkant op gang ziet, hè? Die heeft de linker ton gepakt bij de gate. De linker ton gepakt en het is een schierig om te zien hoe die nou bij elkaar uitkomt met de eeltje 2 en de jonge Jan. En de jonge Jan op bakboord, hè? Het is voorrang op de eeltje, maar ja, we kunnen ook nog net een soort van sissen. Maar we zullen aanzien. Uit een tuzik achter de eeltje jongen door de wien gaan. Ja, en ik denk... Die jonge Jan, die werd op een koers richting de tonnen leidt. Dan is de vraag natuurlijk even waar de jongens van de eeltje komen. Terwijl de jonge Jan wederom, dan komt het vakje wat naar binnen. Liek het toch wat schralen te krijgen. Dus dan hebben we het eigenlijk hetzelfde recept als krek. Dan komen die jongens van de eeltje aan en toch liek het natuurlijk de goede kant bij. Ja, ik denk echt dat ze wel wat oer hebben. Het is een mooi gezicht, hè, om te zien hoe je iets aan rugterlijn van zijn schip lezen. Hoe die wien variabel is. En hoe scherp ze dus ik aan de wien zielen. Hè? Want nogmaals, op een gegeven moment vaar je haar zien de wien in. Dan begint dat te klappen. Dus dat is... Nou, hier hebben we de Marprinses. De Marprinses, Juwet, vol mij alle sponsors van de IFKS. De Business Club. Je kan uiteraard ik lid worden van dit grote spektakel. Het is een leuke, enthousiaste groep mensen. Met alles erop en eraan die Marien niet mooi vinden. Met alle leuke dingen die erop en aan zitten. Dus via de QR-code links in beeld kun je scan hem gerust en meld je aan. Want het is een fantastisch spektakel om het te beleven. Zowel privé als zakelijk. Er zijn mogelijkheden genoeg. Dus vreet je gerust
naar de mogelijkheden. Ja. Of net zoiets. Ja, zeker. Ja, dus je hebt de elke 2 hier toch weer voor de jonge Jan naar de bovenboer gaan. En dan hebben ze toch een mooi eerste plakje behouden kind. Ben ik nieuwsgierig wanneer de euthanasie in beeld komt. Ja. Maar ik heb wel het idee dat de jonge Jan een beetje dichterbij komt. Ja, ze liep hem toch ik nog even te hel in, hè, op het lijst. Dat is ik. Ja, dat is dan ook wel lekker. Ben ik aan Pighouden meters. Ja. Volgens mij krijgen wat we laatste rak van de C-klasseren. De Engelsman die moest dan een klapje ophelden. Ja, dan just het gat in één keer wel heel grut worden. Zo het beetje de spanning van het Valiekhuis. Is dat Jens? Ja. Waarom is dat? Nou ja, dat betekent theoretisch in ieder geval dat je de fok in het voorste deel ietsje afvlakken. Waardoor je nog iets heger varen kan. Hoe dieper een fok nu voorliek is, hoe meer power je hebben. En dat is prima. Maar soms heb ik echt even die hichten nodig. En dat je de spanningen dan een beetje houden, hoor je dan... En dan kun je dat krek wat helpen. Met zo bijvoorbeeld uit de start of een boeironding of op krek een boei te heljen. Zo dat situaties wijzen kennen best het trucje even gebruiken kerst. Ja, dat zie je hier dan, hè. Dat is ook goed. Uit een tisch genomen om een bovenboer komt, die sluit weer aan bij de jonge Jan. Bijna bij de klinkende veske. Ja, bijla. Ja, god. Hebben we dit hier een netje? Nee, een nummer voor de mensen die het dan net jet hè. Bijla. Komt dus de alle mogelijke kanten van de straat huis uit. Maar goed. Ik jij hem juist pas voor het eerst. Het zit echt in mijn holle. Ja. Uit en thuis sluiten we aan bij Bad Westerhof. En dan houden ze elkaar weer, en zo krijg ik al weer aan het lijntje. En nogmaals, dit is voor de Utentuus helemaal prima. En het zult mij benijden, Jens, hoe dat morgen komt. Ja, want ze zijn de hele week al maken in de slag. Zoen ze morgen dan ik nog even maken hoor. Ja, ik weet dan net bij naar de dierentuin of zo. Sjeu de boelen. Ik denk dat iedereen na zijn weekend de Jonas even een klein pintje op gaat drinken. Ja, dat denk ik, ja. En dat het wel even clear is. Maar dat weet ik niet. We hebben vrije Friesena overigens op Fjouwer. Belangrijk in de situatie om het derde plak in het klassement. Ja, die zullen het spannend vinden nou. Ja. Dat je toch een promotie naar de A. Klopt. En dat is altijd wat een maf gevoel, hè? Want je probeert zelf zo hard mogelijk te zielen. Maar die ben natuurlijk ernstig afhankelijk van de wedstrijd van zowel de drie gebroeders Ege van der Hoef als de drie dwarpen van Erne de Vries. Zij kennen zelf maar één ding aan het wannen. Dat is als een raket naar voren te zetten komen en misschien nog wel een plakje pakken. Maar goed, als de rest ik kan wat opschoot, dan is dat lastig. Terwijl we hier bij de gastmaders inderdaad protestvlaggen nog in het wand joggen. Dat zal ergens bij de eerste bovenboei geweest wijzen, wat wij denken. Ja, nogmaals, voor u is het soms lastig om die protestsituatie in beeld te krijgen, want het gebeurt overal. Kan de situatie wijzen. Dus excuses ervoor dat we net altijd scherp hebben. Waar zien waar protesteert. Bij deze aanvaart ziet ze. Ja. Dat doe ik maar eens best, hè? Zeker weten. De dageraad op nummer 6. De gastmaders. En dan is dit de drie gebroeders rugs in beeld. Maar daar komt de Gale Madame nog voor op bakboord. Dan krijgen we op 6 de Gale Madame. Dus ze draaien met 8 tussen. Even zien hoe dat komt. Gale Madame. Sluit daar achteraan. Nou, het gaat hartstikke netjes met de drie gebroeders. Liekt het? Ja, dat liekt het al op. Maar die zielen net naar voren. Nee, je hebt met z'n allen dwaan. Ja, want we hebben vrije Friesena op Fjouwers iets, hè. En het verschil tussen de vrije Friesena en de drie gebroeders is 2 puntjes. We hebben de vrije Friesena op Fjouwer, we hebben nu de drie gebroeders op 8. Dus die ben in ieder geval voorbij aan de drie gebroeders nou. Ja, ze zullen zelf natuurlijk alles aan het wannen om naar voren te komen. Om maar even hier door te pakken.
Maar wel redelijk klappend. Wel Ja. redelijk klappend, ja. Gerrit de Vries het zien. Dan krijgen we de verwisseling. Of Gerrit de Vries op Johan, excuus. De verwisseling op 10. En dan komt op 11, nog steeds op 11, de Draaien Dwarpen. De 3D. Het eerste 3D-scootje. Dat is een mooie ontwikkelingen. Dat is mooi. Draaien D, hè, op zijn Fries. Draaien D. Ja, hier, en de elke twa die naar je stuurboord kijkt. Die zal dan, denk ik, maar dat zit volgens mij aardig eindje boeten de gate. Dus dat houdt in dat ze hem aardig oud kruist, hè? Liek het wel. Ik zeg dan even naar de trekker trace, die voor u dan nou even leidend is, omdat het waar beneden boeien net in het vizier, hè. Maar wat zou zeggen, is hem aardig aan het oud kruisen westen. Ja, dat doen ze om natuurlijk altijd die wien mooi in het vakje te houden. Hè? En zo zat je de optimale snelheid benutten. We krijgen al wat de wienstrookjes lezen, maar dit doen ze wel goed. Dan zeg ik dat de jonge Jan en de Utentuur zich gijpen. En is het wel leuk om te zien hoe dit zich verder ontwikkelt. Maar ik vind de elke 12 momenten het ziet er goed uit. Ze zien er goed. Ze zien hartstikke goed. En het is voor die jongens ook hartstikke leuk. En wat mij betreft, ik vind het een enthousiaste ploeg. Terwijl we nou, en ik heb toch, ik ben zo eerlijk ben ik heb toch meer rekkenmachines erin bij zitten. Ik heb Erik wel eerlijk vertellen. Nou, wacht even. Ik zie toch dat elke 12 ik weer omgaat naar bakboord en dat ze toch de linkerboeien pakken. Ja, dat ken ik haast net als ze zit er dicht op. En nogmaals, we zien het net echt, maar ze binnen er al. Dus dit hartstikke best. Jens, doe. Ja. Hoe is ze? Nou ja, ik heb dus mijn rekkenmachine pakt, ziet ze. Ja. En dat kan in principe maar één ding betekenen, dat ik iets uitrekkender heb. Ziet ze. Ja, Jens. En dan hebben we momenteel bij deze bovenboei 3, de stand zoals die nu is, hebben we de stand om het derde plak. Stiert op dit moment de Vrije Friesena op, ik het nou boei niet, wacht even, ik het even helemaal. Ik hou me wezenlijk stil. Ja, doe dat maar. Nou word ik gek van mijn eigen gepriegeld. Toch denk ik dat het zag hoe die hier ziet. Hij staat nog wat te melden. Ja, nee, ik heb zeker wat te melden. De eerste trein die pakken dezelfde boei. En, het mooie daarvan is dat Eelkje iets beter, iets makkelijker verdedigen kan. En Jens die steekt wat om in de loop, dus ik moet even naar Jens. Ja. Hey, kom er maar in. Ja, dankjewel Sietse in je live vanaf het water. Nee, we hebben Vrije Friesena momenteel op 34 punten staan. Om maar even aan te gaan dat het om het derde plakje x spannend is. Dus Vrije Friesena momenteel op 34 punten. En de Vries op de stand staat in no-lijn, 34,9. Ja. En de drie gebroeders op 36. Dus er zitten treien-scootjes virtueel heel dicht bij elkaar. Is dat mooi, hè? Dat we het even ja, super. delen kennen. Er zit wel wat in. Nou, de man om wie Gitsie lekker rekken je kennen. Dus ja. Ik hoop betere zus. Ze zullen er allemaal wel in de kont sieren. Zoals ze Harman is, hè? Ja. Hij heeft nog contact met Harman aan? Ja, ik heb contact met Harman. Hij is op safari, hè? Ja, op safari in Limburg. Hij had een safari tentboek uit die met Justra hier kent. Dus toen hem nog even bellen, maar kwam even wat minder uit. Want die helle is een liet beetje zien. Maar nou ja, hij had de eerste, hij hier vanmorgen even een bijtje op bed maken voor zijn vrouw. Dus dat wie weer heel fijn. En zien leeuwen spatten en olifanten. Koen uit de lucht halen? Nee, dat niet. Geen koen. Nee. Hier het vaste recept weer in beeld. Deeltje 2 om een tonnen. En op een gegeven moment halen op naar de boei. Als je de jonge Jan die gaat rijden en elke 2 gaat mij. Ja.
Dat is goed. Dat is goed. Verdedigen. Dat is meer dan prima, ziet ze. En dan denk ik dat de Utentuus erachter achterlangs terugzielen. Die krijgt hier een liedskansje om even aan te vallen. Om even aan te vallen. Ja. En dat doen ze zelf net iets te doen. Want de jonge Jan die gaat zelf eerder een oren koers zien. Dus die wordt hun eigenlijk aanriekt. En waarom zou je net terugzielen? En de jonge Jan mat ik in dit geval. Want die moet eigenlijk nog een plakje naar voren om het eerste plakje in het klassement te bemachtigen. Ja. Of doet het thuis met er nog een plakje terugzakje. Dat zou ik of de jonge Jan met er een plakje opschouwen. Ja. Dit is het leuke aan zijn laatste dag is dat er allerlei scenario's bij me komen. En je vecht je letterlijk voor elke plak. En dat maakt het natuurlijk dat je nog zien. Dan is het trek je in de 12e, eerste, tweede. Overal zit verschouwingen in. En hier de trein warpen in beeld. Die heb ik genoeg om voor te vechten. Wat leven we eerlijk bij zijn. Het is hun eerste hier, ik kan maar in de B. Hè. Ik ben hier direct promoveerd. Ja. Dus het zou voor hun natuurlijk prachtig zijn dat ze er op die manier dadelijk hier naar de aantak kennen. Nou ja, klopt. We hebben het van de week al even gehoord. Die jongens die hebben ik een enthousiaste clubmeester in een kwartskwartier die een onderoriënteerd erachter kregen. Maar het oude skip van Walter de Vries, iets leert, van de week ook even neemt. Het is toch mooi dat ze het zo goed doen. Absoluut. Terwijl we hier onder in beeld de jonge Jan ook stuurt joggen. Daar leidt de Kitwa dus vrij rond boven. Die heeft in principe daar alles onder controle. En iets boven die Kitwa, maar wel een eind daarachter zit dat het goed is dan de Utentuus nog. Dus dat brengt weer een nieuwe situatie richting de bovenboei. En dan hebben we de Vrije Frisena die volgens mij uw bakboord daar uit de markt komt. En die lieken hem ik vrij goed te hebben, ziet ze. Ja, zeker. Ik denk die kunnen hem aardig heeg opsnijden. Even zien hoe dat aanzit komt, vooral met de Utentuus. Ja, dat is mooi om te volgen. Want daar lijkt dus de Vrije Frisena uw bakboord. Tenminste, als hij uit de markt komt, dan giet hij de bakboordsklap in. Ja. Terwijl hier de leegwaarden een beeld krijgen hier de Utentuus. Die dus hoe stuur wordt naar wat heger leidt. Dan de jonge Jan. En hoe komt het dan richting die tot nu? Want die Vrije Frisena die heeft hem op bakboord daar volgens mij vrij aardig. Klopt, maar die leidt allemaal een hele lang onder de ton. Hè. Maar kan die bij de Utentuus ook uitkomen? Ja, dat nog iets wat een scenario wijze kent? Dat is zeker een scenario. En ze liet ik heel dichtbij bij te komen. We hebben hem hier in beeld. Ik ben wel nieuwsgierig hoe dat zich hier ontwikkelen gaat. Want het kan wel eens een cruciaal moment zijn in zijn wedstrijd. Absoluut. Stel je voor dat lukt nog correct net voor u. Dus wat zoest er dan aan? Hier hebben we het al. Ze in de voordeel. Ja, de Vrije Frisena in het voordeel. De voordeel. Ja. En ze draaien en voor mij. En dat doen ze op zich wel goed, hè? Ja, want die hou je de boei sowieso net. Dus voor hun is het zaak om Futten dadelijk eigenlijk wel mee te verdedigen. Zodat ze de Utentuus net meer het zien komen op bakboord. Nee. Interessante wending. Maar ja, de Utentuus die heeft het gangje wel en de Vrije Frisena moet nog op gang komen. Dus even zien hoe dit zich weer ontwikkelt en wat er rond is ertussen. Straks. Ja, dat is nieuwsgierig. Dus in dat geval zou er een schipje tussen de jonge Jan en de Utentuus komen. Ja, en dan zie je de jonge Jan op dit moment het gatje van 2 plakjes dicht. En dan hebben we zien naar de uitslagen van beide skippen. Toch Jens? Ja, ze hebben beide 0,8 achter hun namen. Dus je komt sowieso ook na de komma op dezelfde punten uit. De eentjes, de twatjes. Dus op dit moment hebben we de gelijke stand. Dan heeft de jonge Jan, of dan heeft de Utentuus het 2 eentjes. De jonge Jan ik. De jonge Jan ik. En dan heeft de Utentuus het 2 twaatjes. En de jonge Jan het 1 tweede plakje. Ja, maar die een tweede plakje erbij krijgt. Dan besteed we daar ik bij gelijk. Ja. En dan
gaat het om de tredderplakjes. Ja, daar Daar is is ik een bij. bijdekking van. Dus het is echt spannend. Het is eigenlijk wel heel leuk, ziet ze. Ja. Ja, dit is... en het liep het aardig in elkaar te kroepen, die kopgroep. Maar nog steeds op Ian. De Eelkje 12. De Eelkje Deu. Eelkje Deu, ja. Ik hoop echt voor deze man dat ze het volhouden. Ja. Gerrit Stienstra, skipper. De man die dit hele schip waar wij hier op bivakeren helemaal inrichten het en kleermaken het. Ja. Dat het alle keer samen kent, dat is een wonder. Volgens mij weet ik juist dat men je met er weer een bak aan in, dus we moeten er morgen op die het weer uit. Ja, dan moet ik weer... Hier de jonge Jan. Op het tweede plakje. Ja, dat is toch een prachtig skip. Ja, sorry, ik begin er weer hoor, maar... Ja. Nou, het is een hartstikke clear ziet. Ja, klopt, sorry. Eelkje 2 op 1, ik schroei het op. En de vrije Friesene die hem even opsnijdt, hè, vanwege de boei, ja, het is met dan wel mij op dit moment. Ja. Ja, maar dit komt hartstikke goed. Ja, en dit nou, is voor die vrije Friesena is dit natuurlijk helemaal te gek, hè? Ja. Die pikt weer een plakje. ja, die strijden gewoon keihard voor promotie en dat is zo mooi. Dan doet het hartstikke best. En het is echt nieuwsgierig om te zien hoe het straks uitkomt bij de benedenboei. Een leuke wedstrijd om te zien. En Jelle Los met de skip komt ik wel alweer in beeld. Ziet ze, kan je gerust zitten? Dit is nog net uit, ziet ze. Nee. Nou, het rent wel los, maar het is nog net uit. Nee. Het rent wel los. Ja. Ja, lekker. Dan krijgen we helemaal links in beeld de Galmen Dammen. Maar we krijgen hier in beeld de 3 gebroeders. En de 3 gebroeders, rapapa, lijden op 8. Dus, die komt ik weer... plakje dichterbij. 2 plakjes dichterbij, denk ik dan. Oké. Had er in dit geval als eerstvolgende op de tonne giert, de ja of de nee, dat is de vraag even. Of zo de galmen dan we daar naar voren komen. Ja, interessant. Hier hebben we de gasmaders nog. Ja, wacht even, die zitten daar natuurlijk nog tussen. We houden het voor u in de gaten. Iedereen hier de koplopers bij elkaar, alle keer. Dit is een mooi shot, hè? Het lijkt mooi dicht bij elkaar. Nou, opzij is de Galmen Dammen hebben. Die hoort ik goed bij zitten. Keurig. Want hoe is het in het klassement op plak? Plak al 12. IFKS TV. Ja. IFKS TV inderdaad. Live vanuit de Lemmer. Vanuit de baai van Lemmer. De Lemsterbaai. Dan hebben we dus Galmen Dammen op 6. Dan krijgen we op Zoon de 3 gebroeders. Die binnen dus weer een plakje opschoot. Ja. Voor hun ik weer interessant. Dan krijgen we daarachter op plak 8 de Leenstra Boys met de Gasper. En dan zal Gerrit de Vries op Jochen aansluiten. Gerrit. En dan bloeit die trein die bloeit op 11. Rond het 11e plakje. Ja, die komt net echt naar voren, hè? Nee. Jammer voor die man. Nou ja, en daarmee, terwijl we zien dat de westenwind hier wel aardig naar voren komt, die komt hier als 10 om een ton naasten. Maar Jens, we weer omschakelen. De 3 gebroeders, die komt hier een Sander komen krijgen om een bovenboei. Ja. Ten opzichte van de vrije Friesene, hoe zit dat op het moment? Ja, bij 3 gebroeders stoen op 28 punten. Die leidt momenteel Sean. Dus die komt helemaal op 34. Dat gaat nog wel, hè? Ja. 34. Ah ja. En we hebben de vrije Friesena.
Die zit op trein, die komt op 23. Ja, Ja. oké. Dus die ben beide in op schoot. Dus daar onderling verhoor het net zo volle. En de Vries, maar de Treien Dwarpen komt hier als 11e weer om een boei. Ja, dus Age Banstra, maar de Vrijzin het beste papieren. Ja, die heeft de beste papieren. Terwijl wij inmiddels het klokje 12 keer tikt, is het ik alweer 12 uur fietsen. Ja. Dus we gaan toch heel langzaam naar een... apotheose. Apotheose. Ja, zeker. Hier de hoop op zegen. Ik mijn protestvlag in het wand. En de verwisseling. Dan de verwisseling weer ietsje uitzakken. Ja, en de skekel, maar ja, los die liep het ik dichtbij te komen. Ja, bij dat groepje van 4, 6 maar 5 fjouwer in de voorste fjouwer. Dat is toch een koert. Die zullen de jongens van de Eelkje die toch wel... die toch wel als eerst om die tonic in. Verriek voor jou net, helemaal rugs in beeld ziel ik in mijn witte zeil. Maar volgens mij je hebt die net bij us. Het is de Eelkje 2 die als eerste om die onderboei giert. Dan zal de jonge Jan daar op de logische volgorde achteraan komen. Ik ben benieuwd wat ze erachter dwangen. Ja, hij pakt een van de 2 misschien. Ik nog van die achtervolgende groep die oren tonnen. Want die Vrije Frisena die kwam daar toch wel heel goed wijkrek. Ja. Misschien dat we dat op de track and trace schenken hoe dat zich op het onderste deel van die, van die line verdeelt naar die gate daar. Ja, dat jouwt het mooi aan dat dat er toch een verdeling komt. De Vrije Frisene die pakt inderdaad de linkerkant. En ik denk dat uit en thuis daar ik voor kiest. Dit is ook weer iets, hè? Doe je nog even wat aan? Gaat er nog wat gebeuren? Wil je nog iets? Toch net. Pak toch weer. Uit en thuis pak toch de rechterkant. En Jelle los met de skekel ik. Dus dan hebben we de Vrije Frisena als enige om de oren boei. Ja, wie niet waagt, hoe is het gesprek met de gewet? Ja. Ik ken hem al een maatje, maar ik doe het net. Nee, zo wel kennen, hè? Jawel. Maar dat doet het net, hè? Nee, ik doe het net. Hier in slagvolgorde dus om de rechterboei. Eelkje 2, de jonge Jan, doet een thuis. En de skeerkel. En die skeerkel die sluit toch echt wel aan bij de kopgroep. Ja, klopt. Wat kreeg ik zei. Die is in het vaderwinsje ratje er toch mal hinnen dreun. En dan doet hij, dan kan hij nog wel een belangrijke rol spelen in zijn kampioenschap op het tweede plakje. Joet. Maar ik om de eerste 2 plakken natuurlijk. Dat zal ze even zien. De finish hebben we er in ieder geval nog net in. Dus ik nog... Sorry dat ik die onderbrek. Rugs in beeld alweer naar de stuurbotsklap gaat. En de jonge Jan Egeliek. Ja. Zal de Utentuus waarschijnlijk wel weer iets langer, toch? Dat denk ik. En dan is de vraag, Aarsen. Hoe komt Age Banstra met de Vrije Frisena uit die oren hoeken wij? Dat gaat voor hem ook een belangrijke wezen. Ja. Terwijl we hier het achterveld ik langzaam naar de tonnen gaan joggen. Ja, dan gaan we toch haast richting een kampioensfiets, hè? Ja, we gaan haast richting een kampioen. Zodat het nou is, het is echt heel spannend. Ja. We kunnen er eigenlijk nog helemaal niks van zeggen. Ja, wel dat het tussen de jonge Jan en de Utentuus gaat. Maar het luidt er nou zo voor op dit moment dat ze eigenlijk op gelijke punten eindigen. Ja, en dan komen de orenfactoren om mijn hoeken. Eerste plakjes, tweede plakjes, die hebben ze gelijke volle. Ja, zes het maar even. We houden hem enorm op de hecht, hè, wat dat betreft. En, maar het is voor u zeker makkelijk iets, hè? Ja, het is voor u meeste momenten dat ik weet, dit moet je alleen maar bijhouden kennen. Zo gooi je voor de leeuwen.
Ik heb er ook medicijn voor een bepaalde dingen. Al is het daarvoor? Goede kader in, maar ik zit hier ook te trillen in mijn stoel. Je wil de goede informatie, ik Jan. En dat het dan net lukt. Ja, het lukt wel, maar je hebt er wel een heel soort moeite kosten totaal. Ja, maar... Oh, verschrikkelijk. Ja. Ja, we zitten uit en thuis die er in één lijn met de jonge Jan draait is. Die wel een beetje les heeft misschien van de Eelkje. Ja, dat moet wel heel goed, hè, de Eelkje. Maar ik denk dat ze... En dan liep het dat ik deze richting zou zorg, kan ik me haast net voorstellen dat de Vrije Friesena daar ontzettend luxe die orenhoeken bij komt. Maar Nou, dat is ik altijd lastig, omdat daar je de jipte net daar hebben. komen ze al aan. Ja, we zitten je net. Maar ik zeg het in mijn linker eeghoek dat ze er al aankomen. Ja, dat is wel even belangrijk dat dat deel... Ja, daar komt er in beeld. Ja, shit, hartstikke mooi. Ja, die had hem net super. Die zit net in de klimmende klap. Nou is het natuurlijk wel ontzettend... Nieuwsgierig. Leuk om te zien hoe die dan werd ten opzichte van de Utentuus en de Skeerkel uitkomt. Want het gaat in zijn geval echt om elk puntje. Ja, dat klopt. En het liep het ik dat de jonge Jan best wel dicht bij de Eelkje 2 kwam is. Ja, en de Vrije Friesena. Daarboven. Die klapt dan maar boven. Dat doet ze goed. Het is de tweede route op rij dat het zo gaat. Oftewel, dan scheelt dat net alles. Dan denk ik wel bij dat de Eelkje 2 en de jonge Jan in dit raakt wel weer wat losser komen van de achtervolgers. En we hebben hier rugs in beeld naast de Skeerkel nog. Die is nog iets verder die hoek ingaan. Ik ben benieuwd hoe dat uitkomt. Het ziet het deun op. Ja, dit is toch mooi, want dan is een hele weekend die zielerij alles en dan gaat het hier om puntje werk. Ja, ik vind het ik. Dat is toch kicken? Ik vind het ook prachtig. En uiteindelijk, we hebben natuurlijk maar een beetje wie begonnen, maar we uiteindelijk alle watertypes wel gewonnen. Ja. Dus ik heb ik spreken van een allround kampioen, hè? Ja, we kennen wie het ik wordt. zeker spreken van allround kampioen en dat is gewoon hartstikke mooi. Ja. Links in mijn ego gaat de Eelkje 12 weer maar boven je shirt. De jonge Jans en ik trode wing in. Terwijl de toeters vast van een van de schip van Stienstra van de Wal komt. Gokkixa. Ja, dat Gokkixa. Stienstra van de Wal. Bedankt dat ze ze heren wel even verneukt heeft. Ja. Dikke. Je ken ik joehoe of kom oproepen, maar zo'n toeter hoe de muis net. Nee. Maar dat is wel veel geluid, maar we waarderen het enthousiasme. Ja. Ja, mooi. Het is een mooie skeptisch iets, hè? Ja, dat is sorry. Het is Ja. prachtig. Ja, het is echt een genot om te zien. Ja, en hier zien we de Vrije Friesena en de Utentuus. Ja. En waar is dan de Skeerkel? Want stel dat de Skeerkel, daar is de Skeerkel. Stel dat die nou nog voor de Utentuus komen kan zitten. Ja, dan is het wel zo dat dan is het wel zo dat de Utentuus een probleem heeft. Maar ik denk dat het al wel wat afvalt. Utentuus gaat aan de bakboord en dan hebben ze natuurlijk voorrang op de schipmoestuurboord en de Skeerkel toevallig op stuurboord. We moeten het even een beetje zien hoe het komt. Ja, absoluut. Maar die gaat wel aansluiten, denk ik. Ja, ze hebben echt een mooi windserie, hè? De Jelle Las met de Skeerkel. Prachtig. Ze rennen wel uit, hè, de eerste 12 weer. Die bent dan weer even loskomen van de achtervolgende groep. Ja, klopt. Ja, en de Vrije Friesena had ik een lietsgotje maken, vind ik, ja, maar de Utentuus. Ja, voor de Utentuus om echt zeker te wezen van een eventueel kampioenschap is het toch zaak om wel die ontsluiting te houden. Ja, dat... Dan zou je nog aan zijn rugs in beeld... ik nog ergens wel weer de Skeerkel. Oh, ja. U wordt op uw wenken bediend. De dat is onvoorstelbaar. Ja, dan is het voor de Utentuus. Die raken dus het contact met de Vrije Friesena wat kwijt. Het de Skeerkel in de nek hijgen. Het is toch even een omskeerkel hier, denk ik. Terwijl je Sjoerd Hofland dus ik even versterking komt. Die komt je binnen, het is alias het rekenwonder.
Ja. Ja, en nou wordt het, jongens, dit wordt het nou kennen we saffelen meestal. Ik ben blij dat we geholpen worden. Maar het is wel, het is een spannende. Terwijl we hier nog maar even het hele speeltje in beeld zorgen. De Elkje 12 dus nog op 1. De jonge Jan op 2. De Vrije Frisena op 3. En is het dan nog? Ziet ze voor de jonge Jan misschien op dit moment? Nou, ik heb even de analen. De analen. Ja. Maar het schijnt wel genoeg te wezen. Nou, we alles even bij elkaar optellen. Dan hebben ze. Hè? Ja. Dan, want Sjoerd Hofland die komt hier even binnen. En Jilles. Jilles. De favoriet van Vermeetje. Ja, de favoriet van Vermeetje. Vier ik in druk. Maar. Dan is het toch zo dat ze krijgen gaan, de jonge Jan. Want ze hebben dan beide 2 eerste plakjes. Ze hebben beide 2 tweede plakjes op het moment dat het zo bloedt. Ze hebben allebei de 1 derde plakje. De jonge Jan had zo'n als minste, Luc Elzinga als Jochen als minste. En dat is dan... En de jonge Jan het betere laatste wedstrijd ziet. Dus de jonge Jan nou genoeg gaan om het tweede plakje. Ik vind dat wij maar, een stel vrijwilligers dat we het aardig onder controle hebben zitten. Maar ik vind het echt prachtig, want dit is natuurlijk gewoon in de B-klasse een hartstikke mooi kampioenschap op deze manier. Want ja, ik bedoel, Jens, wij zijn zelf ook een keer tweede worden. Oh ja? Maar lieken ze op punten. Ja. Nou, dat binnen dan jouw spannendste wedstrijd in je carrière, zeg maar. Maar dit is ik zo'n geval. Absoluut. En het juist er onder de titel hier met er nog even hoor. Dat bloeit je altijd bij, zulke momenten. Dus dat is gewoon redelijk spannend. Punt. En het is ook weer mooi dat we hier collega's hebben die ons er ook in bij helpen. Hè. Die zitten hier boeten, ons hok. En die Jerry's commentaar nou ik. En die helpen ze gewoon even om te zeggen van... hey jongens, je hebt het even mis. Wel mooi dat ze zo bescheiden binnen dat ze eerst even een klapje, hè? Ze komen net samen binnen. Nee, ze staan eerst aan het binnen. Maar het is ook wel iets wat even urgent is. Absoluut. En dat is ook mooi. Want wij zitten natuurlijk ook met kop en schouders in die wedstrijd. En als je dan daar mooi even in alle iets wat meer rust even mij rekening kennen, dan is het mooi dat we elkaar zo helpen kennen. Absoluut. Waarvoor dank. Maar... Jette Torrijen, Dwarpen nog in beeld. Ja. Die komt net naar voren zoiets, hè? Nee, die had het Jude net helemaal. En dat is wel jammer voor de man. Dus zie je het allemaal wel zien, een valske start. Terwijl we nou zorgen dat de jonge Jan helemaal achter in beeld de linkertonnen pakt. En dat de Eelkje om de rug giert. Ja. Oftewel... alles of niks. Ja, weet ik dan wel heel... Zo moet het laatste rakje bij, sorry. Ja, dat Jervaas, dat denk ik haast vol. Maar wat ik dan wel nieuwsgierig vind is, zo'n die man bij de jonge Jan, bij Bad Westerhof, zo'n ze zelf in de gaten dat ze nou uit op kampioenskoers lezen. Dat vind ik altijd wel nieuwsgierig. Ja, absoluut. Want dat is ik nieuwsgierig. Het komt nou ook echt op de details, hoor. Ze hebben bijna... Ja, dezelfde reekshield. En dat is ook bizar, hè? Dat je gewoon praktisch alle keer dezelfde uitslagen varen. Dat je dus elke getal die we lezen kennen, terwijl inderdaad de 2 schoppen te jaren binnen voor de finish, maar dat je alle keer haast dezelfde serie varen, maar ongeveer haast dezelfde uitslagen en het aantal eerste plakjes, tweede plakjes. Dan hebben we het van de weekend met Maaike de roer gehad dat het, dat zou misschien Safir zult net komen zijn we toen. Maar het liep er toch wel in de buurt te komen. Dus is het in dit laatste cruiserak is het alle hens aan dek. Ja. Dus even zien. De Uten thuis. Ja, de Vrijversen heeft toch echt een gotje met Uten thuis. Ja. Ja, en Jens, wat zou je dan? Zou je nou achter de Vrijversen onvaren of zou je de orenboei pakken? Alles of niks? Ja, het is een beetje lastig. Je zegt, de Elkje 2 en de jonge Jan, dus 2 verschillende kanten nu gaan. Dus daar heb ik geen grip op. Voor hetzelfde gaat de jonge Jan hier naar de eerste plak. Ja, dan is dat wat het is.
Dat kan in dat geval die natuurlijk net vol aan het wand. Je kan aanvallen, maar ik denk dat je vooral met een hey, hoe is de wien en wat is gewoon weer even rationeel nadenken, wat is de goede kant? Waar doe ik de goede dingen aan? Terwijl we de elke 2 hier naar het stuurbord draaien joggen. Het is... Die kiest het af voor om over te steken nou. Ja, het is echt wel spannend. Hier dus links in beeld, dat moet de Vrije Frisena wezen. Ja, die het hem mooi hè. Daarachter komt de Tuusno om tonnen en de Scheerkel zult daarop volgen. Net voor de Vrije Frisena zit nog weer de jonge Jan, die zit net volle minder hè. Nee. Ja, als de man moet stuurbord beter hij als krek, dat zou ik betekenen dat de Elkie 2 die nou helemaal bovenin de maar op stuurbord zit, dan misschien nog wel wat lekkerder heeft. Ja. Ja, dat is maar krek even hoe het uitkomt. Dat het spannend is zeker. Ja, klopt. Ja, de 3 gebroeders, die is wel voort van het podium, net Jens? Ja, die leidt in alle consternaties met we dat nou ik heb wel even zien. Dat is Ian 2 die we net joggen, 3, 4, 5, 6, 7, die leidt op een 8e plak. Ja. Dus die, zolang die Vrije Frisena hier op treien vaart, is die out of the game. En we zullen de treien dwarpen nog steeds ongeveer op een 10e en 11e plak. Dus die gaan dat ik net red. Dat betekent dat Age Banstra met de Vrije Frisena op dit moment nog steeds op een derde plak in het klassement leidt. En die heeft gewoon nog totaal net in de top 3 zitten qua klassement. Nee. Wat voor serie heeft die staan ziet op dit moment? Ja, een DSQ, een Zoon, een Fjouwer, een 10, een Fjouwer en een 4. Ja, op die 10 en die DSQ nou redelijk constant. Ja. Maar je wordt erbij zeker. Absoluut. En dan leent dat wel, hè? Constant zielen. Ja. Ja, en ik denk toch echt dat de Elkje 12 daar hartstikke mooi heeft. Ja, ja en je de vlaggen mooi om te zien, hè? Helemaal onder in beeld op het finishschip. Die vlaggen staan vrij royaal voor de stuurbootklap. Dus het mij raar vergissen had Elkje 12 daar net gewoon ik nog een hele goede haal maken om naar de eerste plak te bloeien. Ja, Wiels de jonge Jan hier in beeld om net gek het volgens mij. Nee. De grap is dat natuurlijk die jonge Jan helemaal uit de hoeken komen moet en dat de Elkje 12 nou op dit moment gewoon echt richting hier helemaal rechts in beeld. Ik echt al richting de finish komt, dus die leidt echt wel een heel eind dichterbij. Ja, die leidt echt een heel eind dichterbij. En die vlaggen staan goed, hè. Daar hebben het altijd zo bij zelf ik een hoop naar, hè. Ja. Dat de vlaggen op het mar. Hey, jongens, weg komt die Wienwij. Ik denk dat hij nog beter wordt. Dat ligt het al op. En er is druk. Ja, hier, hij kan in één keer op die boeien houden, haast. Ja, dat is machtig. Is dat leuk, man, van die man. Ik bedoel, de hele week een beetje middenmoot, een beetje dit, een beetje dat. En dan trap je hem gewoon in die laatste pot, trap je hem gewoon nog even naar een eerste plakje. Ja, dan is het er haast. En dan is de vraag waar de jonge Jan haasten is. Ja, die komt er ook al. Maar hier zien we in ieder geval de Elkje 12. En ze klappen al wat op dek. Het moet al heel raar komen om het eerste plakje net herrie. Zo'n kou uit de lucht vallen kunnen, maar ik denk het net. Deze week nog net zo'n. Nee. Vaak goed gaan, maar net zo'n. Er is zelf wat afvallen. Maar ja, juster hebben we even met ze praten wat Jens ik al zei. Ja. Terwijl we zeggen dat de wien hier op die vlaggen onder op het schip. Ik weet wat verrooien. Ja, en we zullen zien in windrichting ik verrooien. Ze komen er wel verdelen. Dat is er redden. Maar dat jouwt ik aan dat ze aast nu bakboord weer beter uit die oren kan komen. Ja. Maar goed, begin is dit even Bichenne. Ja, is toch mooi. Was het juist zei dus. Is een gesprekje met ze. Ze woont toch wel wat beter nog. Nou ja, we beginnen er even naar zien. Ze woont wat beter, maar het hier moet ik beter. Hoppakee. Prachtig. En wij die verrekte toeter, hard op met het ding. Ja, kom jongen. Hard op met het ding, de toeter, het is verschrikkelijk. Net normaal. Maar er komt een jonge Jannik hoor. En ja, dat is één zin. Want dat is gewoon in principe altijd Sablote kampioen van de B-klasse.
Die wil ik graag in beeld. Ja, die komen we graag in beeld. Die zoent het zelf in de gaten. Nee. Aan deze zwittervrouw te Sjen Wol. Ja, ik denk het niet. Ja, ja. Ja, mooi man. En ze zien wel even naar. Nou is het toch even naar Ja, Alwaarts, nou, hè? er is Futtelien bij de schoorsite en nu even achterom kijken. Ja. Dus dit is voor hun prima. Meer zijn net met Wan. En dat had ze hartstikke goed in. Ja. Als je... Ja, dat uit de thuis is nieuwsgierig wat er vrij verzenen zit. Ja. Ja, die zit daarboven. Ja, nou ja. Oké. Nou, dit komt voor de vrije verzenen wel goed. Maar de uit de thuis is toch wat je door de wingong daar op bakboord. Om toch te proberen. Maar We hebben de vrije Frisena op treien. die liet hem een beetje vallen. En die doet dus hele goede zaken. Dat hing het ook even voor het orenverloop nog weer oud. Maar die doet dus hele goede zaken voor het treddenplak. Zeker. Ik weet niet of we er of de man denk ik nog in beeld hebben van de vrije Frisena. Maar die zat toch godverdikke. Hier hebben ze. Komt toch wel wat. Het duurt jaar een doosje komen ze hier aan de bak. Dan moet ze nog een keer door de wing. Uit de thuis draait. En ik denk dat ze de finish wel heel goed. Maar goed, waarom zoiets aan de tafel hoe dat het niet hoeft. Nog een keer de verdedigende tik op de thuis. En ik giet inderdaad Agen Banstra hier naar je treddenplakje hoort. Die man vooral je toch goed correcte goed in. Terwijl we in de achtergrond de scherkel wij komen jongen, dan moet u thuis wel weer op die het. Terwijl leuk om te vermelden onder in beeld die vlaggen op het stadsschip. Ja, is die nou heel lang Dus die weer voor de bakboordsklap net echt lekker. Ja. Dit is mooi, hè? Ja, ze bent het, maar het is nog wel even ouderwets. Ja, het is voor hun echt ouderwets, want dat is... Maar ik denk dat ze heel goed in de gaten hebben, dat ze er heel dichtbij zitten, zodat dat het gewoon lukt. Ja. Nou, hier hebben we, dit is ik mooi om te zien. Even naar het achterdek de van de Utentuus. De Utentuus. Hier op het vierde plak. Het is dan mooi met hetzelfde zien, denk ik. Ja, zie je. En ik denk dat ze hartstikke blij mee zijn kunnen wat ze doen hebben. Maar toch ik wel de gelatenheid. Hè? Ja, ik denk dat ze het zelf hartstikke goed in de gaten hebben, maar ik vind dat ze het heel goed doen. Ja, absoluut. En chapeau. Maar dan hebben we de kampioensfietsen. Ja, de jonge Jan, met Bart Westerhof. Dat is de Ompeker zijn een mooi schipje, maar... ja, sorry, het is mijn favoriet. Ja, nou ja, bij deze doe ik een beetje gefeliciteerd. Ja, is goed. En dan... ja. Nou, hartstikke bedankt voor deze mooie dagen, Jens en Harm en ik natuurlijk. Ik vond het geweldig. En, doe ik, jongen. Ja, ik heb genoten. Ik vond het leuk om te doen. En ja, we gaan naar uw lieftallige collega. En wat heeft ze een mooie jas aan? Ze heeft een prachtige jas aan. U's Maaike, kom maar in. Ze ziet er geweldig uit. Dus, Goedje, de jonge Jan is kampioen van de B-klasse 2024. En de Eelkje 12 wordt je het eerste op het D-klassement. Naast me zit Jillet Banstra. Jilles, wat een allemachtig spannende wedstrijd, of net? Ja, die doen het echt net normaal. Wat een spanning, zit zoveel in. En zoveel wisseling en ik. Als het goed is, mijn neef treden we. Nou, jonge Jan eerste, echt geweldig. Ja, echt ongelooflijk. Want ja, bij Bart Westerhof op de jonge Jan moesten ze nog even achterom zien. Waar gaat de Utentuus hoe de finish? Want dan pas weten wij of we kampioen winnen. En dat gebeurde, hè? Kun je vertellen hoe het verder hoe de finish ging, de eerste? Ja, hoe heet het? Utentuus moest inderdaad verder worden. Ja, dan krijg je hetzelfde aantal punten. En dan moet de jonge Jan winnen op een tiebreak. En ja, echt geweldig hoe de shield is. En de E hier zit ik ergens zonder plakje en dan draai je dwarp me ik achterin. Ja, dus die hebben het echt verskieten eigenlijk. Ja, ongelooflijk. En een tiebreak sized, want dus ze hebben gelijk aantal punten, maar toch wint de jonge Jan. Hoe zit dat correct? Ja, er wordt zoen naar welke de uitslagen, eigenlijk hetzelfde binnen. Dus 2 eentjes, 2 twatjes en dan uiteindelijk komt er een punt. Dan gaan ze bijvoorbeeld alles hetzelfde. Ja, dan yield weer de laatste wedstrijd.
Ongelooflijk, dat Max net vaak mooi. Nee, dit is geweldig. Dit is prachtig. Ja. Wat spannend. Ja, en dan de eeuwtje tweede, de dijwinner. Ja, die hebben we jij nog net zijn bot voor een Sion, maar die kwam Joet goed uit de start. Ja, die kwam heel mooi uit de start. En inderdaad, het hele weekend nog net helemaal erbij. Maar Joet wel. En de jongen Jan achter die horen. Nou, echt heel knap die en heel super. Ja. Het algemeen klassement. Nou, de kampioen is bekend. Op nummer 2 krijgen we dan Luc Elzinga. Ja, als vierde. Hier dat verwachte things. Nou ja, hij had er voor knokt, maar ja, die krijgt niet genoeg. Ja, dat is wel dat is jammer. Dat is geen soerwezen. En dan de treien, want heb je wat ik nog druk om vochten. Ja, eigen hier Treidenwarpen en Vrije Versena. Ja, en uiteindelijk, als het goed is, ben hun het worden, maar ik weer een tiebreak. De Vrije Versena. Ja. 2 keer een tiebreak in de top treien. Ja. Is dat ooit? Ja, dus nee, net zoals nou. Nee, nooit. En ik net zo op de laatste dag dat mensen, ja, die gewoon Treidenwarpen die koert gewoon pakken, maar die zult het achterin. Ja, die juist het fut. Ja, jammer. Ongelooflijk. Aga Banstra die zit op de Vrije Versena. Familie? Ja, familie, neef van mij. Bemanningslid West, bij de Grutskoort. En later mijn eigen skipper doen. Nou, dat is super. Dus kist hem goed? Ja, zeker. Hoe reageert hij hierop, denk je? Nou, ik weet net of hij het echt in de gaten al had, maar ik denk heel goed. Ja. Dus er in de tent hier nog goed, zeiden we, nou, dit gebeurt en dat gebeurt, dan kan het nog treden worden. Nou, dat is hoe het gebeurt. Ja, hier dat verwachten van tevoren, dat hij in de top 3 zielen zoeken en dus volgend jaar in de A zielt? Ja, daar ging er wel voor. En hij biedt er ook helemaal mee bezig met klassement juist. Dus, en het is gewoon gebeurd uiteindelijk. Ja. Dat is geweldig. Fantastisch. Dus de mooiste volgend hier Tjindien Neef zielen. Dat kunnen we tenminste wel zeggen, want Toast is net op degraderen in de top A. Hielendal net, dus je is zelfs in de top 3 op het stuit. Klopt. Ja, is het spannend voor Dijik? Ja, we gaan het vol voor. We hebben 8 punten vrij op herren. En als hij eerste wordt en wij Jochen, dan wint hij. Maar nee, we gaan hier vol gas voor. Ja, dus die komen zitten wel redelijk in. Ja. Er kan natuurlijk van alles gebeuren. Zeker. Hoe ligt het mooi de nummer 2? Hoeveel punten zitten daar ongeveer? Ja, dat lukt het meer. Omdat zij gaan voor mij 4 of 5 van slechtste. Ja, en als ze daar 4 punten bij krijgen, dan kom ik er al eens bij mijn eerste plakje. Nee, dat lukt het meer. Dus om de 1 en 2 wordt strijden terug Jeste Mar en de sterke Jerke. Klopt. Die kunnen nog 1 en 2 worden. Ja. En dan op treien Do. Of herren. Of herren, Hooghiemster, mooi de Emanuel. Hier staat van tevoren toch, dat staat goed mooi man zoest. Ik hier het hoopt en we gaan er vol voor, maar dit is wel boven verwachting. Nou, wat we die in haar deel zetten met het skip en dan samen meedoen in een hier. Ja, want het is voor het eerst dat mooi dit skip meedost. En het is echt van helemaal niks eigenlijk. Van helemaal niks, maar dit is wel uniek. Ja, hier is het direct in de gaten. Nou, dat skip dat moet rennen, dit is een goed model. Het ziet er goed uit. Maar ja, het moet eigenlijk nog even. En toen de vorige seizoenwedstrijd, nou weet ik al, het gevoel wie al heel goed. En de hele weekend ziet het er eigenlijk wel tegenbij en Juster pakte het heel mooi uit. Ja, geweldig. Ja, dat was wel een beetje het doel. Dus zegt dat skip lezen en denkt, dit is hem. Hier mooi kan ik naar het podium. Ja, dat denk ik wel. Ja, want het verhaal is vanzelfs wel een beetje bekend. Maar ja, als je zo'n boord lezen just, of vrienden of kennissen van die... hoe zus je daarom dat een goed wedstrijd? Want er bloedt niks van hoor. Nee, ja, dat wie gewoon heel in blik wie het op een gegeven moment, maar de lijn is nog wel. En hij lag ook wat diepe in de modder, maar het ziet er gewoon goed uit. En de maatvoering, en alles klopte. Dus ik denk, ja, je kan wel wat van meidje. Ja, en het is ook een hele investering vanzelf. Ja, hoe doe je dat maar ook hoor? Wij klopt van 100, een soort sponsoren. Heel veel mensen ik op Natura die gewoon verf of Plamura sponsort. Of echt uit alle hoeken, uit heel Nederland. Ja, iedereen volgt het wel en zagen wij machinaal dit redden. Dat was het kind van. Nee, precies. Dan moest het wel safvol heel gaan en de verroer voor de hobby. Ja, dat is wel ja, het is een dure sport hè. Ja, nou, de troptrijden, mooi helje, dat is natuurlijk al fantastisch in het eerste jaar, dat is de mooi zielst. Ja, hoe zit je het zielen? Heeft een bepaald de tactiek die je het uit 64? Nou, ja, heel eerlijk, je het eigenlijk gewoon vol ervoor gaan. En een beetje misschien op herren letten. En dan gewoon, eigenlijk in de top wil ik zielen, top 3 en
dan mooi de kom in. En dan Joen de kom in, hè? Ja, machtig mooi. Nou, dat wees ik die heel soort succes mooi. Dankjewel. En de rest vanzelfs, hè, klikken goed. En we zullen zien als er Joen luist. In elk geval luidt de toptreien van de B-klasse daar. Maar op nummer 1 de Jonge Jan, op 2 de Utentus en op 3 de Freya Versena. Nou, schitterend. Dadelijk geven we de Lietse A en ook daar is het weer hartstikke spannend, Joet. Alle klassen die met nog een kampioen, behalve de C, die we juist er al bekend. Maar de zilver strijden we, Joet, op de baai van Lemmer. En dadelijk dus de Lietse A, mooi het commentaar van Johan van der Meulen en racer Pieter Herma. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Het Makkemer scootje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water. Having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind.
superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Nou, goedemiddag alweer. Daar ben we weer live vanuit de Lemsterbaai. De finale van de Lietse A-klasse van de IFKS. En het is heel spannend in de bovenin. Ja, we hebben het klassement tot nota hebben wij Bob en de Zwanneblom met 15,8 punten. Op de tweede plek staat Henk Frankena met het Abbegeerse Scootje met 16,9. Op de derde plek Diana Visser met 18,8. En op de vierde plek Erika Bosma met 19 punten. En die eerste fjouwer kunnen eigenlijk alle fjouwer nog kampioen worden. Ja, en dat ken ik nog van het oors gebeuren natuurlijk. Dat we een finale en een troostfinale in één wedstrijd joggen. Dat Herke Bosma en Diana Visser toch strijden om het derde plak. En Henk Frankena en Jelle Talsma om het eerste plak. Dus het belooft een spannende beetje te worden. Het wordt ook nog een hele rekkenerij. Dat ze krijgen in de B-hek. Dus dan komen ze op gelijke punten. En dan moet je dan vervolgens zien hoeveel tweede plakjes ze hebben, hoeveel derde plakjes ze hebben. Nou, dat kunnen we hier mooi zien. Dus de Zwanneblom met een 2 keer in 1 en 1 keer in 2. Het heb ik eens een goed zit, 1 keer in 1 en een 2 en 2 draaien. Dus dat kunnen al je meetellen als we richting de finish komen. Ja, en ze hadden al een hele minder wedstrijd zield. Deze wedstrijdweken, dus de punten van jullie tellen. Dus dit is echt een finale zat het graag zien willen. Ja, nou, hier is Jorre trouwens de tweede helft van de Lietse A, maar de Lietse in de Waardster. Op een jongere plak Welvaart zien je de broek op harder. Op Olf, hoop op Zegen, op Tolf, iets het leren, 13 tot Famkes, 14 in Friesland, 15 op Stekker, 16. En dan hebben we daar nog 3 achter met 19 deelnemers. Het Lietse Berg van Bouke van der Vaart op Zandje in de plak. Doeke van Martena, 18e en Jochem van der Vaart, maar het kanoontje nooit vermaakt. De heksluiter, maar 90 punten. Ja, en de Lietse A, die skippen die blue in de Lietse A. Dus we hebben geen drukte met promoveren degraderen. Dus we kunnen dus op de
kampioenrichter, Joert, hoeven net aan de achterkant te rekenen. Nee, dat maakt het dus alleen wat makkelijker. Daar zien we al het 4 minuten schat. Jongens, ik ben mooi op tijd. Precies 20 van 1. Zien we daar de rood-wit-blauwe vlag. 4 minuten nog tot de start. Ja, de W-vlag en dan komt straks bij de 4 minuten zijn komt de I-vlag erin. En het is Joert baan in, zou we van de morgen al zeggen bij de beide orenklassen. Het is een gatebaan, een op-en-delbaan. En de rode vlaggen die weer zorgen, die betekent dat ze die bakbeton moeten. Ze moeten de ton aan de linkerkant houden. En we zorgen dit even in beeld. Ze moeten de bovenwindse tonnen aan de linkerkant houden. Boei 1 en boei 2, want onderin hebben ze de keuze. Geven we linksom of geven we rechtsom. En de wind komt Joert uit het noorden. Dat komt van Ouwelaan. Dus er zit enorm volle in dit cruiserak. Het is een Leeds cruiserak, maar er zit enorm volle variatie in. En dit belooft een hele spannende beetje te worden. Ja, dat zeggen we juist direct. Dus het 4 minuten schat ondertussen. Wat je echt juist er heel mooi zeggen is, wie aan het begin van de wedstrijd juist er Westenwien, dan komt er van een mar, die wie heel stabiel. En juist er zeggen we de wien wat draaien naar het noorden. En dan krijg je dus die invloeden van het land. Je hebt de camping, je hebt het strand, je hebt de bjemkes. Dus je hebt een ontzettend soort wienskifting. Dat zeggen we vanmorgen ook al in de B en de C. Dat de wien kan alle kanten op draaien. Dat wel 20 graden, 30 graden ontdaan. Ja, en dat maakt het heel interessant in het cruiserak. Het is nu nog 3 hele minuut tot de start. Dus iedereen die gaat toch wat meer de lijn toe. Nou, en je zag ook in de Lemsterbaai, vooral in Noorderwien, dan is het eigenlijk maar heel kwad tussen de vaargeul en het strand. En dat houdt in dat het eerste cruiserak heel kwad is. Dus je hebt net zoveel mogelijkheden om voor te varen. Dat maakt het dus, ja, en iedereen staat natuurlijk op scherp om te winnen. Dus zijn laatste wedstrijd, de 6 van de morgen, dan gebeurt er van alles, vooral bij de start en het eerste cruiserak. Ja, en hier in beeld zien we de Hoop op Zegen en de Litie en de Walster. Die varen dicht bij elkaar. Misschien moeten we straks even zien hoe die in het klassement staan. Gele Pasma staat op een 9e plak. Ruud Vlieger staat op een 12e plak. Nou, er zit wel een heel groot aantal punten tussen. Dus die gaan Joet even... die ben Joet geen concurrenten van elkaar. Maar die strijden natuurlijk ook hun eigen wedstrijd. Ik al gaat het net om de podium plakken, maar die wil ik zo goed mogelijk eindigen, Joet. De track and trace, dat is wel even interessant te zien. We zien daar de Zwanneblom, die komt er van de kant van het startschip aan. En stiekem zien we even het Abegeester scootje. Het Abegeester scootje, die vaart nou Oost-Jubert bij de lijndel. Dus die komen straks, nu het nog 12 minuten is, komen die misschien wel dicht bij elkaar uit. Zonder ze elkaar opzieken. Je ziet het al, elke in ziet het zijn positie. Het startskip zien we daar linksonder. En daar komen inderdaad al alle skippen aan. Een aantal lezen al haast op de lijn. Dat is vrij betiet. Het is nog een minuut tot de start. En daarachter zie je de Gautemus en de Tietzelt leren op de tweede lijn. En ja, dit is meer er zijn nog meer mensen die dus van achter het startskip bijkomen. Dus ik ben nog net bij de startlijn. Dus die hebben nog 1 minuut en 20 seconden om daar te komen. Maar ja, er is eigenlijk geen ruimte meer. Want hier leidt inderdaad de avontuur. Leidt al haast bij de startlijn. We hebben de doeken van Matena die richting de ton giet. En dan is het 1 minuut. Het wordt nou nog heel lang. Nog 1 minuut voor de start. Dus hebben we Sander Meter op bakboord, Lietse Famke draait eronder. Ze leest daar eigenlijk alleen maar klapperende zeilen te remmen, want ze willen net door die line en ze willen rond te houden. Dat is heel mooi immers, maar de Lutgenine Smelterkop en Sander Meter, die hebben er een gat tussen. Dat houdt in dat je dan nog even rond te hebben om te accelereren. Dat wil je eigenlijk bij de start, dat het net deun onder je in je zit. En we zorgen daar inderdaad... De Zwanneblom die gaat nu achter het startschipdel. Dus die had toch wat een mindere positie. Die kan die nog een gatje vinden. Dat is de vraag of daar een gatje bij de bopperste tonnen ontstiet. Want hier is dus een hele aantal skippen dat gat behoorlijk tegen te gooien.
Hier zien we de pin. Dit is de linkerkant van de startlijn. Daar is een heel soort romte nog. En daar zie je meestal nog vol gas in een keer. We hebben een paar seconden van de start. En de Zwanenblom is dan toch eigenlijk krek wat te let. Maar zit wel helemaal dicht bij het startskip. En soms is dat echt een tactiek. Dat je denkt, ik vaar gewoon 10-15 seconden te let op een lijn. Maar ik wil wel helemaal bij dat startskip zitten. En waarom doe je dat? Omdat je dan elke keer wel in de tang hebt met je bakboord. En vooral omdat het een heel kwart cruiserrek is dat wel een veilige optie om dan boppen in bij het startskip te starten. Ja, en in de midden zeggen we de tijd zult leren, hopen zegen ben heel goed voor. Dus ik even naar de titelkandidaten. De eerste twee die lezen Safir, mogelijk als het kind uit elkaar. Abigail is starten bij de pin, is heel mooi voor. En hier bovenin de Zwanenblom, Jelle Talsma. Die leidt krek boven de Litsie in de Waadster. Ja, dat is wel mooi dat ze eigenlijk de nummers 1 en 2 een compleet verschillende startkoersen hebben. Dus de Zwanenblom van Jelle Talsma is bij het startskip starten. En het Abigailse scootje het helemaal de pin koersen. Maar we zullen zien, want het houdt te zien dat de Abigail's waarschijnlijk wel stuurboord bij de Bobston aankomen. En dat is natuurlijk wel heel spannend. Maar ze kwart cruiser. Je ziet hier trouwens de naaie dij als stuurboord achter Delgien. Die neemt hun verlies. Die komen heel min uit de startblokken bij. En die denken, laten we maar stuurboord achter Del. En de vrije Wien kiezen richting de dik. En de Noordvermaak die doet het ik rustig gewoon bij de start. Maar nou even zien naar de... Het lijkt er wel wat in of de Wien wat draait is. Het is, je kunt mooi zien, helemaal bob in beeld zul je meestal volle heugen onder Wien zien. Dan hier aan de onderkant Jelle Talsma. Er zit haast wel 20 graden verschil tussen. Dus daar bij de Pinnheim, wat het Abigailse scootje doet, dat kan best wel eens een hele mooie slag wijzen. Maar goed, je bent nog net bij de Bobste Tom. Nee, ze hebben nog lang net dwars. En hoe dichter dat ze erbij komen, hoe meer dat ze als het ware een rondje eromheen zielen. Maar het is heel interessant om te zien hoe vier dat ze nu uit elkaar lezen op een lijn. En hoe dichtbij ze straks elkaar in het kruisstrak treffen. De Zwanenblom had het X-Joe, die is hoe staag gewoon de stuurboordslag in. Lijkt me net onverstandig. Hier zie je echt weer hoe enorm verschil in hoeken. Hè? Je de naaie dij onderin en de boppen in de Zwanenblom. We jij ondertussen een heel soort kabaal hier. Volgens mij ben dat de Elkieman die feestend vieren de dag overwinning aan hebben. Nou is haast elke die een oestag, alleen dat de dubbelstjentjes, maar de opsterken die varen naar uw bakboord richting een de sluis, maar de rest is al hier oestag, oerstuurboord richting het strand. En je keer zien hoe enorme verschillen er binnen. Want nu heeft het Abigailse scootje helemaal aan de linkerkant een hele minne hoek ten opzichte van degene die hier ruchter die je naar onderin het beeld zag. Dus ze kijken in zijn fantastisch mooi en nu is hem weer min. Nou ja. Ja, maar ze zit natuurlijk een heel stuk heuger, hè? Ja. Dus dat betekent dat ze toch wel eens heel gunstig bij die ton uitkomen kunnen. Nou, ik dwaai je het eigenlijk net zo vol op de sussen wat de goede hoek is, want het is, nou ja, het is een minefield eigenlijk, Joert. Het is overal keer weer een vlaagje min of goed wezen. Dus het zal echt wel beloven om spannend te worden tot het laatst. Ja, de kist er moeilijk op anticiperen. En daarom is het extra om goed om beginnen te zien wat door die oren schippen, wat gebeurt er met de Wien en wat doet het waar. Het Sintje kan er niet, ze krijgen een hele spicie bij, had ik invloed op de Wien. Maar nou, als we het sas joggen, dan lijken de Abigail's daar toch wel een hele mooie slag te hebben. Daar helemaal boppen aan het veld. Dat was krijgen rugzijers, of wat winnen nou in het beeld. Maar dat is mooi om te zien dat ze daar wel een eind uit liedje te lezen. Ja, en de Litsie en de Waster, hier links in beeld, die had ik een hele orenhoek dan. Wat een verschrikking is ja, dit. dan die orenskippen hier. Maar is dit een shame, jongen? Dit is toch om zenuwachtig. Ik wil al zenuwachtig en ik zie wat is mij. Nee, ik snap die helemaal. Ik viel me die mij. Oh.
Het gaat echt alle kanten op. Ja, en we zijn krijg Litie en de Waaster, die moesten een hele eind del gaan. En dat hield natuurlijk ook weer van de Zwanenblom. Dus het gaat heel bot in hechten tussen Abegeer en de Zwanenblom. Ze liggen net bij elkaar, maar ze zielen in dezelfde slag richting de tonnen. En, Nou, hier zien we de naaie dij en de broekophouder. De liedjes op het tonnen te zielen, maar pas op, die mag nog best wel een stuk zielen. Ja. Hier zien we inderdaad de Zwanenblom, het witte scootje. Zien we daar aankomen oer stuurboord. Maar die gaan daar dus achter de naaie dijdel. ja, ik denk dat ze even terugzielen om de tonnen dwars te gaan. Dus de naaie dij ziel de stuurboord achter elk in die del bij het stadskip. En vat nou weer bakboord voor de Zwanenblom del. Ja, dus zo helden ze dus op in die vlaag, in die winddraaiing. Sabbel draait weer, extreem. En nu komt vanuit de midden de avontuur, die maakt de slag naar bakboord. En die lijkt nou wel op het eerste plakje, nevens mij. Nou, dat is maar bij de Gielotonsje en Autoleit. Ik doe er niks met te zeggen. Nee, maar ze zijn nog vrij dicht bij de ton en bakboord, dus dat komt heel mooi uit. En in de rechterhoek is Jove Abegeer. Die komt er ook heel dicht bij uit, maar zo daar een gotje komen. Ze hebben wat ruimte nodig, omdat ze de zeil nog stuurboord hebben. Je ziet wat mooi de avontuur. Er is een beetje helling, een mooie hellingshoek, dus die lekker druk op het zwet. Ik heb mooi de tonnen aanzielen. Daar rug je wat Abegeerse scootje. De nummer 2 in het klassement. Die toch wel een mooie slag likken te meidje. Ja, en die draait hier onder het Gautemer scootje van Diana Visser. Hetzelfde trucje die Diana Visser juist ik al nevens mij, maar het is wel krap. Dit is wel krap. En ze kniepen hem natuurlijk helemaal omhoog. Ze ziet het natuurlijk wel binnen 3 skipslengte van de ton. Ja, maar als ze dan draaien, dan hebben ze er geen rug op. Zo, daar klappert die fok al. Oeh, dit is heel krap. Heel krap. Heel krap. Geen gang. Opstekken. Diana Visser die kroept er helemaal omheen. We zien het hem dan met vuile wind aan. Ja. Nog wat meer naar je. En dan is het maar de vraag of Henk nou, ze Franken om die de ton gong er helemaal uit. Helemaal uit. Ja. Ze blabberen daar komt er naar je dialoog, die komt echt hoe ze heen. We kunnen het nou net zien of hij de tonnen wolf net helpt. Nou, als hij de tonnen rekkert? Ja, nee. ja, hij komt er wel in. Ja, hij komt er mooi mee. Oké, dan is Maar dat hij klaar. leidt helemaal voor En vlak daarachter de Zwanenblom. Hè, ja. Dan komen ze toch wel heel dicht bij elkaar uit. Safira, De Zwanenblom doet zelfs in dat gat. Ja. Ertussenin. Ja. Dus die valt voor de hoorn. Voor het binnenste weg. Die denkt Henk Franken valt helemaal neer. Dus ik prik hem ertussen. Dan ben ik aanstaan bij de spreader. Ben ik nog bij binnenste. Je pakt Jelle Talsma toch wel? Ja, die pakt hier een tweede plak, zoals hij zei. Ongelooflijk hoe die hem hier tussen prikt. Of een derde plak, moet ik zeggen. Ja. Maar het Abegeerse scootje, die leidt er natuurlijk heel dichtbij, maar in een iets mindere positie. Hij heeft nog steeds geen gang. Jelle Talsma die is nog binnenste bij de spreader. Hier zien we de Litie en de Waardse die enkel aan het kniepen is. Daarachter de 2 famkes. En daarachter zit Herke Bosma met het Lietse famke. Ja, die blijkbaar toch wat minder goed uit de startblokken bijkwam is. Ja, we zijn krijg al dat er een soort finale en troostfinale in de wedstrijd binnen. Maar voorlopig kunnen we wel even stellen dat er van die troostfinale net echt sprake is. Nee, hier zien we het Lietse famke helemaal de kop in de wing. We zien het hem daar om die gieletonnen heen te proppen ongeveer. Daar het Lietse famke boven, daarboven hebben we dan de Lutgediende smeltenkop. De 2 famkes zitten op de ton, dus dat is duidelijk. Ja, dat kunnen we hier wel constateren. En Dus uiteindelijk komt het Lietse famke er toch nog wel wat ongeschonden uit. Maar die heeft weg in gang. Die heeft geen gang. Ja, Pieter Jansma maar aanstaan en strafrondje draaien. Het is wel belangrijk trouwens dat je dit dan wel om de ton heen binnen. Dan heet hij in ieder geval hellen en dan kun je het strafrondje daar aanstaan voor de winsteraak. In alle rust uitvoeren. Daarachter
De doeken van Martena, die helpt hem wat makkelijker. Martena wil een beetje kniepen, maar ligt hem wat de hel in. En daarachter komt dan Jochem van der Vaart en de hekkensluiter, de opstekker. Zorg je dat er daar een protestvlagje had? Ik ga net zo'n... Nee, dit is de Lutgelina. Ja, die had ik een protestvlag. Oh, nee, dat zeggen we van de morgen al. Een soort maar hele vlaggen aan het wapen in je wordt. Ik vond het allemaal vervelend die laatste dagen, want dan word ik even voor naar de feesttent. Dan zit het weekend erop en dan maak je eerst naar de protestkamer. En nou is even de vraag welke tonnen kiezen ze straks met de gate onderin? Blijven ze hem wel vasthouden of zien ze ook de vrije rond? En dat is toch ook wel weer risicovol, want het draait je sabot in de baai van Lemmer. Ja, je kan hier de rugterton kiezen en dan heb je vaak de slag hoe bakbaar wordt richting de maar. Richting de vaargeul naar de sluis. Daar kan soms wel wat meer winst in, heb je het idee. Of je pakt de linkerton en dan ga je meer richting het strand. De slag richting het publiek. Nou ja, ik zeg van de morgen, ik nog net echt chocola-affirmatie welke slag nog het beste wie, Johan? Nee, het rand oorlog en alles er elkaar heen, hè. Dus ik ben blij dat ik die keuze hier net hoef te maken. Ik kan achteraf mooi vertellen hoe het weer, wat het beste weer. Let je dat jammer wel. Nou, je ziet jouw witte scootjes, het Lietse baan. En Sander Meter die daar nog een heel goed wel een lieken uit te vjechten, maar dat gaan ze toch, nee, kijkt toch weer waarom. Ja, Sander Meter die we toch ik wel van iets zeggen de laatste dagen, maar je hoort even net. Misschien al even een beetje de feesttenten verkend, juster Jonne. Zo, en de Lutger die in de smelter komt, die jaagt hem omhoog. Ja, misschien zie ik het die positie van de linkerton. Ja, die gaat richting het Lietse Famke. En die wil, denk ik, beziekje de boven te komen. Om ze wat wien uit de saai te hellen. Dan moet de Fokkeloe er wel eerst weer in. Ja, en dan... Hier zien we nog even mooi die tonronding. Het Lietse en de Woord prachtig eromheen. Die houdt die oren vuilen wien en het Lietse Famke direct de ton. En ondanks die penibele situatie denk ik dat dat misschien ook nog wel een gelukje weer voor Herke Bosma. Die nou Gazia maat in naar voren zielen maat. Nou, hier ben we bij de gate. Avontuur die had toch wat een voorsprongje nam. Die had een vrije keuze en die neemt de linker ton. De ton richting het publiek. Ja, dat is een veilige keuze. Als je voorop leest, dat hebben we een keer strikkeluitlijn. Als je de linker ton pakken, dan heb je in het kruisrak 1 bakboordslag meer dan als je de rechterton pakken. Dus tactisch is dat een iets voordeel. Daarom zul je wel vaker, als je het net weet, pak je gewoon de linker ton. En dan maak je maar zien hoe de wien draait. Rechts zullen we nou het Gautemerscootje om de ton draaien en links de Nijdij. Dus dat gaat mooi alle kanten op. Ja, en het Gautemerscootje die leidt doordat de Zwarreblom Aberge in de gaten had, leidt het Gautemerscootje nou op een tweede plak in het klassement. Virtueel zitten we dan maar even. Ja. Dat hier wel begin van de weekend naar tocht. Nee. Maar dat is een hele knappe prestatie zo dat wezen. Hier zien we de Zwarreblom. Die had natuurlijk maar 1 opdracht en dat is Aberge erachter te houden. Aan de andere kant met ik wil de Gautemers in de gaten houden.
We krijgen zoiets al binnen in die commentaar op die boeironding. Dat kent dan net, zei er. Nee, dat heb ik even net zo, maar dan... Ja, dat is wel mooi als wij hier net commentaar houden. Dan zitten we al hier op dit skip de Stuart. Dat je alweer commentaar. En dat is, daar zit je er maar 12 commentatoren. En dan is er een soort commentaar in. Zeker, ja. Ja. Tenminste, kijk ik maar 15 man ontrekken in waar nou kampioen worden zo in de B. Ja, hebben ze dat goed uitrekken? Ik denk het wel, hè? Ik denk het wel, ja. ja. Ze hebben op een fax naar die FK gestuurd en die kent ze ook nemen. Nou, het veld waait je alle kanten uit. Hierachter zien we het wel famkes, die hadden een strafrondje draaien moeten. Dus die zullen er wel helemaal achterom varen. Je ziet toch wel dat de meeste een likje te kiezen van de linkertonnen en een peer van de rechtertonnen. Ja, de abbegeesters die lijnen onder de Zwanneblom, die zijn nog startgang. En de Zwanneblom centrum. Die gaat nog een stukje verder naar de dik daar. Het Lietse Famke pakt je de linker tonnen. En ja, die gaat er toch wel rom omheen, hè. En dan zoen je ze Lutger die kan hem daar tussen stekken, maar dat doen ze net. Nee, ik denk dat het wat vertekent, want die zit er echt behoorlijk wat onder. Een beetje zo dezelfde draai maken. Je ziet Joost Terpstra die zo sterk al. Je ziet pak wat slag. De rode vlag. Protesten. Altijd maar even wachten of ze er bij de finish nog steeds in hingen. Soms is het een beetje dreigen, een beetje druk zetten. Dan zie je de orten moet zoeken om een strafrondje te draaien. Ja. Nou, er zit weer aardig wat mensen hier op het dik. Dat is natuurlijk prachtig zien hier. Op het water is het mooi, maar dat je ook in boord had dan tunstoeltje mee. Thermoskantje koffie. Verrekijken. Precies. Ja, je paniek, joh. Kun je ook naar huis? Wat? Laat je naar huis. Ja, hier zorgen we de avontuur aan de rechterkant, die op kap leidt, maar wel wat leger. En daarachter de Nijerdij, maar daarachter de Zwanneblom. Dit is de 12 famkes, zullen hekkensluiter wezen. Ja, de Zwanneblom gaat ik door de wind. Ik kan waarschijnlijk in één keer de tonnen aanzielen. Het is nog wel even de vraag of dat avontuur hem helpt. Nee, de avontuur zit er. Die maakt ook beeld uit. Dus hier de Nijerdij, die een klapperende vak heeft. Die helpt hem ook net inderdaad. Dus die krijgt waarschijnlijk nog een enorme skifting. Die moet vallen, maar Della, juist het al, een winddraaiing en die moet op in zijn... Ja, daarboven zit de Welvaart, die zit er ook heel mooi bij. Die krijgt een hele mooie vlaag. Zorg eens hoe hij dat hij hem ophelpt. Die had hem, lijkt het nou gigantisch hoe zield. Ja. Maar dat weet je net, want je bent er net met de toon. Nee, pak die romte maar wat, want ja. Het kan samen oorzaken. Ja. Kijk ik de volle meters maatje, joh, en dan wist de wedstrijd denk ik aan mij. Nee, dat klopt. Het is goed, echt ziekje naar de goede route, de goede baan. Net een meter te volle zielen, maar ja.
Maar daar komt ook stuurwoord. Ik dat... volgens mij het Gautemer scootje hier. Hè? Die gaat voor alles tel, dus die pakt hier even het eerste plakje. Nee, dat is de avontuur trouwens, die je verduikt. Ik zeg het goed. Nee. Het is wel de Gautemer, ja. Het is wel de Gautemer, juist. Ja. Dus die hebben de rug de ton pakt, die hebben een slag dienen richting de Mar, richting de vaargeul naar de sluis. En komen hier op stuurboord gewoon van alles deel. Dat is toch wel heel verrassend en ik wil heel erg leuk. Voor het klassement. Johan, is door die Excel al even bijwerken? Ja, ik ben er ook wat rekken in. En dan weet ik net dat de Zwanenbol nummer 3 of nummer 4 leidt. Maar dat is in deze wel essentieel. Maar stel nou dat wij ervoor uitgaan dat het Gautemer scootje op nummer 1 leidt. En de Zwanenbol op nummer 4. Nou, dat is net zo, maar stel dat de 4 vindt, dan zou Diana Visser hier kampioen worden. Dat is nog mogelijk. Dus de eerste keer een skipper kampioen, dat toch net zo volle. Het Gautemer scootje, Marianne Visser, als Ingen bij de Bobse Ton. Het een prachtige slag maken. Aan de westkant van de baan. Dus je de na dij nog even een liedslagje of een opstekkermeidje. Die hier dus een hele beroerde start. En komt nou als tweede bij de Bobse Ton. Ja, Joost Terpstra die keert waarschijnlijk achter de Zwanenblombel. Dat zo betekent dat de Zwanenblom op een derde plak leidt. Daarmee is de Zwanenblom virtueel kampioen. Dus dit spant erom. Ja, nou heeft Gerald Talsman maar in een opdracht en dat is naar voren zielen. Je rugje het Abbegeese scootje, dat moet behoorlijk vallen, liep het voor. Die had hem daar even heel min. Had even geen gang, wat leeg zielen. En het komt er maar min uit bij de Bobse Tonnen. Ja, nou maar dan toch weer even naar de kampioenen. Die zitten nog Safir achter. Die doet even net meer mij. Of voor de eerste traaien natuurlijk, dat kunnen we zelf wel even zien. Maar ik concentreer me even op het eerste plakje voorlopig. Fjouwer komt de avontuur bij de Bobse Tonnen. En op het 5e plakje hebben we dan de Welvaart. Het Abbegeese scootje mat nou oestag, omdat er al je bakboordskippen aankomen. We zien het heel heug te zien. Dit ziet er heel gek uit. Ja, ze kniepen voort al wat deers is, maar. Ja, dus 1, 2, 3, 4, 5 skippen op bakboord aankomen. Lezen ze daar nou al helemaal de kniep naar de ton. Maar ja, het kan wel dat die wien heel wat draait is, dat ze dit helden. Maar we krijgen eerst nog de broekenpaarders. De broekenpaarders op nummer 6. Dan komt op nummer 7 de tijd zal het leren. Abigail het helemaal stil met een blabberende fok. Geen gang. Situatie. Wat verschrikkelijk lezen ze daar stil. En al die skippen op bakboord komen er gewoon. Ja. Dus je hebt helemaal geen ruimte meer om naar Oestag te gaan. Dit is wel de meest beroerde. Ja, ze zitten in de problemen. En ze zitten eigenlijk al een minuut in de problemen. Hè? Hoe los je dit op? Ja, je kan eigenlijk alleen maar voortvallen, gijpen en opnieuw beginnen. Want dit is verschrikkelijk. Ja, ze hebben nog een lietsgonkje. Dus ze hopen er natuurlijk op dat ze... Maar dit had er alles van dat ze op een tonnen zitten. Dit is de waterste, gaat eromheen. Dit is hoop, maar ja, hoop, ik word leerd, is uitgestelde teleurstelling. Ja, en... dit is uitgestelde teleurstelling. Ja, dan wordt het ook nog wel als penibel met de hoop op zegen. Maar als ze hier door de wien waaien, dan zullen ze hinderen de hoop op zegen. Nou, ik dacht, nou ja, het valt wat daar. Zullen ze nou een stuurboord, zeg je in rug, de hoop op zegen, gaat eromheen, dan noemen we Jochen. Ja, wat ze natuurlijk wel bezieken is, was toen ik zei de trainers, ze willen die tonnen
kosten? Wat kost hem een goede... Het Lietse Famke komt dan nummer 10 eromheen. Ja, ze hinderen nou echt iedereen die hier nog omheen komt. Daarachter op nummer 11 komt Sander Meter. En Abbegeerse koetsje neemt nou gewoon de hele tonnen mee. Ja, ze willen meestal niet trouwen wat aan de kant. Dan moet ook net hingen blijven achter dat zwet, want dan neemt ze hem de hele Vardewiense raak mee. En daar geeft ik net hulp van. Nee. Handje op de boei zeggen we krijgen. Ja. Ja, dit is wel een lietsdrama voor Henk Franken en zijn bemanning. Nou, ze zijn eindelijk omheen, nummer 12, Abbegeerse koetsje. En ze moet dan ook nog een strafrondje draaien. Ja. Zo spoedig mogelijk vrijvaren en dan 360 graden draaien. Een keer gijpen en een keer oestag. Ja, we kunnen wel toch voor zeggen dat Henk Franken hier het kampioenschap... Of ben ik de betiet? Nou... ja. Het is lemmer, hè? Er kan van alles gebeuren. Nou, ja. Ja. Maar van de 12e plak nog even de Zalmblom verslaan. Dan moet je van Goeiehuizen komen. Hier komt de Lietse Bern. Ik denk dat Vonger daar wel Vonger de Vlas daar dan wel een sterk verhaal over vertellen kon. Is dat zo? Ja, dat denk ik wel. Misschien moeten we dat jongen even... Oké. Ja, dan stier je lemmer toch in één keer van de middenmoot naar de eerste plakje zelfs. Maar ik zou dat jongen nog even net gebeuren in deze hele kwarte baan. Op de 14e plak weer het volgens mij de Lutgediende Smelterkop. En hier zien we de koprenners. Gautemus koetsje. Op nummer 1 Nijdij. Nummer 2 en de Zwanneblom op nummer 3. Ja, Zwanneblom op traaien en in het klassement op dit moment op 1. Want dit net veroverd. En hoe meer dat ze naar voren zullen, hoe stevig dat die nummer 1 wordt. Zullen we de doeken van Marten, dat de fok helemaal los. Zoals ze net houden, want ze zien al heel roem misschien. Dat ze dan een beetje onder meer onder winst zullen. Maar... Nou, je ziet het nog even het drama van Abbegeer hebben Hastert wil nemen. De tonnen. Geen enkele twijfel. Maar goed, ze hebben op een gegeven moment natuurlijk toch, het is kiezen of delen. Wij doen er alles onder aan de goede kant van die tonnendeel. Want in die drukte, nog een keer om die tonnen is misschien nog slechter dan een rondje draaien. Nou, dan kiezen ze nou toch de eerste skippers. Kiezen voor de stilbare tonnen, zodat die wien toch wat draait wezen misschien. Nou, het Gautemuskoetje denkt, nou die tonnen voelen me wel prima aan de rechterkant. Dus ik ga die kant op, je ziet de Nijdij en ja, Zwanneblom ook. Zwanneblom onderhelt hem krek wat strakker dan de Nijdij. Liek het dus wat heuger uit te komen en zet hem onval in op de Nijdij. Ja, daarmee pakken ze natuurlijk al eigenlijk al een tweede plakje. In ieder geval de controle uitoefenen op de Nijdij. Op nummer 4, de avontuur, die pakt echt dezelfde ton. En daarachter show dan de broekophouder en de welvaart kiezen voor de linkerton. De Zwanneblom zit er deun op de Nijdij. Bezikkert de Nijdij dus klem te zetten, want als je hoe start gaat, heb je even geen ruchten en je mag dus net iemand voor de kop te draaien. Dan moet je wat afstand hebben. En dan is de Nijdij geen directe bedreiging in het klassement van de Zwanneblom. Dus als ze denken dat de oorslag beter is, dan kan de Zwanneblom natuurlijk vrij besluiten hier om start te gaan. Maar dan zul je wel richting die vaderwinsten skippen. Dus het is, nou ja, de kind zal los dag. Ja, Zwanneblom gaat door start. Die denkt, ik
Ik kan toch maar mijn eigen koers varen. Ja, en daarmee zet ze natuurlijk indirecte aanval in op Gautam. Wat is er nou mooier dan Joertje Dekker eerste te worden? Die draait trouwens mij, die is die verdedigd Ja. op de Zwanneblom. Die gaat daar aan de rechterkant van het beeld. Echo's-dag. Ja, die had toch even wat mindere dagen, hoor. Dus die wil ik heel graag dit tweede plak horen. Die zal er wel op gebrand wezen. Volgens mij gaat er de Zwanneblom, Jelle Talsma, hoe stuurboord nou achter het Abergeerse scootjedel wat voor de wien nog in het voor de wiense rek zit. Ja, en dan had ze dat dan wel een heel soort plakken kosten. En dan kunnen we wel stellen dat Abergeer in de achterlijn ballon is. En hier in de allerminste wedstrijd, dus er soms er... Ja, je rug in beeld, zie je dat? Daar zie je helemaal de Abergeerse scootje. Voor de wien, helemaal aan de rechterkant van het veld. Zie ik er toch wat eigen wien op. Zie ik het bij die oren wij te komen en weer naar voren te zien, maar ze zitten wel in de achterhoede. Ja, maar dat is natuurlijk ook logisch in die vrije wien op zich. Ze hebben al bewezen dat ze snel skip hadden. Dus, ja, en je rug just inderdaad de Zwanneblom, hoestjuurboord, prachtige slag, mooi windje te pakken, gang er flink in, broes voor de kop. Ja, en dan denk ik dat het Abergeerse scootje vrij de rechterton kiest. Er binnen wat skippen. Ik zeg dat ze wel boord naar wijze matten. Nou, we zien ook in het klassement dat het slechtste wedstrijd van het Abergeerse scootje wie halve punten. Ja. Dus als zij op deze positie lezen blijven, dan krijgen ze die halve punten krijgen. En dan maakt ze zich een behoorlijke duikeling. En dan ben ik bang dat ze uit de top 3 vallen gaan. Ja, dan maken we natuurlijk even zien wat Veltje. Lietse Famke leidt. Want die had ik al een minder resultaat. En dat hij daar nog genoeg dichtbij zit, dan zou het misschien wat tafvallen. Maar dat wordt ook gevaarlijk. Hier zien we dat Gautam scootje. Echo stuurboard. Maar erachter. En nou ja, die liep het dan toch wat vuile wiet te krijgen van Diana Visser. En dat jouwt wel mogelijkheden voor de Zwanneblom. Want die vat er weer wat voor, onder het Gautam scootje. Maar als die vrij wien heeft en het Gautam scootje jouwt vuile wien on de najdij, dan zou het samen wijzen kunnen dat Diana eigenlijk de Zwanneblom een beetje helpt. Ja. Dat zal vast net haar bedoeling wijzen. Nou, dat lijkt mij net, nee. Ja, het is dan lastig, hè, dat je op het vastkippen tegelijk laten maken. Kies dan eerst ook deze. Ik ging daar de ongeval mee om. Maar ja, goed, er moet echt een skip tussen zitten. Wil Diana Visser kampioen worden. Dus ze heeft het toch net helemaal in eigen hand. Zo hebben volgens mij Douwe Visser ooit op een snitse maar ziet ze Brouwer een keer te fietsen gaan. Die had toen, waar weet ik wel, had hij toen echt een hele tactische manoeuvre in opzocht in die we tussenin zetten. Ja, dat is wel hogeschool. Ja. Hogeschooltactiek. Ik denk dat er hier straks weer binnenkomt. Ja, als we binnenkomen en vertellen. Denk maar dan was het thuis. Had ze wel een zenuw. Ik denk dat het er wel een littekentje is bij hem. Ja. Schat ik zien. Maar ja. Het Gautam scootje is al haast weer bij de Bobbense Tom. Of is dit de spreader? Ik ken het dan net zo goed zien. Nee, ze ben je bij de... Ja, dat is de Bobbense Tom. Ja. En als Diana Visser het wint, dan is het even lastig als ze eerst of tweede wil. Dan had ze de
meeste die-overwinningen van deze klasse te pakken. Aha. Dit zou haar derde die-overwinning wezen dan. Je zag nou wat er gebeurd is. De Zwanneblom, die draait al voor de kop van de Naaidij. Dus die het hier in het kruisraak toch de Naaidij inhellen en liep het nou naar het tweede plak te zien. Nou, het is een hele comfortabele situatie. Want dan ga je maar één voor je en dat is jouw directe concurrent in het klassement. En dat maakt prima, deze uitslag is prima. Maar als er net iemand tussen zit, dan is er meer kans op controle op deze tegenstander. Het wordt nog even schraven naar de tonnen. Hij moet wel wat kniepen nog, ja. Ja, er zit er wel een gonkie in, dus dit komt goed. En hij heeft geen skippen om hem heen die nog hem hinderen kunnen. Dus hij kan rustig daar een beetje maar een klapper aan de vak om die tonnen heen te draaien. En nou kunnen we vak weer weer vangen en naar de spreader varen en daarachter zo de Naaidij. En je ziet nou toch wel in dit kruisraak dat het veld wat uit moet gaan lutsen is. En de Naaidij en de avontuur, die binnen op dit moment, en volgens mij stiekem wel even op een derde plakje ontstreden. Doordat Henk Franken heel min in het klassement zit. Of heel min zielt wordt en daarmee een hele minder klassering krijgt. Dus we moeten straks nog even flink onttrekken in wat je de derde plak pakt, Jord. Maar goed, Johan had hier een Excel-sheet van ze met alle getallen erin. Dus we kunnen hier een hele analyse maken. Ja, dan typ ik het in en dan looks door de conclusie. Misschien wel wat cijfer. Maar. Zal ik de formules er even controleren? Ja, het wordt inderdaad spannend. Ja, het wordt heel spannend. Zit je wat te rekken in, maar dat hing er van ouw wat het liedje Famke doet. Maar Joost Terpstra, Harm van der Weijden, maar zijn derde positie op dit moment, die doet hele goede zaken. Nou, dan zullen we de skip moest Stilbert aankomen. Obak wat naar de tonnen aankomen, de broekophouder, de Tietzert leren en de avontuur. De avontuur is natuurlijk Krekko Stakkom, maar de beide orenskippen, die kunnen de tonnen net in één keer onrennen. Dus die zult nog een klapje meidje matten. En ik wil, zo liet je daar toch wel weinig wind te hebben, maar verderop en maar reservoir weer een mooi koeltje. Dus de sterkte van de wind is ook heel verschillend en de richting van de wind is heel verschillend. Ja, en ze bloeden bij deze plak en de middenmoot toch heel dicht bij elkaar zitten, hè? Ja. De hoop op zegen, die keert verre tijd het Lerendel en achter. De avontuur die doet in het god. En dan gaat de tijd het leren hoe stag. En dat komt natuurlijk heel goed uit voor de vriendschap, want zullen de tijd het leren die mat er ik wel wij. En de vriendschap die maar nog ik draai die keer in het god doeken tussen de tonnen en de hoop op zegen. Dat was heel mooi. De vriendschap is in één kruisraak van een halfde naar een vijfde plak vat. Dus Sander Meter heeft een enorme opmars maken in dit kruisraak. Heel erg knap. Prachtig ertussen prikt. Maar ik de hoop op zegen, die in het vorige poppen winst ton winst nog joggende en die hebben nou zesde. En daarachter joggen we de... Ja, dat is nevens mij de welvaart. De welvaart die gaat nou een betonnen heen.
Ja, die is dus achteruit gevat, maar die wie eerst vijfde en die is nou Sander op de bovenste tonnen. Dus die had 2 plakjes. Inleveren in matten. En Lietje en de Water die scarren er ook dapper doorheen. De tijd zal leren, die wie eerst Sander op de bovenste ton en die is nou Jochen om de bovenste ton. En daarachter zorgen we de Lutger die naar Smelterkop. Die is weer naar Boppel gegaan, die wie eerst 14e en die leidt nou op het 10e plak. Ja, en daarachter de Wiebe van der Wal, de broekophouder. En het Lietse Famke. Het Lietse Famke. De 12e plak het wij goed maakt. Dan, Ja, dan doen ze net meer mij van het podium en dan... Ja, maar die Lietse Famke wie bij de vorige ronding leidde hij op een 10e plak en dan op een 12e plak. Ja. Dus je hebt 2 plakjes inleveren matten. Ja, en dan komen er 10 punten bij weliswaar goed, omdat dat hun minste wedstrijd op nota weer. Maar dan komen ze net meer op het podium als dit zo bloed. Vorig jaar lijnen ze wel in de kom. Hun eerste keer in de jaren, al die jaren dat ze dit skip hebben. En dat vind ik ook fantastisch. Heb je het grutfeest aan boord. Maar goed, dat wat ze hier dan wel even een heel aan inhelje wil ze dat even halen. Ze ben en de Friesland Tuggelijke Maton. Alles trouwens, al de uitslagen onder voorbehoud van protesten. Hè? Want we zien 3 vlagjes hier op het scherm. De Naidai, de Vriendschap en de Lutger die naar Smelterkop. Dus ja, we kunnen net voorspellen hoe dat uitpakt en wat dat voor het klassement doet. Dus dat wordt wel even... nou, dan ben we even op wachten. Dus alles onder voorbehoud. Water? Beetje water? Ja. Nou, dit hier misschien wel wat strakker kind. Dat nou doet Naidai toch een beetje onder de zeil van de Zwanenblom. Dus de eerste gaan alweer het cruiserak in, terwijl de laatste hier het Abergeese scootje nog in het Vaderiense rak gaan. En ik heb aanstaan voor je even de hele lijst van rondingen van de Boppenwiense toen. Maar dan moeten er nog 12 in. Dus als we de boppenste ton hebben die helemaal onderin het scherm nog joggen, dan wie deze krek Gautum op 1, Zwanenboom op 2, Naidai op 3, de Avontuur op 4, de Vriendschap op 5, de Hoop op 7 op 6, de Welvaart op 7, Lietje en de Water op 8, de Tietze het Leren op 9, de Lutger die naar Smelterkop op 10, de Broekenpaarden op 11, Lietse Famke op 12, de 12 Famkes op 13, de Lietse Bern op 14, de Friesland op 15, het Abergeese scootje 16e, het kanoontje van Jochem van der Vaart op 17, de Doeken van Martena op 18 en de Hekkersluter, de opstekker op nummer 9. Maar goed, dat wie het Vaderwinse raak. Ondertussen zitten er alweer de Zwanenblom, de Naidai en het Gautemerscootje in het cruiserak. En het Gautemerscootje zullen we helemaal rugs heug varen. Maar er wordt nou trolly
Vardewiense skippen in. Nou, die het zeil op bakboord gaan en zij had het zeil op stuurboord. Dus ze had al even een gotje ziek op de tussentrotten hier. Ja. Dat is heel dik voor de Zwanenblom, maar die lijkt er toch iets meer ruimte te hebben. Nou goed, dit redt ze wel op. Al de skippen ging ik vooruit. En ik is mooi in dat achter dat treintje deel van de twee famkes, het Lietse famke en de welvaart. Maar de wind is wat wisselvallig. Nou is het weer wat lafjes al hier. Blappert er maar wat roem. Ja, en de skip die we onderin zogen, die had zeil aan de andere kant. De zeil op stuurboord, dus die moet rond aan Gautum. Nou, maar Gautum heb je toch volle meer last van de vuile wind van al die Vardewiense skippen dan. De Zwanenblom die we helemaal links joggen, hoe stuurboord varen. Abigail Gijpt. Dus die heeft nog voorrang op Gautum, maar dat zou wat terugkarrelen, dan komt het wel goed. Nou, ik vind het wel ja, want je zit spannend, net jongen. Ja, want je zit... Ja. Abigail gaat wel op bakboord waarschijnlijk achter Del, maar dan is de broekenpaarder die gaat op stuurboord en die had een volwer. Je zit dan kant in de knel, in de leiding van die skippen. Die gaan nou toch vallen achter, dat zoek ik maar aan, want dat was helemaal voortbracht door Gautum, maar Gautum gaat ek omhoog. Dit is dan wel link altijd Vardewiens, ja. De broekenpaarder moet nou helemaal omhoog, eigenlijk omleeg. Grijpen en dan als je dit maar in de gaten hebt en dan komt die Giekero heen. Dit komt wel heel dicht bij elkaar liggen. Dat Oei, en ja, Diana Visser krijgt wel een heel soort vuile wien van al die Vardewiense skippen. Precies. En dat kost je dan toch gang van, maar dat ligt er waar. Nou, Abigail grijpt echt weer waarom de stuurboord, die kennen we wel beloven. Maar ja, van al het gegijpen ga ik naar het vleugel varen. Nee, dan heb je toch een heel skoft even wat minder zeil. Je moet zo breed mogelijk gaan. Dat haal je even net. In Friesland die maakt een gonkje omhoog. Ik wil het kanonsje vrij varen. Even vrije wind op ziekje. Nou had ze weer alle vrije wien. En dan show je, ik wil wat gang in het schip. Maar ja, het kan haast net oors dan dat ze een beetje op de Zwanenblom hier leven iemand. Toch even, wat is hier gebeurd, Johan? Ja, de naaierdij had de Zwanenblom bepakt. Hoe lijkt het wel? Dit hebben we even mist. Ja. Maar de Zwanenblom lijkt het hier toch. Ja, die draait nou... Die gaat door stag, maar die heeft dus een plak verspillen in dit kruisrak. Ja, maar als ze de tonnen omkennen, dan bloezen het er toch heel dichtbij. Ja, maar ik vind het toch wel... Maar dat is nou wel even de grote vraag. En dan komt... Ja, ik hou het maar goed, jongen. Ja. Hoe is het stuurboord? Dus die Gautum is toch een last van die Vardewiense skippen. Ze beginnen hier nou wel maar gang. Lijkt het wel krek. Vardel. Ja, ze kinderen Vardel. Ja, dat had ik wel te zezen. Ja, Roemverdel, maar... Ja, dat was zo stag en de Zwanenblom stielt terug. Dus dat komt dan weer heel dicht bij elkaar. Ja. Dan zal daar de naaierdij op de bakboord komen. Nou, ze draaien ervoor en dat is in het nadeel van de Zwanenblom.
Ja, en dan zie je heel mooi alle drijfskippen aankomen op die bovenste ton. De Zwanenboom moet het heugst varen. En liep het nou. Ja, nou. Krijg net de helien. Daarna je daar helemaal de boppen. En daartussenin maar gewoon een stukje ervoor. Het gouden scootje. Ja, nou weer de Zwanenboom die zit toch op zich net zo gek onder het gouden scootje. Maar die had in ieder geval net volle last van de vuile wind, volgens mij. Nog net, zie maar eens even. Nee, nog net. Prachtig gezicht hoe elk een krekorenkoers vat naar die bovenste ton. Maar het zit wel heel dicht bij elkaar. Ja, en dit ben volgens mij ik gewoon de nummers 1, 2 en 3 in het klassement. En die zie ik me gewoon toch op, ja, om de simpele reden dat ze voorin zullen waren. Hier zien we de rest van de vloot. Zo, de Zwanenboom, die had het hem toch net, die dwat het net om. Even een klapje naar stuurboord. Misschien is het ook maar beter even in verlies nemen, geen risico's nemen hier. Ja, als hij treden wordt, dan Diana Visser in, dan is hij nog steeds kampioen. Ja, en er zit net... En de rest zit, nummer 4 zit wel 4 erachter. Daarom. Dus je kan ook nog beter maar even op safe spelen, het net op komen letten. Nee. Maar ook Diana Visser, die draait je weer helemaal in bij die bovenste ton. Die begint nou al te... Ja, fuck ek, die herredt het ek net. Nee, die zit er natuurlijk wel klem. Of kijk net zo. Net hoe stag. Klapperende fuck ek. Ja. Nou, die moet nog helemaal vallen. Ja, let er maar even zielen dan, ja. Succes Diana. Een gongmeisje dan. De wind draait je helemaal mee bij die bovenste ton. Ja. En dan denk je, ik ben er haast. Ja, dat is er haast, maar... Ja, dan maak je natuurlijk net die ton een rijtje. Hier zie je wat Abigeerse scootje. Maar goed, Diana doet een opstekker, het vol nog gang. Dus dat is wel het voordeel bij zo'n opstekker. Je mat wat gang, hè, dat stink in golven, dus dat scheelt. De skipje droet dan wel heel lang mooi terug. En ze propt dat scootje eromheen. Hè. Even om te denken dat de geek die ton het omrek het meest bij de kraanlijn en soms even de geek omhoog. Komt Krekwoord, ligt het hier waar ik iets net zien, maar ik denk het wel. Ja, en dan na je daar leidt nu ook helemaal stil. En dan komt de Zwanenboom ombroezen, vol gas. En die komt er elkaar ophouden. En die helpt je de naaie daar weer in, want die leidt helemaal verdeer. Komt er wel mooi minder trouwens, Rom. Maar de gang is er helemaal uit. Jelle Talsma van de Zwanenboom. Lieke heel op safe te spelen, maar stiekem pakt er gewoon weer dat plakje weer om. Ja, dit weer uiteindelijk, naast dat het een verstandige keuze is het gewoon, pakt het heel mooi uit. Want de rest hier direct last van diezelfde winstgifting. Dan zien we er achterin, volgens mij, het Lidse Famke. Het Lidse Famke. Dat is wel mooi. Dus het dit Lidse Famke. Door die witte zeil erin bij opstekkers die shot had ze vader avontuurdel kennen. Nou, ik denk dat ze er achter Del hadden. Maar dan komen ze even heel mooi opzetten. Ja, want bij de vorige tonronding winnen ze nog 12e. En bij Seidencrack, dan zul je de nummers 1, 2 en 3 zien. Maar als het Lidse Famke bij de eerste 5 zit, zou die wel strijden worden in het klassement. Ja, toch wel. En dan wordt het even heel los voor de Lemsters. Dan keert het er even om hoeveel skippen er nog tussen komen. Want als je daar stuur wat ik met een prachtige vlaag. Ja, daarboven, hè, of helemaal boven in beeld, bij de strekdam zul je zeg helemaal weer scheef gaan. Ja. Dus daar zit een mooie poesterwin op in. Ja, maar Sander Meter komt er. Want er komen die sluit daar achterom. Dus dan houdt het Lidse Famke toch wel de aansluiting met Joost Terpstra.
Maar de vraag is natuurlijk of het Lietse Famke deze bopperste ton Hellikin. Ja. Of dat hij nog weer een extra slagje maatje maakt. Maar bij Sander Meter dan ook bakbord is. Dus hij is hetzelfde. Ja, de avontuur die valt er al onder. Hè. Dat zeggen we, de kijk het avontuur, laatste beeld ja. even. Het Lietse Famke zult net oorsgaan. Wat een lievere winskifting hier. En hier aan de rechterkant zien we natuurlijk de broekenpaarden nog even ertussen toch? Lutgedina. Dat is dan Lutgedina. Ja. De Lutgedina smelterkop. Ja, en kind die daar, het Lietse Famke had net zo volle goal meer. Dus had hij hem nog strak achter de avontuur stuurt. Dan kan dat makkelijk. En dan pakt hij stiekem met vierde dan wel het 5e plakje. Dat is heel knap. Zo, nou, de avontuur maakt het een opzetter, dus die helpt hem. En dan komt daar de Lutgedina smelterkop. Maar die wie bij de vorige tonronding nog ziende. De tonronding daarvoor 14e. En die komt hier gewoon als 5e om de ton. Waarbij het Lietse Famke nou helemaal natuurlijk echt weer stilheid en opzetten maakt het of een zo staag naar het likken van opzetten. Ja, ik denk dat ze het helpen. Ik denk dat het dus dan. Maar goed, Sander Meter komt direct al maar een broeze voor de kop. Ik kan wel omzetten. Ja, het Lietse Famke draait je mooi om de ton in als 6e. En als Sander dan de vriendschap van Sander Meter. Sorry, de vriendschap, de Friesland met een reed vlagje in het wand. Maar ik de Friesland had een enorme mooie slag maken, want bij de vorige ronding wien ze nog 15e. En nu lezen ze 8e. Dus die hebben daar enorm iets goeds dingen, Johan. Ja. Misschien is hun adviseur, Juster Jonne, Petit de Bergdon, die dacht, van mij gaat dranken voor een poespas. Ja. We gaan er vol, man. Hier zien we. Ja, de Lietse en de Wals er nog een op zitten, maar die gaat er mooi tussen. Dat kennen ze wel. Ja, het vak van opzettermeidje is hier, wordt je het wel aardig tappast. Dus daar hebben we de hoop op zegen, op Jochen en op nummer 10 dan de Lietse en de Wals. En daarachter Henk Franken aan pas op een 12e plakje, denk ik dan. Even de Lietse en de Wals weer 10 de beste halfde, denk ik. Ja, het zien we al de tol. Nou, de beste toch wel weer naar varen shield, want ze lijn je vaar nog 16 en nu ben ze halfde. En daarachter de broekophouders. Ik zeg de broekophouders meervoud, maar het skutje heet natuurlijk gewoon de broekophouder. En de welvaart die zit er aan de boppenkant, kent die direct bij hem heen. De broekenpaarder is dan 12e en de welvaart is dan 13e. Daarachter het Lietsebaan op een 14e plak. Dat winnen ze de vorige ronding ek. De doeken van Mattenaar doet ek een opzitten, de helft van de skippen doet een opzitten. Ja, maar komt er mooi binnen. Ja, misschien krijgen we Takkum hier wel het opzitterklassement. Ik denk het, ja, dat is echt helemaal wedstrijdjager. De doeker is nou 15e weer de vorige ronding, 18e is het mooi een Varenshield. Dan krijgen we op nummer 16. Ik denk dat het er 12 famkes binnen.
Nummer, ja, de 2 famkes weer dat. En daarachter zullen we dan dit is de Noordvanmarkt, die is 18e. En daarachter zullen we zeggen we, kijk maar die misschien wel de grootste Friese vlaggen van heel Nederland, het Zwarte Wief. Je moet een derde plakje zielt in het klassement dan. Niet te vervelend. De KNRM is ik uitvat, je wordt even een oog in het zeil houden of alles voor goed komt. We hebben nog net in actie hoeven te wijzen, Jort. Nee, gelukkig niet. Dit is, op zich is het natuurlijk prachtig waar, Jort. Oh ja, de tijd zult leren heb ik nog meest divisantje en het Noordvanmarkt 18e opstekken 9e. Dus dat ook, ja, grote wisselingen in het veld. Meesten kunnen dus samen 5, 6, soms 8 plakjes verliezen in één kruisrak. Dus op naar het komende kruisrak. Ja, en daar is er nog weer ingang en nu is het Lietse Famke nevens mij. Is een van de weinigen de linkerton nou. Dan zei dus van de week alles, dan houdt ze een extra bak met slag hoor. Dus dat wordt even heel nieuwsgierig. Dus op naar het 4e kruisrak. Ja, we zijn ondertussen al een uur onderwijs. Ja, de streeftijd, zo staat het in het IFKS-boekje, is een wedstrijd van 90 minuten. Dus als het goed is, hebben we nog even te gaan. Maar de vraag is of dat natuurlijk voor de eerste of voor de laatste is, hè? Ja. Dus dat zou betekenen dat hoe net al te lange tijd dat misschien de finish er wel in komt. Dat is de laatste wedstrijd van de Lietse A IFKS 2024. Als je bovenin, links bovenin, dat het Lietse Famke in die als enige de linkerton nam, dat die weer door starten is. Dan zie ik het dan dat die worden skippen weer wat op. Yeshua werden noemen ze in een trein hebben ze mij. Dat Gautemerskoetje hier links, een groene en daarachter het witte van Jelle Talsma. In de street om het eerste plakje wordt. De Gautemers in de verdediging. Door de Goert en Nauta. Het veld is nog wel heel bot uit elkaar. Squat, de achtste ben jou uit voor de winst rak, maar het Gautemer scootje is haast weer bij de bovenste tom. Dat krijgen we die kwarte baantjes. Hier kun je het heel mooi zien, hè, hoe kwart eigenlijk maar die lemste baai is als je hoe dwars zielen. Dat gebied heeft het liefste hier of oostenwind of westenwind. Want dan kun je gewoon wat langere kruisraken zien. Maar bij Zuid en bij Noord, ja, dan is het maar, het is wel iets maar het is eigenlijk maar een lied wetterke. Ja, zo, en hier draait de Zwanneblom Jelle Talsma, die draait
Dus die bakmanskamp die lijkt nog roem van de Naidai. En daarvoor lijkt toch echt weer mooi bij enige afstand het Gautemer scootje. Dus ze is nog wel heel steady. Nummer 1, 2 en 3. En dat budget van het klassement dat Jelle Talsma hier op kampioenspositie zielt. Het Gautemer scootje op nummer 2. En de derde plak, daar ben ik nog net helemaal wist van. Dat hangt er even van wat erachter gebeurt. De derde plak is natuurlijk... Git dan tussen het Lietse Famke neem ik gewoon en de Abagisse scootje. Nee, Lietse Famke en de Naidai. En de Naidai. Ja. Maar goed, het Abagisse scootje is de vorige keer van 16 naar overvat. Dus als hij nog weer zo'n slag maakt in dit cruiseak, misschien doen ze dan wel weer mij. Ja, die mat echt wel een nuggende plakjesziekje. Voelt hij nog kansmeidje op het podium. Maar goed, dat is nog wel mogelijk. Dat is mogelijk, ja. Dus er zit nog van alles in. Dus het lijkt het nou dat er vooral het gevecht om het derde plak gaat, 1 en 2. Lijkt het nou al 3 ronden lang stabiel? Ja, dat Herke Bosma trouwens die 6e plakje had, dan moet ze zelfs nog een 8e plakje zieken. Dan zullen ze op 1 zien de wol op het podium staan. En dan ziet Harm van der Weijden. En al doet het er Joet heel goed hier, dan komt hij net op het podium. Dus dat wordt nog even heel spannend om dat derde plakje. Ja, hier kan je wat zien, hè. Het hele cruiseraak oer als je een skip nou. Het Abagisse scootje gaat dus helemaal richting het strand. Kiest de rechterkant van de baan. Zo. De fans van de Zwanenblom. Die gaan mooi daar, joh. Alleen nog die rode vlagjes, Johan, dat weten we nog net, hè? Nee, we kunnen het inderdaad wel leuk bereiken, maar dat kan best nog wel de boel in de war schoppen. Maar over het algemeen lukken de meesten ze wel uit, hè? Ja, en bij de SK is wel een heel soort jongen in elk geval. Precies. Wel dreigen, hè? Wel grommen, maar net bieten. Ja, we weten het. Dus daar horen we even geen rekening mee dus van Sissing. Dus garantie tot de deur, succes. Ja. Hij praat er mooi met u om, maar komt net bij u zo de doorzit. Ik hier altijd die zaterdag gewoon zin aan een feesttent, aan het bier. Zeker. En ik hier zin aan het gezeur in de protestkamer. Nee. Dit is over de avontuur. Die draait voor dan wel een beetje onder Sander Meter. Nou, als hij de tonnen herkent, dan is dat natuurlijk prima. Hij zit vrij dicht bij de tonnen even mij, dus ik denk dat het een mooie keuze is. Ja, er zit er wel een heel groot gat tussen nummers 1, 2 en 3 van Joet en nummer 4. Dat wordt alleen maar meer. Ja. Let hem erin, succes. We gaan weer wat minder. Die wien. Nee, dit is heel dicht bij de tonnen. Dus dat... Ja, een avontuur vat ik al heel de dag steady via de plak. Ja, en dan is de vriendschap toch wel heel wat inron op de Lutger in een smeltenkap. Hè? De vriendschap nog op een 5e plakje. Ja. Nou, dan gaat Herke Bos met het boven in beeld hoe stag. Dat is toch wel heel bijzonder, want dan denkt hij blijkbaar dat hij de ton herkent. Ja, misschien hebben we een enorme skifting te pakken. Ja, maar dan, terwijl die oren onder een hele oorhoeken bij komen. Ik vind dat een gewaagde actie. Een Lutger die een smeltenkap moet helemaal afvallen om het stuurboord achter Del te gaan. Lietse Famke gokt er wat op, lijkt het wel dat hij fijn of je dat draait, maar ja, nu komen ze toch onder die ton te lanen. Nou ja, just maar even zien hoe die weer draait. Ja, ze krijgen een gonkje en het lijkt toch wel heel goed uit te pakken. En dan horen ze trouwens hetzelfde plakje. Hè? Dat is dan het 6e plakje in deze wedstrijd. Ze zijn er nog net. Ze zijn er nog net. Nee. Zou het wel een opzetter gebeuren?
Het is wel een hele lange opzitter, maar goed, dat hebben we vaker, jongen. Nou, het klappert nou al hier alles, is stil. Het is eigenlijk met de grote gorkwest, lijkt het wel. Ja. Ze komen als helemaal verdeeld te lezen. En als het net daarom tingst, zit aan zijn klem. Ah, nou toch weer een... Ja, even dat laatste drukkerke. Dat weer even, hè? Ja. Ja. Even op, dat toch nog een opzitter. Ja. Echt, hoe doen ze het soms? Tingst, klapper in de zeil, maar hij druwt terug. Ja. Nou, dit is allemaal een gewaagde actie eigenlijk. Ja. Het komt goed, maar... Kraaline erin, tank om die kiek met die tonnen. Max die zelf niet altijd even makkelijk. Nee, er komt mij een enorme snor voor de kant. De Lutgerdien smelt ik op Bekkeloon. Maar deze man moet wel helemaal op gang komen. Ik vond het wat een gewaagde actie. Maar goed, ze hebben hem hellen en ze zijn weer voort. Dat zegt ze met Ton. En nou de Lutgerdien als nummer 1. En daarachter komt de Hoop op Zegen. Op nummer 8. Ja, die had ik even een paar plakjes voor. Ja, die had... Rogelien, maar die had ik even op de sexte lijn in de wedstrijd. Ja. Daar hebben we het dwarschoten. Dat betekent dat de finish erin leidt. Dat houdt in dat we hierna dit cruiserak nog 1 cruiserak krijgen. En dan zal de IFK's de finish wel weer bij deze ton die we nou joggen lezen. Dat doen ze ontnota heel tijd. Doet net, ze kunnen gewoon met in de maar een finishlijn lezen, maar ontnota doen ze dit altijd. Waar de bovenste tonnen de finish erin. En dan kunnen ze de achterin op dit beeld bij de diek bij de start van de grote A lezen. En daar pas je over Abigail. Ik ben heel even de tel kwijt, maar het zal wel nummer 10 of Alverwezen. Hoop op 7, 8, dan is dit. De Friesland is 9 en het Abigail scootje komt als 10e ondertonnen. Dus dan had Abigail scootje de Litienne wat, zoals we hier gewoon komen toch inhellen. Ja. Maak het een opmars. Maar is het genoeg in het laatste cruiseactie wat zien? Of ze toch nog op het podium komen kunnen? Nou, als het nou zo bloedt en het liedje Famke zo op een 6e plak bloedt, dan valt Henk Franken aan je boet op het podium. Even los van alle protesten. Hè? Liedje Famke zullen we nog een protestvlag innemen. Dus dat ga ik even net zien, maar goed, dat vechten ze dan zelf maar uit. Wij zoeken alleen nog even naar de posities hier in het veld. En daar genieten we natuurlijk van, want wat is dit een prachtige zielerij hier. Ik net alleen nog bovenin. Maar ik keer in de achterhoede wat aan welke volgen had van die klassering van de nummers 1 en 2 en 3. Ja, de Litienne Watses bent toch wel wat naar achteren zielt. Ja, dat is jammer. Die lijn er mooi bij. Ja, die ben er wat tijdje. Maar het jouwt aan hoe wisselend dit cruiserak is. Ingewikkeld soms. Yes, joh, het Abigail scootje toch vol in omval. Op naar het Friesland. Ja. En naar de... Ja, want als er nog 2 plakjes pakt, het Abigail scootje, dan wordt het weer heel oors. En dan zitten ze in één keer aan een plakje. Dus hun taak is om achter te winnen, nou net. En dan mat ja, net volgens mij wel. En dan, het hangt er vanaf wat die beiden doen. Er moet een aantal plakken tussen zitten. Hier komt de opstekker om. Het is dan toch slagen om net meer het laatste plak te bezielen. Dat is een hele opstekker. Zeg geen opstekker? Nee, dat trouwens. Nee. Dat is hier van de weinigen. Maar het is natuurlijk prachtig dat ze dit zo doen, hè, met z'n allen. Maar dat liet ze skipken.
Zwanenboom hier alweer in het kruisrak. Is dat nu gouden? Toch? Ja, heel goed. Ja, nou is die kant op toch? Zoals we krijgen al zijn, ben we op dit moment op weg naar de finish. We hebben al Skofgelinde 2 schoten, net 2 knallen. En de koprenners die zitten nog in hun laatste kruisrak richting de finish. Hier joggen we de Zwanenblom op bakboord richting het gemaal op achtergrond, die piep. Terug van de Wiense skippen. De 2 famkes links en de opstekker rechts. En daarachter zullen we dan een noord van maakt met het knonsje. Daar moet ze even tussen terug. Even mooie reclamebeelden van Lemmer. Hier is toch weer wat gebeurd, Johan? Ja, de Gautumers en de Nijdij worden dezelfde boeg. Maar de Gautumers al is het eronder. Ja. Dus hier is... De vraag is even waar de bopperste ton is. Nou ja, en zo jaren als we dan dit kampioenschap toch nog afsluiten met een... Hier zorgen we de Gautumers onder de Nijdij. Oerstuurboord. Ze moeten nog een slag op bakboord, maatje. Dus je gaat de Nijdij en gooi je slag in, alhoewel je hier weer een vlaag krijgt. En dan wat achter liet het zakje. Had Gautum een beetje vrij voor is en die kind draaien, die had op het zeilen bakboord, dan mat de Nijdij mij draaien. Maar ja, wat we van de week ook al zien, die laatste tonnen, daar moet je omhinnen, daar moet je belangs en dan zullen we hier onder het finishskip. En het is... het is dan waar het dichtst bij de tonnen is, die is de eerste finished. Een Zwanenblom? Ja, de Zwanenblom die heeft hier toch een fantastische mooie slag maken, lijkt het ervoor. Dat nummer 1 zou zeggen. Dus het zou wat wezen dat hij hier nog een keer... Ja, maar goed, de Nijdij en Gautum die zullen straks een bakboordslag in. Maar ik denk net dat ze daar aan takken, maar Jelle zit heel hoog op de lijn van de tonnen. Ja. Ja, dan maakt ze wel heel bedeljan dat die 2 Jelle dwingen om moest te gaan of er achterlangs te gaan. Ja, hij krijgt er nog wel wat minder. Hij ziet net weer op de lijn van de tonnen. Hij heeft hier een prachtige mooie sweeper maken. Ja. Hij zakkert een beetje wij nou. Dus de Gautumers in de welvaart hier op bakboord. Oh, ze de Nijdij, sorry. En de wind die zwabbert en die draait en die dot. Ja. En dan naar je dij van sweeper en dan de Gautum oploeven. Dit is ik nou wel spannend, is het waar. Is prachtig. Maar de vraag is even waar de Zwanenblom dan is. Ik denk dat de Zwanenblom de redder is. Ja. De Zwanenblom, die komt een stuurboord. Ja, en die draait maar hem in. Die draait hem erin. Ja, dus die... En die pakt je gewoon even het eerste plakje. Niet blijven hoor, niet blijven. Ongelooflijk wie hij flikt het hem. Get je stuurboord van de Gautumersdel. Nou, kampioen bij een overwinning op de laatste rij. Fantastisch. Het laatste goed cruiser gedaan, jongens. Het hem te pakken. Ja, Kampioen hier Lietza. de nummers 2 en 3. Lijkt dat de Gautumers 2 binnen. Hier, Jood. En dan daar nummer 3. Ja. Maar wat had de Zwanenblom hier een fantastische slag die in het laatste cruisrak toch het eerste plakje pakt.
de dijoverwinning, dan smaakt het joen nog lekkerder. Absoluut, absoluut. En wat het budget van derde plak in het klassement, dat waar ik eigenlijk net te zissen. Het zit heel dicht bij elkaar. En het hing er gewoon één verhaal met die oren nog. Kijk, wij moeten nu in principe Dus ja, dat weten we even net. Op het vierde plakje zullen we trouwens Joost Terpstra aankomen. Nou, die is in ieder geval net op het podium daarmee. Dat waar ik nou weer wil te zeggen. Daarachter op nummer 4 de vriendschap. Ja. Vriendschap heb ik een aardige opmars maken deze week. Daar is de finish van de avontuur. Joet een vierde plakje. Vijfde plakje. Sandermeter. En dan is er een heel groot gat naar de oren skippen. Dus wij zullen letter Joet jaren. Waar het tweede plakje krijgt. Dit weer te racen. En de uitslagen van de protesten, of die willen we 10 worden. Maar dit weer deze week. En ik heb een geweldig week gehad. En volgens mij doen we de takkend hier graag weer. Dit weer een leuke week. Maaike en Dij om de Grutte A. Renze Pieter en Johan, bedankt. De Zwanneblom is kampioen en wint Joet op de Lemmer in de Lietse A-klasse. En bij mij staat Thomas de Boer van Scootje de Drie Haringen uit de C-klasse. Ja, op nummer 2 krijgen we dan. Daar krijgen we dan, als ik het goed heb gezien, het gouden scootje. En dan is het nog even de vraag wat de nummer 3 gaat doen, want dat ligt heel dicht op elkaar. Ja, de nummer 2 van Diana Visser, Gautemer Scootje. En Tredde, ja, dat zou dan het Lietse Famke wezen kunnen, mooi Herke Bosma. Maar dat wordt nog spannend. Ja, met de naaie dij, want volgens mij zit er, als hij nu over de streep komt, zitten er denk ik 1 plekje genoeg voor hem tussen. Dus dan zou het Lietse Famke zijn. Maar het scheelt niet veel. Ik zag ook wat rode vlaggen zo links en rechts nog voorbij schuiven door het veld. Dus ja, ik denk dat het nog een beetje spannend wordt, die plek 3. Ja, sowieso spannende wedstrijd, Hewitt. De baby, ik echt ontzettend spannend. De Lietse A, wat voor wedstrijd weer dit? Ah ja, ik denk net als bij de andere klasses een mooie wedstrijd in de baai. Ook heel erg wisselend. Hè. Je ziet gewoon dat die wind die dan van het land afkomt, die baan echt compleet eigenlijk per ronde anders is. Hè. Komt de wind van het meer af, ja, dan zie je toch dat dat wat stabieler is, wat constanter. Maar je ziet nu, hè, als je dichter bij de Lemmer zelf gaat zitten of dichter bij het gemaal, ja, compleet verschillende kruisdrakken iedere ronde weer. Dat is wel heel leuk om te zien en maakt zo'n wedstrijd ook super interessant. Ja, hoe wie het mooi de protesten deze wedstrijd? Want er winnen behoorlijk wat rode vlaggen, zeg ik in het wand. Nou, ik moet je heel eerlijk toegeven, het begin van de wedstrijd heb ik niet gezien, want ik was nog onderweg naar jullie toe. Ja, klopt inderdaad. Maar er hangen er inderdaad nog een hoop in. En je bent natuurlijk vooral benieuwd wat er dan boven in het klassement gebeurt. Want ja, wat ik zei, de Naaie Dij zag er ook met een rode op de finish afkomen. Ik heb net niet gezien of hij er nog in zat. Maar ja, als dat natuurlijk zich in de top 3, top 4, top 5 afspeelt, dan kan dat voor het eindklassement nog wel heel interessant gaan worden. Ja, ze weet het zelf denk ik net zo goed, want er wordt net heel ja, je gaat toch, nee, dat is voor het zeil. Dus nou, het is nog even spannend ik aan boord misschien. Ik denk het wel, Ja, wie er verder, want het is een hele grote vloot in de Lietse A. Jochentje scootjes. Wie er een best wel spannende situaties hier bij de tonnen. Heel veel situaties dat er toch een keer waard voor een opzitter. Waarom dienen ze dat? Ah ja, wat je natuurlijk zo vaak ziet, wat ik net zeg, dat wij vanochtend in onze wedstrijd ook. Hij draait hier echt bij het land heel erg. En dan vanuit deze hoek, vanuit het gemaal. En dan zit je bij de Lemmer zelf en dan kom je dus van onderuit die baan. En ik zeil al mooi omhoog. En dan draait hij net wat tegen. Dus als je dan toch weer dat slagje moet maken, ja, dat kost je veel tijd. En dat kan natuurlijk ook niet altijd, want ja, er zijn er wel enkele schepen, dat zie je nu ook weer, die wat verder door zijn gevaren. Dus wat meer hoogte hebben. Ja, en dan kun je natuurlijk niet voor een bakboordschip gaan klappen oversturen. Nee. Dat gaat niet. Dus, nee. En ja, dan maar
met een opzitter. En kijken hoe ver we komen. Ja, precies. Doe dat zelf vaak, een opzitter dan? Nou ja, deze week heeft de bemanning mij net wel koning opsteken genoemd. Ja. En dat is dan ook wel weer grappig, want dat hangt natuurlijk heel erg van je schip af. Hè. Heb je een Lietse A-scheepje, zijn natuurlijk qua massa, qua gewicht wat lichter. En zeker met wat meer wind, maar vooral met golven hebben die wat meer moeite om dan een opzitter te maken. Ja, bij ons schip, wij zijn vrij groot, vrij lomp, vrij fors. Ja, dan kun je weer wat langer doorsteken. Dus dat zijn tactieken. Ja. Soms ook een beetje geluk. En soms zeker, dat is denk ik absoluut. Is het een beetje geluk dit kampioenschip? Nee, helemaal niet. Nee, een beetje ongeluk in zoverre. We hadden eigenlijk voor dit jaar gezegd, joh, gaan we door of niet voor dit jaar? Hè? Want we weten, het scootje moet flink geïnvesteerd worden. Nou ja, goed, ook met andere bedrijven, een volschip in de verbouwing. Toen hadden we eigenlijk het voorjaar besloten van, joh, een jaartje niet. Nou, toen waren er toch wat fanatiekelingen en wat meiden uit het team. Zei Thomas, dat kun je niet maken. Volgend jaar hebben jullie een prachtig nieuw volschip. Dus mijn compagnon Jorrit en ik. Een prachtig nieuw volschip. En een scootje, maar geen bemanning meer als je niet gaat. Ik zeg, ja, je hebt eigenlijk wel gelijk. Dus toch gegaan, toch gezegd, nou, we tuigen er maar op. En we gaan de boel klaarmaken ervoor. Ja, toen kwamen we een week voor de IFKS achter. Bij het klopt de mast toch op een slechte plekken. Ja, dus dat was niet best. Dus met een bijtel de boel opengetrokken en toch een beetje rotterij erin. Ja. Geen risico nemen, dus besloten binnen de schippers. En dat compliment aan alle schippers en eigenaren van de IFKS. Van jongens, is er iemand met een leenmast? Nou, die was er van Ut en Thuis. Dat was echt top. Maar ja, goed, dan ga je. Het paste onderin niet. Dus mijn strijkinstallatie moest eruit. Mijn stelbouwten moesten eruit. Mijn verstaging moest aangepast. Mijn voorstag moest met een noodoplossing. Die kon ik niet meer verstellen. Dus ja, dan weet je eigenlijk al van, joh, ik zit met een mast die niet bij het schip hoort. Ik zit met een tuig wat niet helemaal lekker oppast. Ik kan in mijn hoogte niks doen. Ik kan met mijn mast niks doen. Mijn voorstag kan ik niet verplaatsen. Ja, dan weet je eigenlijk al van, joh, je doet mee om het meedoen. En bovenin eindigen wordt hem dit jaar niet. Dan moet ik ook zeggen, de voorbereiding helpt daar natuurlijk ook niet in mee. Dus nee, wij moeten eraan geloven. Dus van de winter gaat er wel een en ander veranderen. Dus de afspraak met de mannen van Molenaar zijn gemaakt. En van Boersma. Dus nee, volgend jaar iets anders aan de lijn. Er komt een nieuwe mast en nieuwe zeilen. Ja, alles. Begrijp ik dan? Goed? Ja. En dan wordt er ook getraind in het voorjaar? Ja, maar we laten het dit jaar voor het eerst ook straks achter in Friesland. Dus normaliter, hè. We hebben natuurlijk Enkhuizen. Een Hollandse West-Fries, sorry. Ja. en vanaf dit jaar blijft ze hier. En dan gaan we ook hier trainen. Want we merken, we kunnen nog zo hoog en nog zo hard gaan in Enkhuizen. Maar ja, als je dan heel hoog en hard gaat, maar je komt er in het veld achter dat het 5 graden te laag is, dan houdt het op. Dus nee, dat gaat wel wat veranderen. Maar er wordt wel fanatieker. Gaan jullie het aanpakken? Ja, dat is wel de doelstelling. Ja, En dan waar gaat het schip, komt het te liggen? In Heeg of in Sneek? Of? Dan zijn we nog naar het kijken. Daar zijn we niet helemaal over uit. Maar ik vermoed dat het in de buurt van Heeg gaat worden. Dat is wel een beetje en dan samen met andere scooters trainen ook, zodat je een beetje kunt meten. Ja, dat is wel het idee. Ja, dus het wordt fanatiek aangepakt. Dit jaar is dus even leuk meedoen. 14e plek. Ben je dan uiteindelijk dan wel tevreden mee? Of? Ah ja, kijk, waar die meiden ook zeiden op voorhand al, van, joh, weet je Thomas, we moeten gewoon gaan en je moet aan je team werken en zorgen dat gewoon die sfeer er goed in zit. Die basis voor de volgende jaren gewoon goed is. En kijk, als je dan ziet, je kan niks stellen, je kan niks veranderen. Ja, dan kun je leuk in zo'n week erachter komen dat je niet meekomt qua hoogte. En dan kun je van alles en nog wat gaan proberen. Maar deze mast die hoort er niet op. Je verstaging, je voorstel, het klopt allemaal niet. Dus ja, dan kun je eigenlijk niet anders zeggen dan, joh, de boel heel houden. Geen gekke dingen doen en dan maar gewoon een mooie weken van maken. En tuurlijk, je wilt altijd verder omhoog. Je moet realistisch zijn. Dus ik ben zeker tevreden. Heel veel succes dan voor het komende jaar met alle nieuwe materialen en een bemanning waarmee getraind wordt. Dus in Friesland. Heel veel succes en geniet nog van deze mooie laatste dag ook. Yes, dankjewel. Thomas de Boer dus, schipper van de 3 Haringen in de C-klasse. En dit weer de Lietse A. En dadelijk zien we naar de Grutte A en het Wutspand. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou.
IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water. Having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland en Harlingen.
is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Ja, zeker. Vanuit de Lemmer, finale dag. Daar ben we. De hele week show je uit naar dit moment. En dan met al deze mooie voorgerechten, zie ik mij alle mogelijke respect die we hier hadden, is dit dan wel de grote finale, Jaap. Hè? Welkom weer. Ja, doe ik welkom Jens. Ja, de hoofdmaaltijd wordt daar gepresenteerd. En hoe die smijtjes al, dat moeten we afwachten. Maar alle ingrediënten binnen om een prachtige middag ervan te maken. Geweldig stukje wienstieter. Hij is skifterig, hij is vlagerig. Dus wij hebben zin aan, Jens. Absoluut. Zoals we het in de vorige wedstrijd denk ik al eens even jet hebben. De wien komt aardig uit de Lemmerkant wij. Dus daarom zullen we een hoop verschoningen en een hoop shifts op een mar. En dat is denk ik voor Sandai alleen maar mooi. Terwijl we hier de baan even mooi in beeld joggen. De op- en delbaan. Linksom uiteraard de rode vlaggen. Bovenboei, spreader daarnaast. Onderin een gate. Linksom of rechtsom. En we hebben al in de vorige wedstrijd nog prachtig schenken wat het aan wisselingen in Sandai en in zijn wedstrijd dwang kent. Maar het is eigenlijk tot nota oeral wel spannend geweest, ja. Het weer heel spannend. Vooral bij Boeien, zij even op het plaatje schenken. Daar komt die wien redelijk uit de Tekensielwei en daar gaat de wien gaat wel 20 graden heen en weer. En dat in mijn krek even in wat voor ritme en wat voor vlagen je daar komen, hoe wat voor boeg dan. En dat is, dat kan redelijk bepaald worden, vooral azen bij de eerste merkteken. Dat heb ik zo bij de B-klasse. Ja. Dat wie al ook griezelig spannend, dat de eeltje mooi daar krek tussen komen. Dus dan heb je krek het voordeeltje en dan ben je weg. En die heeft dan niet keurig volhouden. Ja, dat is leuk, interessant. En wat misschien nog des te mooier en interessanter is de stand tot nota en hoe we ervoor staan. Want uiteindelijk is dat natuurlijk waarom we hier het varen. Terwijl we hier in beeld het statenjachtjoggen mee aan boord. Mevrouw Caroline van der Plas. Yes. Maar volgens mij de originaliteitsprijs die Utrecht wordt. En dat is wel een mooi verhaal. Dat is voor het schuitje Lietsbaan. Uit de Lemmer. Een piepster schuitje die dit hier op Nij in de veert kwam is. Helemaal verbouwd en kleermaken voor de IFK's. En toch altijd wel heel mooi dat zulke mensen in het zonnetje zetten worden. Maar dat is pure liefhebberij uiteindelijk. Mijn middelen en yieldzaken. Het moet allemaal maar even niet in worden. Want het kost alles bij elkaar bakken met yield. Maar het is prachtig dat het op die manier toch even een heel mooi bestilsting wordt. Ja, een stukje historie en een stukje geschiedenis waar goed op passen wordt. Nou, dat kunnen we allemaal maar waarderen. En het is mooi dat er een prijs beschikbaar gesteld wordt. En dat is prachtig om te zien en ik van harte gegund. Ja, want hoe mooi is het dat we hier, we zitten hier met 4 klassen. Allegaar een stuk of zo'n nachtje per klasse. En dat gaat hier een week lang door heel Friesland in. Nou, daarvoor hebben we natuurlijk de SKS al gehad. Het is eigenlijk 3 weken lang schuitjesziel in heel Friesland.
Ja, dat is fantastisch. Terwijl we hier de man met geweer kleersjoggen. De vlaggen ben ik al in de houding. Dus het zal nog een lietse minuut wezen voordat de 4 minuten zijn erin komt. Ja. En zoals we Sjen kennen hè, in deze beelden, er is een dikke bries. En het zal een enerverende wedstrijd worden. Ik denk dat we daar wel van u gaan kennen. En misschien dat we haast even naar het klassement daar kennen. Dan kunnen we even zien hoe de zaken ervoor staan. Terwijl we ondertussen zorgen dat het waait vol, maar het is nog geen reef waar. Hè? We zullen nog geen reven, het waait nog net te hut om het zeil liedje te meidjen en in te kwatsen. Dus daar samen gaat het nog net. Nee, dat klopt. Hier hebben we het 4 minuten schat. En we jaren de Wienik, hè? Ja. Dus, ja. Goed, hier hebben we het klassement, mensen. Een spannende strijd. De sterke Jerk op 1 met 10,8 punten. Tot nota aan Ouwloeker een 5. Jester Maar op 2 met 12,4. Ouwloeker 4. Interessant. Dan Trijen, vrouwen Jantje op 20,4. Fjoude Manuel 28,4. Grietje Obers 32. Eeltje Baas 22,4. Raderoek 30. Evenals de Oren Ettelboren op 8. Ik 30 punten. En dan gaan we nou even naar het volgende kaart. Rugterrijtje. Dan show op jonge Jasper. 28 punten. Grutte Pier, ik op 28 punten op Zingen. De Strieber op 11, 40 punten. Tolen Redbad. Tredje de Waaksdom. Viertje de Grutte Geert. Deviatie en uit de strijd. Vijfje en zegje. Daar is nog een dikke strijd om de degradatie. En dat wordt vooral spannend. Ja, de Redbad, Waaksdom, Grutte Geert, Deviatie en uit de strijd. Die gaan er verder mee. Ja. Absoluut. Nou, die gaan er net van, denk ik, nee, de degradatie. Maar die moeten er wel op denken. Maar het zit natuurlijk in de kop van de wedstrijd, daar is de grootst mogelijke spanning. Dat zit dicht bij elkaar op 1 en 2. We hebben natuurlijk juist al een prachtig voorgerecht daarmee aan. Jester Maar die eigenlijk een hele tijd op koers lieken om dat deze dag eigenlijk net iets meer echt heel erg nodig wie sterke Jerk hier dusdanig onder controle op een tweede plak. Dat ze eigenlijk een hele tijd op kampioenskoers lijnen. Maar we zeggen toch in de categorie start van de wedstrijd, daar gebeurt het. Ja. Toch wel een incident die eigenlijk de dag van Juster wel even op de kop zetten. Ja, dan kun je dus ik besjen dat het ziel een concentratiesport is. Je kan eigenlijk nooit verzaken, je moet er elk moment de kap erbij hebben. En nou, ik heb me net al de indruk om te rekken dat ik een beetje te meid zie die dat de sterke Jerke Juster van 12 en Fjouwgong, vlak voor dat incidentje, zou ik maar zeggen. En dat er toch in de achtergrond zit en misschien even verslappen. En dan kun je toch zien dat dat fut een bepalend iets geweest is. Want de reis moest een rondje draaien en is het klassement weer riepen. Ja, dan bloedt dat natuurlijk gissen voor u hoe en wat. Dat bloedt natuurlijk wel interessant om te weten wat speelt er in zo'n situatie. Ja, in vanmorgen ziet ik al eventjes hoe het gaan tijdens de B-klasse. Je wil voor jezelf even weten wat gaat er mis. En vooral richting de dag van Joert, hoe komen we daar net weer in zo'n situatie. Maar goed, dat zullen ze uitgebreid besprutst hebben. Terwijl we zorgen dat wij langzaam richting het laatste deel van de startprocedure komen. Helemaal links in beeld Noelu bakboord, lessend de Grutte Pier. De rest zal allegaar op stuurboord azen indraaien komen om daar een plakje weer te pakken. Ja. Het is mooi hè, de camera aan boord bij Jester Maar. Ja. Moet ik even een aantal aan wat er zich aan boord speelt. Dus die zal bij Joert af en toe wel eens even voorbij komen zijn. Neem ik aan. Ja. En om nog even om te komen op het klassement. Hè. De sterke Jerke die heeft nou 10,8. Dus die is gewoon nog in de lead. Jester Maar zit op 12 Jochen. Dus ja, ze hebben het in eigen hand. Maar dat geldt, ja, ze moeten gewoon verder Jester Maar bloeien. Dan hebben ze het in de pocket. Alleen nog, ja, dat moet al je dan maar even niet hebben. We zullen het volgen. Nou, we gaan natuurlijk Krekkers, Jedder, Joet proberen ik om onder de wedstrijd je wel op hechten te houden van de rangen en standen en eventuele situaties. Zowel in de voorrijn als in de achterrijn. Maar als het zo dicht bij elkaar op 2,1 punten die het in het klassement, dan geeft het voornamelijke aandacht. Terwijl we binnen de laatste minuut zitten wel even om
om de nummers 1 en 2 in het klassement. Hier de sterke Jerky in beeld, die lijkt hier al clear, min of meer. Dan is het natuurlijk, ik werd nieuwsgierig, waar komt Jester maar? Ik heb zo'n vermoeden dat hij op de onderkant van de linie lijkt. Ja, dat klopt. Dan krijgen we een hele interessante, want dan is het sterke Jerke helemaal bovenin. Ja. En dan is het waarschijnlijk het dwarp Jester maar helemaal aan de onderkant Nou, er van zit de er linie. één onder. Zulke betekent eens. Maar dat hebben we even net in beeld, maar dat maakt het niet uit. We zullen het zien. Als onderste. Inderdaad, Jester maar. Helemaal bovenop in beeld. En helemaal onderin over dus de sterke Jerke. Terwijl we nog 15 seconden voor de start hebben, is het nieuwsgierig wie komt daar als beste bij. Het is wel grappig, ze ziet je me in ieder geval net op. Het is aan alle kanten de uiterste. En dan lijkt het me Jester maar daar mooi de vrijheid te hebben. We hebben Maar beide in beeld. Ja. Maar de sterke Jerke ken ik zielen en die heeft alle op die hier bovenin. ja. Want binnen een heel aantal schepen visten te Er let is bij de nog start. niet over de lijn. No is over de lijn, daaronderop. En dan het sterke Jerke alle rond hier bovenin. Jeetje, ja. Verbaas ik me dan lichtelijk hoor. Ja, ze zijn voorzichtig voor je. Dat is natuurlijk een conclusie. De spanning zit er goed op. En dan hebben ze bovendien alle vrijheid hè, in hun eentje. Dat is toch, ik wil weer En sterker nog, ze hebben me vrij goed hè, hier bovenin. Ja. Dus nou iets vallen ze minder. er al wat Nou iets minder. Bloeit link en interessant om te volgen. Maar Maar ik ken het heel mooi zien. ze kennen wel voor dat ze willen. Wat we heel duidelijk zorgen, dat er een peloton is van die heel slecht fit is. En dan gaat hij zelfs erom, of die met een strafrondje draaien, maar die is even weg. Nog steeds sterke Jerke, prachtig fit, vrije wien van Genienlest en gas. En dan is dezelfde vraag als die we eerder al stelden op de dij. Hoe komen de skippen onderin fut? Kom je op een gegeven moment op het punt dat je voorlangs draaien kennen? Of, en dat zullen we hier in het midden in de ST die hem heel goed krijgt. En die is er maar helemaal onderin, die er eigenlijk helemaal finaal uitzakkert. Ja, maar als je de Verdel kent, dan heeft hem goed. De giet in je ree? Nee, die heeft hem beter. Ja, zo wat een skifterig, verschil. dat is de go. Ja, wat een verschil. En dat zien we vanmorgen, hè. Het is zo skifterig dat je de timing van straks de stuurbord klap inzetten, die we daar van wezenlijk belang. Want daar komt het eigenlijk op deel. Maar wat we vanmorgen een keer jongen, hè, iedereen die daar helemaal uit die hoekenwijk komt, zielt A, jongen van het zien een keer te vier terug. Omdat ze net fut kennen. En B, ben je heel beperkt in je mogelijkheden. Want je ziet vol gas hoe stuurbord een voek in richting de bovenboei. Dus dat is... dat is cruciaal, ja. Ja, als je onderin fut komen kennen en je kunt maar vrij fut, is het bingo. Ja. Maar krijg je lest, wordt het een hele tour om de wijk te komen. Ja, en als je verplicht bent om hem uit te stellen veroren, dan word je gedwongen om links de hoek in te rammen. En dan moet je weer waarom en dan kom je steeds meer in de voeken terug naar de eerste tonnen. En we zien dat ik met de Lietse A, dan willen de meesten opsluiten. En dan varen ze eigenlijk voor niks te vier terug. En dan jou is een hele mooie positie, jou is de prijs. Ja, en terwijl we heel mooi en duidelijk eigenlijk zorgen dat die ST en de Streeper, die krijgen dusdanig in de midden hoe bakboord, dat die eigenlijk met z'n twaan wel vrij enthousiast fut binnen. Terwijl we zorgen dat de rechtergroep hem aardig op een kop lieken te krijgen. En die krijgt hem maar heel goed op stuurboord. Ja, dit is interessant. Jester maar dus ik draait. En misschien is dit wel de shift waarop Jester maar wachten het. Want je weet op een gegeven moment hoe het er komt. En wanneer is het moment dat je hem pakken. Maar hoe kom je bij de bovenboei uit? En wat is je timing en wat is je richting nou? Dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. En we zullen de sterke Jerke, ja, die valt er wat onderuit. Terwijl Jester maar hem nog heel goed het er bovenin. Maar dus Jaap heeft al een dikke knik op gescoord, hè Jester maar. Ja. Dus die ben al boven de boei waarschijnlijk. En dan ga je volle bak op stuurboord richting de bovenboei. En als het rond is, nogmaals, geen probleem. Maar als er haast niks maar in of 3 uur bakboord aankomen, dan komt het hele treintje erachteraan. En dan is de vraag, komt er nog een gatje en is er nog wat rond? Dus het is, ja. Eigenlijk zullen we even... Ja, juist. Daar vreeg ik om. Prachtig om te zien, jongens. Dankjewel. Nou, het is zeer interessant. We lezen hier al over de stuurboordboeg. En Jester maar, die valt er nou een beetje uit daar bovenin. Maar ja, we zullen zien hoe dit zich ontwikkelt. Ik denk dat de sterke Jerke het in mijn krek wat verhichten als hij naar dit eerste merkteken daar rent. Als er ergens enigszins op een leelijn zit, dat is zeer bepalend wat er nog straks gebeuren gaat.
De eerste skippen die van rechts komen de binnenkant draait. De Friesland leidt op bakboord. En ja, we zullen zien. Die leidt op een leelijn, staat de Sjen. Dus die komen direct aan. Dus het wordt spannend. Ja, dat zou weer aasten, als het goed is, ik rugs in beeld waarschijnlijk ergens de sterke Jerke aasten binnenkomt vaart. Terwijl we de grote Geert Jerk al sjoggen, die liek het met de huidige stand van zaken onderin. Jerk wil redelijk wijd te komen. Deze skippen voor de goede orde, die komen hier aasten op bakboord op de boei aan. Daar hebben we op bakboord oorhinnen, hier de grote pier. Zoals je juist een vrienden de skippen van boven nou komen. En dan is het maar krek. Waar is de ruimte en waar kan iemand ertussen? Dit is helemaal mooi en het liefst nog een beetje naar rechts, want ik heb het hele veld mooi zien en dan heb het schitterend. En dan zou ik zie nu zijn droomvrienden haast van zes wel een litter maar even hingen jongens. Ja. Dit is prachtig. Nou komt het aasten heel nieuwsgierig uit vanuit de bovenkant. Wie komt er terug en wie bloeit er voor uw stuurboord? Zoals wij het nog zo sterke Jerken nog steeds de vrije wien. Alleen nog wat er van rechts komt, dat is het nieuwsgierig hier rechts van de Giele tonnen. Wat komt je nou bij? En dat in mijn kijk hoe vier ze indraaien kennen. De staven die denk ik dat het God wordt dichtvaart voor al die stuurboordskippen. Dus die is op zich goed. En de bakboord klap in het lekker Jaap, hè? Dus ze zou hier heel royaal eigenlijk uw stuurboord bij de boei komen. Ja. En de Sjoeke, de sterke Jerke, die kiest eieren verzield. Die gaat achter Del. Die maakt het heel wat meters. En de ST die draait mooi in. En hij is vrij fut. En waar is dan Jester Maraasten in dit verhaal? Hè? Die komt hier waarschijnlijk rugzaasten nog in beeld. De grote pier liet het net te heljen. Hier bovenin je in beeld. Maar iedereen draait er vol mij bij. Nou is de vraag haast. Wie komt je raasten op stuurboord? En dat is Jester Maar. En die ja, nou, ja. Die en Gotje wees misschien, maar door er net aan. Oh, maar dan moet er wel achter alles del. Oei. Hiedern, ja, het is speculeren. Hiedern om te wezen om nog verder grote pier, want die had natuurlijk weinig gang gehad. Maar ja, dan komt dit is het risico. Achter zijn concurrent aansluiten. En dit wie het risico, hè, op stuurboord. Ja. Dit wordt een krap, jongens, voor deze schippenjeren. Om de tonnen überhaupt te helden. Die held je hem net. Ja, Strietber. Ja, die held hem wel. Die held hem net. Die held hem wel. Ze held hem wel. Heel fijn. Keurig in. Op hier dus, vrouwen Jantje wederom. Hij zei het vanmorgen leven. Ja. Let op Joert. Ja. Het kon wel weer eens gebeuren. Op 2 hebben we de grote pier. Op 3 hebben we... Terwijl ik hem even net helemaal... Deviatie. Deviatie. Jim de Koopmans. Ja. En dan Fjouwer de Grote Geert. Fjouwer Grote Geert. Dat is heel goed. 4e Strietber. Nou, en dan komen ze. Zij is een sterke Jerke. En dan zetten we op zo'n dorpje Jestermar. De man, klassementleider. Dus die zij zijn zoon. Hoe kent u tegen? Dan staat hij helemaal bovenin. De horen helemaal onderin. Ja. En dan kom je bij elkaar bij de boei. Ja. Mooi. Ja, prachtig. Prachtig. Nou, dan hebben we de redbaat. Even nou dat al geklapt, jongens, hè? Want het beeld net helemaal helder. Hier de go en mak hem. Ja. Frenscher komt er ook. Je kent Sjen, hè? Het is soms bediend moeilijk om die eerste tonnen aan te varen. Te veel die boeien, ik wat bewogen bij Ulbe. Maar de referee zat Sjen. En die zat beter Sjen. Redbaat Wiek even een excuus. Die komt nog. Even verkeerd in het sheetje. De nummers 1 aan de leiding, wederom. De lemmer is de man van Staren aardig net in. De go en de Makkemers en dan uit de street. En dan gaan we zien hoe het verder Wiesrijk zich ontwikkelt. De grote pier die daar dus hoe bakboord het gat aardig dicht houdt van Jestermar. Even lieke er een momentje te wijzen dat ze er misschien wel tussen komen. Maar we hebben al eerder door het spreiden van je risico's gaan. Als je nou in deze wedstrijd daar een penalty in opronnen.
dan sla je zelf het zinken voor de kop, denk ik. Hè? Toen willen we nou zorgen dat er bij de Heeltjebaas een protest hinget. Ja, vlagje links in beeld. Zie wie komt wij net zien. De Ora et Labora. Terwijl we hier voor de wind zorgen dat Jester maar kiest voor de linkerkant. Die het aardig meer druk als Sterke Jerke. En die het best voor de go. Ja. Ja. Die krijgt de go er inderdaad boven. Even vanmorgen hier we er al even over dat... terwijl we zorgen dat Ulbe hier waarschijnlijk dat wat rekken het wat in met de slag in de ronde. Ja, de boerrekken, ja. Vanmorgen hier we er al even over dat je aan de wien varen, dat je de vuile wien van de schip hem hebben. Maar voor de wien is dat natuurlijk hetzelfde. De wien komt terug van achteren. Of in dit geval ietsje rugs van achteren. Dat is precies waar de go nou leidt ten opzichte van de Sterke Jerke. Ja. Oftewel, de Sterke Jerke het hier geen vrije wien van Boppen. Daar zitten drie skippen achter en naast. En Jester Mark kiest heel bewust voor de linkerkant in alle vrijheid. En ik denk dat ze daar een goede beslissing in nemen. En ik vreem jou waarom maar de Sterke Jerke nog net gijpt. Dan duiken ze in het iepen gat. En dan hebben we de vrije wien onder de jonge Jasper en onder de go wij. Maar goed, zij kiezen Misschien ik mij een keuze te maken voor de eerstvolgende gate onderin. Ja. Als zij echt mij elkaar bepaalt, hey jongens, we gaan naar de rechterboei. Ja, maar kan ik me dat voorstellen, maar dan is het er nog 2 naasten die op dit moment de ruggen van binnenkant boei hebben. Ja, dus dat ze liet hem nou wat meer naar onder en aan mij glieden. Dus ze krijgen de wien en nou wel verder go langs. Dus wij te bekijken hoe via de streetbar en de jimte hoe die del is. Hè. Nou, zo de Staveren boys die gaan gijpen. Nee, die gaan net gijpen. Die houden stak eruit. Die pakken tot de linker gate-tonnen. Die gaan eerst slag naar de lemmer. Kiezen die verder. Daar ligt het Jester Marmik te positioneren. De linkerkant. Ja. Even die het er waarschijnlijk boven de Grutte Geert nog liggen. Terwijl we hier Jilles Banstra, mijn Wietse Banstra's adviseur en natuurlijk de hele bemanning van de ST. Als eerst weer om een boeisjong in. Dat is net de eerste keer. En nu is het natuurlijk weer erg leuk om te zien. Want Sterke Jerke, die het inderdaad lest van de beide skippen maar stuurboord naast hem. Die met een rondop Jaan. Die leidt dus dik op rugs. Terwijl Jester Maar bij Grutte Geert aansluiten kan naar links. Ja. Terwijl Sterke Jerke nou gijpt. Ja. Dus die giet toch nog de oren kant op, lijkt het. Ja, die steekt door. Die steekt door, maar daar leidt Jester Maar en Grutte Geert. Ik heb het prachtig, ja. Ik heb het prachtig, ja. En als Grutte Geert zelf is bloeit, dan doet hij ik weer goede zaken, hè. Voor het klassement. Want die zijn op 14 in de plek. Dus die kan deze klassering gebruiken. Absoluut. En nou is Jester Maar er alles aan gelegen om hier een goede ronding nu te helpen. En jouw Sterke Jerke op stuurboord 2 plakken aan de deviatie en de streetbar. Die lijn daar ik al. Ja. Hier de loer te vrijgaan weer naar achteren. Alles op zijn plak. Scoort hem weer even te plak. Hartstikke idee. We zorgen dat de Sterke Jerke hier achteraan sluit. Dus ze kiezen beide voor de linker tonnen. Dus ja, en dan moet de scoort aan jongens, als de bliksem. Ja. En dit is ook belangrijk, hè? In ieder geval het schip op koers. Dan ben de zeil misschien nog net helemaal aan, maar dan heb je in ieder geval je schip op koers. Al het belangrijkste van morgen ziet ik weer even doorgaan. Die boeirondingen, die schip de goede richting. Futten dadelijk de heg te pakken. Terwijl we wisten dat die jongens van de Sterke Jerke jij er een scoort aan hebben. Ja, dat ken die daar dan nog wat boven? Vraagteken. Ja, dat zou betekenen dat hij iets beter om die tonnen heen kan komen. Maar dat wordt zeer nieuwsgierig. Prachtig dat die man vlak bij me kan lezen. Het is super spannend. Echt leuk om naar te zien en nieuwsgierig hoe dit uitpakt. Staveren is een beetje los. Dus Sterke Jerke is draait, ja. Ja. Futten dadelijk al. Ja. Die giet er de vrije klap in. Die giet de vrije klap in, maar het mooie is nou ik om te zien. Die jouwt eigenlijk iedereen die nou om die rug te tonnen giert. Die ben je al haast kwijt, hè? Ja. Want het verlengde daarvan in die gatebreedte, die jou je eigenlijk praktisch 14 meters. Ja. Dus dan kun je de vrijheid voor kiezen. Maar dan vrees ik me jou hoe interessant deze keuze is. De stuurboordklap is iets meer naar het eerste merkteken daar. En deze bakboordklap, dan denk ik weet het net. Dan ken je nou, ik zeg maar de Grutte Pier, die ze krekken van lunch kwam. We gaan even naar de ordershot, naar de Staveren. Nou, die hebben hem lekker. Die zit ik volgens mij wel in de goede klap.
Dus die hebben hem vrij heeg. En die vaar ik heger dan de Grutte Pier. Dus die zal haar zo even rondkomen, die wien, en dan hebben ze maar eens nog een keer goed. Hier hebben we een prachtig uitzicht. En dan zien we wel, die sterke jerken, die het nog wel een hele klei voor om controle voor die stuurboot skippen te hebben. Dan wil je eerst maar. Mij de Gruttegeert de andere kant op geert. Die zullen we hier aan de linkerkant. Gruttegeert voorop, 2 witte zeilen. Daarachter die eerste maar, die had hem wat heger aan de wien. Ja. Het alle vrijheid, het alle macht. Ken zijn eigen keuze, meidje daar. Terwijl we hier rug in beeld zorgen dat de wien wat daar begint te nemen. Ja. Want dan is er al mooi scheef terug. Grutte Pier heeft hem inderdaad beter hier weer. Ja. Dan liep het er toch wel dat vrouwen Jantje in ieder geval een gat slaat. En dat Grutte Pier op 2 ik al een aardig gatje had. Wat ik heel duidelijk zorgen dat hier de wienbaan, de zwarte vlakken, show je echt duidelijk in beeld. En als een scootje daar vlakbij in de buurt komt, dan showen ze scheef gaan. En dat jouwt dan dat er gewoon een bulte wien is en een bulte druk. En in principe wil je dat graag, maar ik net te volle. Want dan moet je een beetje scoort vieren en dan moet je het skip op gang houden. Dus het is weer super alert wezen met die wienbanen die ik van richting nou verhoor. Dus zo nou ik dat vrouw Jantje helemaal die stuurboordklap helemaal oud maakt. Dus die boegt nou wat ouder naar rechts. En die zal hem haast wel iets beter krijgen. Giet nou ree. Dus haast nieuwsgierig hoe die op de eerste ton nou komt. Ja, absoluut. Ja, daar hebben we hem. Ja, dat is heel nieuwsgierig, want voor de duidelijkheid, Sterke Jerke zit in de bakbootsklap. Die gaat helemaal de maar in. Die eerste maar zit heel lang al in de stuurboordsklap. Die gaat echt wel richting de lemmer. En dan gaan ze weer een heel eind uit elkaar. Waar ze elkaar krijgen bij de bovenboei aardig zin kan, is het de vraag, maar krijg even. Terwijl we hier zorgen dat de vrouw een Jantje moet bakboord alleen nog maar beter krijgt. Ja. Dat zou betekenen dat Jester maar de slag ingiet waar er wat minder wordt, maar het bakboord beter wordt. Sterke Jerke is inmiddels Regong. Die is op stuurboordkoers. Die wacht het net op het clubje van Trijen wat er dan onder leidt om reed te gaan. Die giet op tiert de lange klap in hoe stuurboord. Hier links in beeld de ST, rechts in beeld de Grutte Pier, die toch ik heel mooi aansluit in de kop van de wedstrijd. Dat leidde natuurlijk al. Ja. Skipke mij ik wel, maar graag zielen mij wat meer wien, dus daar denk ik wel wat profijt van. Maar het allermooiste is dat ze er gewoon mooi bij zitten, Joert. En dan inderdaad nieuwsgierig daarachter, Jester Mar en de Grutte Geert. En hoe komt dan haast de club hier uit de Marwij oer stuurboord richting de bovenboei? Ja, maar die binnen er net denk ik, hè? Die binnen er net. En ik denk net. dat het al wel even Tientje iets duurt, gebeurt. ja. En ik denk, als ik heel eerlijk ben, dat de klap hier richting de dik in Lemmer en Goud nou is. bakboord waarom komt, zat de Grutte Pier en de ST hier komt, dat het goud is. En dat is de kant waar je eerst maar op giert. Misschien kunnen we even een track and trace in beeld krijgen. Want ik heb het heel mooi op Sjen. Hoe de verhoudingen liggen in het veld. De drie skippen, jouw skip met de lemmer erbij, die hebben een goede slagdien. Dat is echt de winnende klap. En we zien het hier al op de achtergrond. Die stuurboordklap, die is net heel lekker. Die is vallend, vooral van die hegere skippen. Die maakt je vol met meters. Dus je wordt een dikke slagslijn. Je wordt echt een dikke slagslijn. En in het voordeel van Jester Mar. Ja, want hier zullen we zitten. De Grutte Pier komt hier aan, de Grutte Geert daarachter en in het verlengde links daarvan, helemaal in jouw beeld. Dwarp Jester Mar. Maar de bakboordsklap, dus de hoofdbak moet uitkomen bij de bovenboei. Zorg zo Grutte Geert hem het, hè. Die krijgt Jester Maar ik direct. De show mag in. Die had hem ik al. En dat is op 10 te scoren, vierde. En Gosjaan. Gos op die lolly. Hut naar die eerste tonnen. Want dit binnen meters. Maar dat is wat je wil, hè. Als er winning komt en je hebt wat oer op de tonnen, dan is het voornamelijk het gaspedaal indrukken. Juist. Het hoeft net heeg, het hoeft net scheef. De meters, meidje. Meters maken. Ja. En jou die hoort net gelegen niet om er ik nog tussen te komen te kennen. Dus dat is ik helemaal net aan de orde, zoals ik het goed ken. Dit is vrij uitvaren en jede is zo wat rugs in beeld, de sterke jerken meesten. En dan is maar krek, hoeveel skippen komen er nou tussen de Jester Mar en de sterke jerken? Dat is even interessant voor het klassement. Terwijl Jester Mar hem heel geweldig het in de bakboordslag. En er komen hier rugs uit de hoeken, volgens u, optrek en race, komen er nog een aantal skippen aan, daarbij. Dus het liep het even alsof sterke jerken mooi aansluiten kennen haasten, eventueel. Maar er komt Erik Angepeer aan en die zullen we hier nou links rechts in beeld komen. Dat zijn onder andere de Makkemers. En dan zal er nog 1 of 2 komen die daar, want ik mis de deviatie, ik nog uit die hoeken. We hebben dus Jester Mar hier om het tonnen.
En, ja. Hier komt de deviatie. Jim de Koopman zit er heel goed bij. Ik in de strijd om de degradatie te plakken. Eerst maar Sterke Jerke draait in. En komt er dan eventueel nog wat meer? Mak hem Of is draait dit het eronder. eerst? Mak hem draait eronder. Deviatie zal hem er ook onder draaien. Dat ken ik. Met de wordt een goeie draaien, ja. Nou, dan hebben we er de 2 plakken tussen, Jaap. Ja. En dan, lieve Noord, hoe staan we ervoor? Dat is dus, ja, dan, dus die 2,1 punt tussen. Dus dat is nog 0,1. In het voordeel van Sterke Jerke. Terwijl Sterke Jerke hier nou de makkenmuziek voorbij giert. Dus dan zit er weer 1 schip tussen. Ja. Voor alle duidelijkheid. De moet tussen Jestemar, zodra die voorleidt op de Sterke Jerke, moet er 3 schippen tussen liggen. Ja. En dan de Sterke Jerke. Zie ik het goed? 2 ertussen. Nee, 2. Ja. Dus dat is iets om in de gaten te houden. Nou moet ik eerlijk zeggen, het valt mij nog mee hoe de Sterke Jerke uit deze hoekenwijk kwam is. Klopt. Ik verwachtte dat het misschien nog wel eens wat regen voor de koer voor hun. En het grote verhaal in deze lijn is dat het veld zich aardig aan het scheiden is. Met een achterhoede en een voorkant. En dat is weer even belangrijk voor de rest van de situatie. Hier hoe bakboord de Sterke Jerke, of Jestemar. Die hier ervoor kiest om te grijpen. Terwijl we inderdaad ook nog even zwemmen naar het slugste resultaat. Hè. De minste van de Sterke Jerke is een 5. En de minste van de Jestemar is een 4. Dat kan eventueel Aas en ik nog meespelen in de eindklassering. Dus die moeten we even in de gaten houden. En hoe ligt het? Voorlopig liggen ze Fjouwer en 6. Jestemar op Fjouwer, Sterke Jerke op 6. En als ze 6 liggen, krijgen ze er 4 punten bij. Sterke Jerke. Ja. En de Jestemar die leidt op Fjouwer. Nou, die heeft al een Fjouwer als punten, dus die krijgen die de Fjouwerpunten bij. Hier de achterhoede gevechten. De Redbad en de Waaksdom van Ulbezwaga. Maar boven in beeld werden de skippen van de Wien. Jim de Koopmans die hier omheen gekroept. Om zijn plakje ten opzichte van de Sterke Jerke te verdedigen. Dus zo weer de Mart al wel in alle vrijheid voor de Wien varen. Maar goed, die moet zien dat er de aansluiting vindt naar voren. Om daar wat op te schouwen. En daar, achter hem leidt dan wel de rest van het veld. Ja, maar de aanvoerder van de rest van het veld is de Sterke Jerke. Wat mij wel opvalt, Jens, dat die eerste Fjouwer, dat de eerste Fjouwer binnen, ja, die lezen er toch wel een eindje vrij uit, satelliet, hè? Ja. En dan het Jestemar daar direct aansluiting bij. Dus dat ziet voor de man in principe wel noffelijk. En eigenlijk zit de Sterke Jerke in de kop van het grote peloton. Nou ja, dat is natuurlijk een iets lastige situatie. Als iedereen achter die hest en die willen maar omheen en die moest een beetje verdedigen. Die willen de vrije wien houden. Die heeft nog wel een hele kluif om zich te positioneren voor de gate beneden. Maar we zullen weer zien hoe dat uitpakt. Aan de andere kant is het natuurlijk wel een schip die de hele week al bewezen net constant voorin mee te varen. Dus die schoenhast is dat zij als aanvoerder van dit middenveld daar toch ik wel de kwaliteit en de capaciteit voor hem moeten om dat in alle vrijheid weer te doen. Ja. Wat heel mooi is om te melden is de Grutte Geert hier rugs in beeld op een tredde plak. Daar hebben ze van de week al een paar keer lijn. Toen ben ze er toch wel wat terug in de zakken. Ja. Het liep het nood al wel dat ze een heel mooi gat, maar in ieder geval hun concurrentie in het achterveld hebben. Ja. Dat betekent in ieder geval dat Ulbezwaga die nou tredje in de stiert met 52 punten. Die zit nou ook weer achterin. Terwijl Jestemar hier nog gijpt. Dus die gaat voor de stuurboordboei. Ja. We hebben de Grutte Pier en de ST achter in beeld. Die pinnel om de boei en die gaan al naar die bakboordsklap. Kiest Jestemar hier voor de orenboei. En die had eigenlijk in een opdracht, hè, Jestemar. Die moet gewoon nog in naar voren. Liefst 2, dan is het helemaal klaar. En dan kiest hij in die zin ik voor de aanval. Terwijl de Sterke Jerke toch een lijntje achter hem zit. Dus dat is een keuze die ik ergens voor snap. Dan gaan ze erop links de hoek in en hopen dat je er goed bij komt.
We zullen het direct weer zien. Wat ook krijgt, zei het, Wietse Heerschop geredegeerd en je hebt de koopman is doorgewol goede zaken om eventueel nog uit het zaakje wij te bloeien. Ja, want nou momenteel achterin liggend ben het de redbad en de waaksdom. En als het leidt, zou het leidt en het bloeit, zou het bloeit. Ja, dan zo'n dat ik een wisseling wijze kennen, dan stipt momenteel denk ik de waaksdom en de redbad op degradatie. En kroep de geredegeerd en de deviatie daar krijg vrij van. Daar nou onderuit. Dus En dat is ik waar. De strijd is Sabissa al zo goed als degradeerd. Die is eigenlijk ook degradeerd. Dat kunnen we wel verstellen. Dus het gaat even om de laatste 2 plekjes wie eruit gaan. Houden we voor Jim in de gaten. We zorgen wij dat je in een bakboord draait voor het peloton. Dat is de ST, die gaat de maar weer in. Ja. Richting die stuurboordklap. Ja. En we zorgen hier de go. En daar heb ik nou al even een nightshoer. Er is een bemanningslid 24 jaar bij de bemanning. Dat is Jan van der Veer. Super de Fok als eerste voorhouder. Beste man is al 24 jaar op het schip. Dus dat wil ik toch even vermelden. Namens de commentatoren. Kort applaus voor Jan van der Veer. Ja. Mooi. Goed zo. En door. En door. Ik zet de pier achter in beeld. Die giet ik weer naar stuurboord. Dat is de hoeken waarin Jester Madders nou aasten ik zit. En die komt toch aasten no van de markant aasten bij. Wesse krek de hele goede klap vanuit Jester markant bezoen richting de dik in Lemmerwier. Ja. Zullen we nou dat de oorkant dat ze er maar in gaan. De sterke Jerke draait nou om een linker tonnen. Achter Jim de Koopmans. Het liep dat Jim te daar een aardig gastje litten had. Ja. Maar wat een god al, jongens. He, ik bedoel, maar de Jester Marik al. Dus ja, ze gaan heel veel bij elkaar erbij. Is prachtig voor de spanning en voor het schouwspel. Dus we zullen even zien richting de bovenwietse tonnen hoe dat uitpakt. Maar ze gaan ervoor. Beide teams. Prachtig om te zien. Hier toch weer, ik bedoel, we hebben heel erg leuk hoe de klassementen. Maar juist erop hier. Momenteel toch ik weer vrij voorlijk lezend op hier de jongens van Staveren. Ja, en ze kennen net met tweede worden, want dan daar het in ieder geval eventueel Sterke Jerke of Jester, maar die hadden beide een te goede serie. Die hadden gewoon een hele goede klassering als slechtste nog, dus die telt eventueel dan mij als ze nog wat minder binnen. Dus tweede worden ze net meer, maar ze gaan super strak, waarschijnlijk naar een tweede plek in het klassement. Dat zou wat bloeien, dus dan word ik net voor niks geweest van de winter. Hè? Maar het sliepje en talje en het oude schip helemaal prepareerd. Alle credits voor de boys. Ja, Jilles Wier vanmorgen ik er even aan boord en ik er even op camera. Het grappige aan Jilles is vooral vind ik het, die voor mij werd de lekker mijn grijns. Hij laakt het nooit, hè? Hij laakt het de hele dag. Hij heeft spierpijn in de mulehoek. Ja. Dat kan ik je vertellen. Ja, dat zou nou ik wel leidjes. Ja, zeker. Een smile van eer tot eer. En dit is altijd enthousiast hoor. Hier zitten we in de staart van het peloton. Voor het Labora, sluiterij. Zo hier in het midden van het beeld dat die Sterke Jerke echt een heel eind heen redt dan Jim de Koopmans bij de deviatie. Ja. Je is net heel veel erbij, hè? Dus, hier in dit hoekje. Nee, liep het er net op. Nou, zo wordt het makkelijker, maar ik wat beter krijgt. Dit is het skifterige windje. Jouwt wel aan hoe lastig het het varen is. Juist. Maar ik word kansen. Ik word kansen, absoluut. Ja. Grutte Pier doet die goede zaken. Die staat nou op een 10e plekje. En die hadden evenvolle punten als vrouwtje Oorzinga Meijer met 28 punten. En die had ervoor 32 Sietse Broersma. Dus, en daarvoor Simon Kalsbeek. Die kennen een hele sprong meidje in het klassement. Grutte Pier. Hier achter de vrouwenjantje aan. Vrouwenjantje leidt koersboei. Oors zou de Grutte Pier nooit meedraaien daar. Dus ik ken ervan uit dat ze bij de bakboord de tonnen helje kennen. En dan hebben we de eerste Mardershaast nu de Marwij. Hier achter in beeld Sterke Jerke die ten opzichte van de deviatie aardig wat meer hichten heeft. En hier hebben we de tonnen al in beeld. Hier hebben we de ton in beeld, absoluut. Ja.
Bij mooie korte rakjes, Jaap, hè? Dat is ik leuk zien, hè? Mooi. Dan, dan is het natuurlijk allemaal redelijk bezet. En met die vlagere wien en ik qua richting zit er natuurlijk een heleboel in. Het zijn korte vlaagjes, zou we schenken achter de Grutte Pier, nou ik werd. Dus zo in een zwarte wolk op het wetter eigenlijk. Nou, die gaan dan krek achter de Jim de Koopmans en de Sterke Jerke langs. Ze krijgen er misschien nog een stukje van, daar links. Dus dat is misschien wel goed. Ze vallen er nou helemaal uit. En Jimte die zet het draaien in richting de tonnen. Dan met de Sterke Jerke dus achterlangs. Ja, dat die leidt op bakboord. Dat er ik. Dan is de Sterke Jerke gewoon heel eind bij de boeiwijd, terwijl hier onder die beeld Jester Marel aankomt. Ja, die is een heel eind voor het jongens. Gapend gat. Wat verdikke het is. Maar kijk, wie komen hier tussen? Hè? Want daar gaat het nou weer om. Richting het klassement. Ja, en dan zien we dus ik dat Jester Marel hier in ieder geval de Grutte Geert in de helle het. Momenteel op nummer 3. Ja. Dan zien ze toch een strakke pad, ja, wederom. Ja, ik een gejuich. Dus dat is voor de fans uit Jester Marel omkrieten. Maar wat een god, wat zij nou zit ten opzichte van de Sterke Jerke. Ja. En dan ben je één ding ben je wis. Ja. Ze zijn nou de Grutte Geert voorbij, dus die zal er hier absoluut nog tussen komen. Ja. Dan zit inmiddels hier rugziebeeld komen ze tevoorschijn. Dan zit de deviatie daar ik tussen. Zitten er de 2 tussen. Zitten er 2 tussen. En dan is de vraag, want de afstand voor de rest in het veld ben wel redelijk grut. Is er nog iets of iemand die daarbij in de buurt komt? Want als de gaten alleen maar grutter worden en dit is wat het is, dan heeft Jester maar nog een opdracht. En dat is eigenlijk nog hier voorbij zullen. Ja, en dat zou dan de Grutte Pier worden moeten. Want we moeten één ding net vieren, als ze opzij is bloeien, dan telt de 4 mei. Hè, dat hebben we in de gaten hoor. De 4 is hun slechtste wedstrijd. Sterke Jerke hebben we ja, door, hè? hebben we Ja. Sterke Jerke. Hè, dus dan krijgt die zijde wat er nou leidt, die krijgt het net. Dus alles wat er 4 wat minder zielt, dan telt 4. En dan, dat houdt in, hè, dat Jester Marel moet eigenlijk nog wat naar voren. Ja. Dus die met koers naar voren. Hier de Grutte Geert. Als nummer 4 om de bovenboei. Gevolgd door de deviatie Jim de Koopmans. Dat ben voor alle duidelijkheid de nummer 1 lijst en de nummer 2 lijst in het klassement. Die doen dus in goede zaken. En daar komt daarachter de Sterke Jerke. En dan krijgen we een aardig gat, denk ik. Daar hebben we de Utestriet die erachteraan komt. Maar die mut nog een nieuw stagmeidje. En vanuit deze kant in de mar komen er, zoals wij op track and trace kennen, net heel volle meer wij. Dus dan is alles wat er komt, speelt het zich ongeveer in ons beeld houden die we nou joggen. Ja, dat binnen dan het zo heel volle. Dus dan is het op dit moment voor de Sterke Jerke net zo'n drama allegaar. Alleen ze binnen controle wel kwijt. Maar jongens, 15,8 om 15,9 hè? Ja, Staat nou leidt. Ja. Dus vooral met die oude-trekker, daar moeten we rekening mee houden. Zij krijgen die 4 punten erbij in plaats van 6. Dat maakt het nou nog het verschil. Dus oftewel, Jester Marel moet gewoon nog een plekje naar voren als zij kampioen worden willen. Ja. En als Sterke Jerke een plekje naar voren gaat, maakt het eigenlijk geen verschil, want dan bloeit het beide een 4. Dus het lot leidt in de hand van de Jester Marel. In eerste instantie. We zullen het volgen. Terwijl weer een loefdueltje. Beginnend loefdueltje zorgen tussen de ST en de Grutte Pier. En het grote voordeel voor Jester Marel is natuurlijk, als deze mij met een modder in gammetje dwalen, dan kroept er daar achteraan iemand dichterbij. Ja, ze jou om even delen om een stakker uit te krijgen. Ik wil fakkeloed, hè, maar ik heb net zitten, dik in stok. Hij is Het is toch fakkeloed, een hè? stok de hele tijd, Nee, zo, de fakkeloed, ja. Dat kan natuurlijk zijn. Fakkelstak. Er zit ik een 10 in, dus dat is gewoon fakkeloed. Nou? Ja, logisch. Want wij, we hebben allemaal vakken van loed en loed van allemaal vakken. Maar dit ben gewoon stokken van fakkeloed. Snap je het nou? Nee, Goed. ja, zeker. Dus ik de spanning van de wedstrijd. We gaan naar de kop. En de ST die brandt het toch. En die pakt weer de linker tonnen straks. En Jester Marel moet dus aanvallen. Ja. Je hebt maar één doel. Nog één opscoren. Die moet dus aanvallen. En terwijl de eerste om onderboei gaan, moet er nog een heel groot gedeelte van het veld om een bovenboei komen. Ja. Het veld kan naast een beetje tonnen kunnen komen. Dat hopen we net. Hè, want dat zou
toch wel bepaald worden kennen, maar dat gaan we maar net vanuit. Ze willen zorgen dat de vlagen met heel rom erin komen, heel bakboord, hier onder die dikwei, met tekenziel. En dan kon ik wel wat meer wien komen. Dus ik heb hem hing je er wat meer in. Alleen maar meer prachtig om te zien. Ik denk dat het publiek, waar ik al maar zitten, dat die genietje van dit prachtige schouwspel, wat wederom prachtig in beeld bracht. En ja, dit is beelden om te koesteren in meesten. Dus alle credits voor wie dit al je rapporten zetten. Geweldig. Ja, en een ooropvallend iets is nou dat we zorgen dat de staveren, de vrouwen Jantje, ik al voor de stuurboordboei kiest. Die giet als eerste bakboordsklap in. Terwijl ik nog een lietse aanvulling maatje hoor. Als je nou zielliefhebber bent en je denkt bij dit soort wedstrijden, ach, dit is net heel bijzonder of zo. Dan, hoe mooi werd het ziel dan nog? Want dit is de hele dag al op een topspanning. En dat maakt het juist wel heel erg leuk. Zeker. Wie hebben om welke boei? Dat is de vraag bij de ondergate. We zorgen dat de Grutte Pier de orentonnen pakt het. En dat Jester Marker mooi in beeld. Die giet de kant van de vrouw Jantje op. Ik werd te verklaren, hè. Die giet aan de oorkant, dus dat de Grutte Pier. Vrouw Jantje. Ja, vrouw Jantje is ik werd de stuur klap indraait. Nou ja, dan kan de Jester Maar, die kan de bakboordklap, kennen het beste een beetje meer rouwmaatje om buiten het bereik te komen van de Grutte Pier. Vrouw Jantje doet ik enigszins een verdedigende klap, maar de Grutte Pier mij. Dus er is niks wat Jester maar beweegt om haast en ik maar op die te reten gaan. Die gaat waarschijnlijk maak hem af. Links zou, ja. Hebben alleen wat leiden van die schippen verder wien. Ja, daar gaat de vrouw Jantje krijgt verdel. Dus het is wel een shame wat Jester maar doet, maar we zien hem nou nog steeds op bakboord varen. Ja, absoluut. Terwijl we hier het hele veld toch aardig rom met de wien door stuurboord varen, jongen. En dat houdt weer in dat je eigenlijk beter de linkerkant pakken kon. Oftewel de kant van de Grutte Pier. Ja. Terwijl ik denk, en dan zullen we weer even trekken trezen bij, dat de Grutte Pier hier haast misschien wel eens voor de vrouw Jantje langs ging. Ja, als het beeld een beetje naar links draaien kon van de drone, dan kennen we dat zien. Zo gebeuren er een hele hoop dingen in de wedstrijd. Correct, net zien. Maar het is wel gebeurd. Grutte Pier voor de vrouw Jantje langs. Terwijl hier is Jogger dat de Wienek aardig neemt aan boord bij Jester Maar. Ja, ze zocht wel eens even achterom. Heel goed dit. Dat jouwt ik aan dat de Grutte Pier de goede klap heeft, hè heren? Ja, we zullen op je gaan. En dat houd ik weer in, dat dat net de klap is van Jester Maar. Nee. Dus het bloeit spannend meestal. Het bloeit spannend meestal. Het is nog steeds sterke jerken in Horus Haan. Want zo die 4 of 6 of zo, dan wacht op jongens, maakt het net een piep uit. Die moet ik gewoon of bij de eerste 5 komen, het liefst bij de eerste 4. Dat telt in hun voordeel. Dus 5 en minder is hetzelfde resultaat in de punten. Dan komen ze op 15,8. Dus onthoud dat. 4 wat minder bloeit 15,8. Ja, 4 wat meer, hè? Wat zijn 4 wat meer? Ja, minder in resultaat. Ja, 4 cijfers zo aan de wacht. Ja. Nee, dat is helder. Ja, Grutte Pier gaat lekker, jongens. Die had hem heel best. En dat is dus ik de hoek inderdaad waar Jester Mark zit. Hier in het midden van het beeld. Die mut dus helemaal die oerstek vanuit die kant nog meidje. En de grap is nou wel dat de vrouwen Jantje helemaal hoe stuurboord hem terugzet. Dus de bakboordsklap waar de Grutte Pier nou in zit, lijkt het goed te wijzen. Maar vrouwen Jantje gaat nog verder die hoek in. En ik zie op trek en 2 dat de curve van Jester Maar een beetje oudboegt in slechtere zin. Dus dan kennen haar de draai inzetten. Ze zullen het zelf denk ik net, maar ze kennen haar de draai inzetten. Dan hebben ze een beter als die wie zich zo'n ontwikkeling bloeit uit de nou. Ze hebben nou de oudboerende klap hebben ze erin. Dus ik zoek, maar ze zorgen dat net op trek en 2. Ik zou die stuurboordklap langzaam inzetten. En de vraag is natuurlijk, is het misschien wel alleen nog bij hun? En leidt de Wien Boppen in de Maar bij de Grutte Pier en de vrouwen Jantje misschien wel weer constanter voor de bakboordkoers? Ja. Dat is maar krijg even de vraag in het moment waar je in zit. Hè? Zo is het. En je weet niet hoe lang die vlagen steen bloeien. Hè? Want er ben, als je het over een ST, het ben de vernienige, korte vlagen. En de leidt er alweer rucht. Dus dan hebben we wat minder. Jouw de bek weer vol. Jog aan de wimpel. Waait er heel dwaas in.
Maar als dit de boei is die wij hier in beeld hebben... Komt er 4 er bovenuit. Dan komt er 4 bovenuit. Ja. Of we moeten de spreader hier zien, dat weet ik net. Maar in dit geval is hem rondpasseerd. Ja. Op dit moment. Wie ken natuurlijk uiteraard ik verrooien. Ja, dit is... Hier de ST in beeld. Circus Jens, zo weer daar op de achtergrond. Dan gaat er onder toch. En daar gaan we. Ik een mooi gevecht, jongens, hè? Nog om eerste positie. Want zo litten elkaar wel heel erg los, die eerste treien. Die varen alle treien hun eigen wedstrijd. Terwijl hier de Grutte Pier de deksel op een neus gooien jongen bij eerste maar. Ja, dat doet zeer. Dat doet zeer. Zeker als je erbij komen willen. Ja. Maar kijk even wat de eerste maand doet. Misschien dat ze een heel beetje de bek vol jouwen om de Wiener verlangs te krijgen. Nog een keer, hoe staat het geen zin, Jaap, hè? Nee, dan ga je het wakker ree. Maar dat lees ik bij hun deel. Kijk, als door dat hele stuur wordt klap, les is van de Grutte Pier, ja, daar ben je net blij van. Het is nog een heel eindje, hè, naar die boventon. Dus ik ben benieuwd wat ze doen. En nou een stuk weer naar Schidder om te zien. De ST, die hebt hem goed. Die giet we net en Sjogers en Jemte erachter. Die heeft hem altijd verschrikkelijk best. Jongen, die hem zo hard dan die ik koopman. Ja, jezus, kies hem echt man. ja. Oh, sorry. Toen ik het praat, wie dacht ik, hij valt er lekker in. Koopman, bakmeel. Ja, hier komt de GP, de Grutte Pierre. Die komt hier van rugs. En het is weer stuivertje wisselen. De ST weer op Ingen. We noteren, absoluut. En ja. En Jester maar het redelijk aansluiting. Hè? En dan is maar weer even de vraag, jongens, komen hier nou meer skippen tussen Aasen? En maak het voor de sterke Jerken dan niks uit, hè? Hoe minder dat ze worden, dus dat is... Nee, aan de andere kant, sterke Jerken leidt helemaal links in het veld. Ja. En als wij even seren naar Jim de Koopmans, die hem heel goed vanuit de dik van de Tekensiel van Straanhou. En dan is het zo'n zaak, terwijl het heel huttig weer wisselt, juist maar het kriepen. Dus het gaat er een beetje dwars toch? Ja, maar het gang nog net. Nee. Je moet eerst zien dat het schip nog een gangtraapje kan. Liek het me aan de betierde kant draait te wijzen om echt nog even in gang te zetten. Dan zal hem Aasenvest wel iets rommer krijgen. Maar de afstand die de Grutte Pier hier nou maakt het op snelheid ten opzichte van Jestermar is... is vrij grut. En zo show je, hè? Die shifts, die ben kut. Die ben misschien maar 100 meter en dan val je er weer uit. Ja. Je kan net op alle schiftingen draaien met een scootje. Dus wordt nog maar een opzitten zelfs. Ja, door wij met lietse broodjes wordt, door we even een hichteklapje. Maar dat kennen scootjes net, dus die moeten gewoon wat in gruttere lijn tinken. En dit is een kwestie van even geduld. Maar even uitzoomend op het hele verhaal. Ja. Eerst maar hier een uitdaging. Ja. Dat we een plak pakken. Ja, dat gaat net gebeuren. Dat verhaal heeft wel aardig, en dan aardig uitzicht op dit moment. Ja, en zij moeten in naar voren. Dat is hun doel. Want door de outtrekker van Serke Jerke komt in beeld. Ja. Dus zij moeten gewoon... Dit kan best wel eens zij moeten 12 worden. Een moment in de wedstrijd wijzen. Want het gat wat de Grutte Pier hier nou maakt. En dat kunnen we op de track and trace heel mooi zien. Dat is haast een gate breedte en nog een beetje meer. Ja. Dat gaat vrij hut. Dat gaat vrij hut. En dan heb je wedstrijd in de wedstrijd. Ik bedoel, wat dat betreft is het mooi om te zien hoe de verhoudingen liggen. Maar kort samengevat, juist maar met één plek naar voren. Waar ze opgaan voor de titel. Terwijl de Grutte Geert hier mij de deviatie aankomt bij de bovenboei. Grutte Geert hoe stuurboord. En de deviatie hoe bakboord. Dus het zal de Grutte Geert keurig mooi achteraan. Kan ik me zo heel goed voorstellen. En ik denk elkaar een trek en trace geloven dat de uit de street komt er ik nog aan hier. Dat zal je rugs wezen. Ik denk dat die ik nog voor de sterke Jerke langs gaat. Dus die gaat dan een plakje naar achteren. Maar misschien wel 2. Aan de andere kant, maar het is een oude want de 5 begint mij te tellen. En dan bloeit het 15,8 punten. Zo had het no geert. En zou het no light? Waar zit Jestermar dan op? Die zit op 15,9. Oftewel, we praten hier over 0,1 punt verschil. Ja, het is wat het is. Ja. Dus Jestermar heeft één ding eraan. Die moet 12 worden. Hoe dan ik. En dan ben dit denk ik
hele dure meters die ze krijgt verleden Ja. winnen. Ja, in elk geval de afstand, hè. Aan de andere kant, het is ook vlagere waar, Jens. De bin ik naar kans. En je gaat de loer eruit, tinker hem, jongens. Die gaat hier nog rennen. Loer eruit, Jerk. Er is wel wat spanning aan boord, ja, denk ik. Ja. Ik ben benieuwd wat het idee is, want in principe zou je toch zeggen dat in het verder winst raakt de loer de 3 mut. Dus jongens. Of is het zo dat de wien dus aan het draait is. En wat ze jongen, jongens, hè. Dus Jerke levert in. Alleen nog het toch al net met in eigen hand. Die moet gewoon bidden dat de juiste maar net een plekje naar voren gaat. Maar is hier wel en de Uterstriet en de Gruddegeert en de jonge Jasper kwijt. Ja. Dus momenteel op een zonde plak, denk ik. Ja. En dan show je maar weer, hè, dat je, wat nou ik weer boven wet naar Dreeuwen komt, dat je een strakke serie varen, hè, dat je een 5000 minste hebt, dat kan je redding wezen in dit geval. En het is nog gekker eigenlijk, de juiste maar hebben een 4000 minste, leidt nou wedstrijden, maar die zou mij alle plekken van 1 tot en met 4 wordt eventueel op 0,1 punt tweede worden. En dan krijg je de hele domme uitspraak die hem misschien eigenlijk wel wat de goeie zielt. Ja, nou ja, dat goeie, maar ja, nou ja. Oftewel, net in je dikke uittrek, maar alle goede wedstrijden, maar Ja. uiteindelijk krijgt de volle. Ja. Nogmaals, hè, zou altijd no leak het. Het is natuurlijk de vraag wat er voor de man wat in zit. Je show het weer heel duidelijk, hè, die drukverschil. De redbad, het scheef, de druk zat en de woorden die hebben, nou, die vallen wat stil. Dus het is ontzettend moeilijk zielbaar om dit al goeie te hanteren en te pareren. En hoe grappig is het dat wij de laatste 3 in het klassement in willekeurige volgorde op 4, 4 en 6 hebben gehoord in de wedstrijd. Ja, dat is bijzonder. Die houdt ik aan dat het alle keer net zo heel veel van elkaar uit zit. Nee, je had wel een beeld van de krachtverhoudingen, hè, dat het, wat je een paar keer hem inhaalt, dan lig je samen achteraan. Dat is heel duidelijk. Zo hier de Raderhoek. Ik kom op boei komen. Maar moet ik weer even op adem komen zoals je hem jaren. Het is voor u, ik ben spannend, ja? Ja. Deze man zit ik tegen bij elkaar. De ST en de de GP. Grote Pier. ST-GP. Wat natuurlijk nog een scenario wijzen kan, en ik weet dat dat een 4 het speeltje giert, is dat deze man naast een vecht ging om de duivelwinning. Ja. Dat zou dat we eerst de maanders waar we in de kaart spelen om eventueel naar wat rond te goed te meiden. Ja. Dat is alleen maar speculeren op dit moment. Ja, en wat met Jester Marno dwan, hè? Die het correct de rug de gate pakt. Die wie, nou, net super. Ik net heel slecht trouwens. Maar zodat het wet kwam. Want het risico is, nou nog 1 keer een oren koers pakken. Stel in het geval van Jester maar dat is nog een keer een aantal meters verliest. Dan is het kaartspel wel aardig uitspelen. Ik denk dat ze de linker gate nemen. En dan hopen op een shift. Of hopen dat ze hem wat beter is, maar wel in ieder geval aansluiten in de groep. Ja, nou ja, zo die eerste, die steden krijg met zij, die steden om het eerste plekje. Die Grote Pier wonnen wel een keer aanvallen, moest maar rekenen. Die willen de eerste plekje pakken. De strijd met 4 stellen draaien, joggen voor de waaksdom en dat wordt een dikke kletser. Kan je net missen. Nou, of ze varen elkaar correct vrij, maar in die 4 stellen zit sowieso, ik zie elkaar aan. Ja, nou dat zal een vlagje worden. Dat lijkt mij ik. Maar dan werd het nieuwsgierig, hè, wat door die eerste 2. En Jester maar komt nou ook onder die oren wijvaren. En die bloeit dus onder het beeld wijd. Terwijl de ST het draaien zet, de show rug in de hoeken. En die had hem ook al hartstikke boeien op, hè? Die had hem heel best op bakboord. Heel best. Als je die wie zo verschrikkelijk in een weg hier, dan eerder eventueel voor de Jester maar ik nog wel eventueel kansen hebt. Zoals ze gaan beide bij de bakboord klap in. En ik denk dat Jester maar hem daar achterlangs rennen liet. En ja, wie weet krijgt hij hem heel goed. Ja. ST had hem al heel best. Met de circustinten. Dus zo betekent me kennen als Jester maar erachterlang giet, ietsje verder en in één keer de boeihel kent. Dat zowel de Grote Pier als eventueel misschien wel de jongens uit Staren, maar er minder wordt, nog 2 keer draaien moeten. En dan maken ze 2 meters goed natuurlijk. Exact. En ik denk dat ze beide krijgen voor de winsters skippen langs draaien kennen. Dus daar zou ze geen hinder van hebben.
Maar ik denk dat het de juiste maar dus de stuurbootklap helemaal al met zijn gaan. En dat is ik weer een kans, hè. Jouw geluk een kans, Branen maar de hoek in je rugs. De rest zit er toch achter. Zij moeten één plek naar voren. Dat is gewoon één doel. Oh, hier de oren het Labora van Sietse Broersma nog om een boei komt. Ben wij al haast weer aan het zien naar de volgende. Terwijl Jeste Marie hier draait. Kijk even een mooie Noorstag zien hoe dat in beeld gaat. Ja. Dat het net samen kleer is. Zwitter op die 10. Vak naar de andere kant. Vak heeft een heel gauw oor, hè? Jens? Ja, goed. Dan krijg je even wat je daar hoort natuurlijk met elkaar stemmen. Ja. Verder dadelijk strak in de teugels en alles weer op snelheid. En dan zul je even een woord zo'n scootje giet, hè? Want dat veegt er toch in, hè, met dit waar. Dus dan kun je op de achtergrond zien, hè, hoe ze hem hebben ten opzichte van de achtergrond op een wal. Die verdwijnt nou weer achter het zeil, dus dan hebben ze weer een klemmende klap. Is voor hun voordelig. Zij moeten zien dat ze in de romme vlagen bloeien. En dat zo hun voordeel opleveren kennen. Maar we moeten het aan ze weer uitzien. Ja. Nou, wacht je. Sterke Jerkje zo inmiddels nou in het midden van je scherm als vierste fut. Die gaat naar de stuurboottonnen. Die hebben wij natuurlijk in dit verhaal uiteraard net vergeten. Want zou dat nou leidt binnen die op 0,1 punt ruim op kampioenskoers. Maar het gaat toch even om de strijd tussen die eerste treien. En altijd nog wat in verroren. Want dat is de enige waar de eerste maar invloed op heeft. Maar de sterke Jerk is ik alle invloed op deze wedstrijd kwijt. Hè? Dat leidt ik in de handen van. Ja, en ik zou nou dat wat we verwachten, dat die de Grutte Pier, die koe tussen de skippen toch gingen, verder wie ze skippen. Dat is natuurlijk net het voordeel. En de Jester Maar die gaat onder slaan langs en die heeft alle vrije wien. Hebben we net in beeld, maar vertellen we het nog even. Hier de vrouwenjantje, ja. Voor de duidelijkheid. Hier de Jester Maar onderstaan wij, is op wij naar de Heegse tonnen in de bakboot klap. Dus je leidt ik alle wien. Dus die heeft hem hier gewoon prima. En koersboei. Ja. Dus die gaat het in één keer bezield, zou het nou liggen. Ja. Dus je links in beeld. Onder de geek toch, Onder de geek toch, zo nou misschien haast naar de voorkant. De Grande Pierre. En die draait in. Ja, jongen, dit wordt toch nog wel even leuk, hè? Ja. Dit is, Die moet dus sowieso nog 2 keer draaien. En die giet nou wel een klap in die net heel lekker is. Nee. Dan is de vraag, kan Jester Maar misschien weer aansluiten bij de Grutte Pier? Of zou je maar aansluiten kennen, hè? Want dan kun je druk opoefenen in het Verderwiense rak. Kun je verder even nou horen? Ja, dan kun je met desnoods het deksel gewoon de plat vertlekken boven zijn wien varen. En lok het dan maar uit. En zien dat je hem op een of andere manier nog verschalkje krijgen. Dus zo zien hoe de Terwijl wij ook steeds dichter naar mijn contact roepen, hè? Jongen, het schip leidt wat scheef. Ik kom de hele tijd op die schoot zitten. Maar hier de ST. Ja. Volgens mij komen ze er eigenlijk al aan, hè? Ja. Of net? Ja. Dat kan ik me net voorstellen. Ja, dat met Jester Maar al lezen. Die komt die het best Dan wel is de aansluiten. vraag, die hellen de boeien in ieder geval net. Dat hoor ik wat te zeggen. Nee. Maar die sluit wel weer aan. Maar die maakt het woord gat dicht. En waar is dan de Grutte Pier rugs in beeld? Die moet er nog aan de rechterkant bij komen. De ST die het erom te wedden, die zal hem nou ik draaien. Jester maak je hem net hel, dus die moet ik sowieso nog 2 keer draaien. Maar waar is dan de Grutte Pier in dit verhaal? Ik kan me voorstellen dat ze willen dat de Grutte Pier erachter deel gaat. Ja, die komt hier Dat Jester Maar hem dan volle bak op een kop leidt. Je krijgt een dikke vlaag, ik nog. Die komt Ze eraan. gaan een voordeel. Ja. Ze gaan een voordeel. Maar nou, hoe komt het nou bij de tonnen? Want dan is het haast omgekeerd, hè? Dan komt de Grutte Pier door de bakboot aan. Als de blik Hij zit door de draait, wien. ja, hij zet hem vet op slot. Ja. Oh jongens, wat een finale is Ja, dit. dit is spannend. Wat hè? een Hitchcock. finale is dit. Hitchcock. Hij zet hem vet op slot. Grutte Pier kan geen kant op. Maar die komt daar zijn wel op bakboord. Jawel, maar ze kunnen even een gotje terugvaren. En dan ben ze in harde samen. Jongens. Verlopen. Je giet Grutte Pier door de wien. Ja. En dan is het voor Eerst Jester Maar leidt de stil. zaak. Terwijl Leidt stil. de vak Vakje klappert. slaat. Vakje Die met slaat. een nou door de wien. Vakje slaat. Neem het risico niet. Nee, vakje slaat. Vakje ik er wel last. Door de wien. Jongens. Jongens, wat is dit, jongens? Grutte Wat Pier is moet wel dit? koers houden. Godverdikke. Grutte Pier moet wel koers houden. Je neemt je risico, jongens. Vakbak, bliksem. Vakbak. Hinder je elkaar dan net. Grutte Pier mij net del sturen op Jester Maar. Ik ga de vak nog iets langer bak houden. Dit gaat krekgoei. Dit krekgoei. En Ja, nou is en gelukkig maar trouwens, hè? Ja. Je hebt net niks aan zo'n Nou waardeloze heeft de Grutte situatie. Pier wel meer wien, dus die zal er nou goed heen rennen. Maar Dit biedt kansen nog steeds. aansluiting. Ja. Dit is wat ze willen. En ze binnen bij. Ze hebben mij goeie ziel, hebben ze het gat dichtmaken.
En dan het wordt alleen maar spannender, meestal. Ik hoop dat je hem alle keer even naar de wc wees binnen. Al, want het is billen knijpen. Popcorn op schoot. Ja, dit is de barrelnootjes op tafel. Schenk en maar een biertje erbij. Een glasje cola in. Want god, denk ik, maar dit zit een pot voor Jan, maar wat is dit van? Snap voor Jan Snap voor Jan Hinnebips. Wat is dit spannend, jongens. Nou, hier jongens. is Sietse nog even komt. Die Sietse het hartslag ik op 340. U ziet ze het hartslag op ik 340. wil dat het in de buurt komt. Het wordt prachtig. Ze gaan binnen toch en dan zou ze voor de kijping inzetten, Jestemar. Dus even samenvattend. Jestemar moest een plakje winnen. Ja. Bij deze liep het dat leuk op schema te wijzen. Die ben natuurlijk fit net van de Grutte Pierhouw. Zo simpel is het ik. Nee. Maar dan komt er even een boothandeling aan, hè? Dat is even het helemaal loer. Even samenvattend. Op dit moment. Ja, op dit moment is het dwarp Jestemar op het tweede plekje. Nee, En plakje. op het tweede plakje, sorry. En dat zal genoeg wezen. Ja. Dus afhankelijk uiteraard dan de van de sterke Jerken, maar die komt net in de top 4. Dus dan hebben ze het tweede plakje, hè, dan hebben ze 14,4. En sterke Jerken komt waarschijnlijk net hoger dan die 15,8 uit. Dus Jestemar is nu op 14,4 en sterke Jerken op 15,8. En Jerik mooi hè, gelijk het drukveld op ziekje. Ja. De goede kant weer van het tweede winstrak pakken. En duidelijkheid verschaffen, hè? Voor je bemanning, dadelijk. maar ik voor je zinstander, hè? Ja. En dan kan je u delen. Je hebt En de dan, koopmans heel knap op fjouwer. Ja. Bij de bovenboei. Dan komt Azen hier om het hoekje. Ergens ik de sterke Jerken nog rug zit te hoeken. En dat is dan wel weer nieuwsgierig had hij eventueel nog voor de jonge Jasper langskomt, de ja of de nee. Maar ja, wat is hè? Alles wat die 4 wat minder zit, maakt het net uit. In deze setting, zoals het nou is. Dus het lot leidt in de hand van Jestemar. En dat willen ze. Maar ze zijn echt gevaren. Dat nood ik maar bij de handen aan. Varen een fantastische wedstrijd. Echt mooi om te zien. Hier staat nog ooit dat dit als wij zijn natuurlijk vooral zielers, maar ik liefhebbers. Dit is toch heel leuk om dit op deze manier van A tot Z te pakken. Hè? Ja, en het ben natuurlijk van die finales. Wij hebben verleden weekend meemaken op Snits. Verleden weekend vreed. Er gebeuren altijd rare dingen. Wees op je hoede. Er komen altijd kansen. En dan komen er wat meer dingen dan alleen maar zielen en boothandeling. Je moet je rust houden, je geduld. En je moet de kansen die er toch altijd komen, en die komen er altijd, die moet je dan benutten. Terwijl we nou zorgen dat sterke Jerken heel slecht heeft, op stuurboord. Die vaart eigenlijk van de boei ouw. Dus die maakt het wat meters extra. Maar goed, die weet ik. Hun kansen zijn eigenlijk verkeken. Wat ze zelf wel kennen. En hun lot leidt in de hand van Jestemar. Het is maar kijk, worden de jongens 2 of 1 of 2. Ja, dat is het. Sterk Jerken giet op een wonderlijke wijze dat ik nog helemaal achter Del. En dat zal de Rader ook nog wijzen, denk ik. Terwijl Grutte Geert hier nog komt. We hebben hier de Uterstriet. Om een tonne op nummer 6. De jonge Jasper Leij 4. Dan zal dit de Makkermers wijzen. Klopt. Op nummer 7. Dan hebben we denk ik op 8 de Rader ook. En de Grutte Geert zak het er toch ik voel weer een beetje tussenuit. Maar zo dat in de achtergrond dat de ST alweer de draai inzet van de linker gate. En die leidt wel een beetje los nou, ja? Ja. Nou krijgen we haast een hier op het duel tussen Grutte Pier en Jestemar, schat ik zijn. Dat is een kans. Ja. Zij moeten gewoon Grutte Pier achter hen houden. En we zullen haar zien. Dat wordt heel interessant. Maar dat kan wel een soort matchrace wezen waar we ze joggen. Die jongens gaan natuurlijk op de concurrent varen. Ze moeten gewoon tweede bloeien. Hoe kun je dat plakje beter verdedigen dan steeds boven de min bloeien en je achtervolger. Dus ik jij een schot. 2 schotten, dat betekent dat de finish erin gaat. Ja. Oh, dan krijgen we nog een laatste cruiserak waar we de vingers bij elkaar kennen. En dan
is wat mij betreft... Vingers bij oude Loeken? Oké. Maar in elk geval... Zeg je dat? Ja, maar dat is de spanning, denk ik. Het is wat te bij hopen... aflikken. Oh ja. Ja? Nee, het is wat te hopen dat Grutte Pier ik die linkerboei pakt. Want oors is het net een verdediging voor de Jester Mar. En wat mij betreft, en ik heb de regie net door deze dij, maar is er... ik hoop dat ze het mij krijgen. Is er één focus in het laatste kruisrak. En dat is het duel Jester Grutte Pier. Want daar gaat het om, mensen. Dat is de beslissing van deze hele week. Hè. Dat gaat om dit laatste rakje. En het is wel heel bizar dat in een laatste kruisrak zo spannend nog is. Ja. Daar hoop je natuurlijk op bij je beginnen. Zou de Grutte Pier nou nog kiezen om rechts te gaan, dan is het zaak dat de Jester Marra's verdraait. Dan leidt hij bovenaan. Ik denk net dat ze doggen. En dan het Jester Mar naar de godje. Bliksem, Pietert. En die, dit is voor hen voldoende. Als het zo bloeit misschien, dan wordt Jester Mar kampioen. Ja. En dan is... Dan hebben we alle spanning meemaken. En het is Hinne Wesselingen, dan krijgen ze juster. Het ene moment is het ene die in het voordeel is. En het andere moment is de concurrent. En dat wisselt ik nog een keer. Maar wat een god hebben ze dit verder winsteraak maken op de Grutte Pier. Ja, enorm. En wat een hechte pakken ze ten opzichte van de ST, zo liep het. Ja, en terwijl ze eigenlijk om de bovenboei kwamen, hè? Ja. Boord aan boord, overlap. En nou is het zaak om in diezelfde wienbaan te bloeien als Jester Mar zijnde. Ja. En hou de concurrent in de gaten. Terwijl rechts in beeld het contrast qua afstand grut is. Maar de sterke jerk, het ankertje hier rechts in beeld verder wien. Dan liep het dit, of er met nog heel aparte bijzondere dingen gebeuren. En dat weet je in het ziel natuurlijk nooit. Maar dan liep het de onderlinge afstand tussen zowel de ST ten opzichte van Jester Mar, maar ik Jester Mar ten opzichte van de Grutte Pier, liep het wel vrij royaal te wijzen richting toch de kwarte kruisrakjes die wij hebben. Dus dat ging uiteraard volgen. Dus nou de ST ook al door de wing gaan daar. Terwijl hier onder in beeld de skippen in de achterlijn nog komen. Die dus nou nog richting de bovenste boei gaan. En de ST die op de kop van de wedstrijd in dit geval richting de finish gaat. En die had hem alweer heel rom hier op bakboord. Dus dat betekent ook nog eens een keer dat Jester Mar daar de goede kant op gaat. En hoe bakboord Aarsen in diezelfde romme vlaag afsluiten kan. Hier de man, vrouwen Jantje, juist er al op een eerste plak. Doet waar heel goed zielend en juist het skip ik macht het. Ja. Gassen, fietsen zijn dik, gangzielen, we hoeven net meer recht het hebben. Nee. Treinen met dat ding. Terwijl we hier zorgen hoe goed de ST hem heeft. Ja. En Jester Mar in de midden van die treien. De Grutte Pier is er al draait. Ja. Jester Mar het hem poer best. Beetje controle nog houden hè, op een Grutte Pier. Stel dat die wiener helemaal links uit gaat, dan heeft hij een mooi weer beter. Maar het zal waarschijnlijk net gebeuren. Nee. En zij jou gewoon ik goos, Jester Mar. Maar ze heeft net aan door om helemaal die klap uit te maken. En dat hoeft ik net, want het enige doel is natuurlijk om de Grutte Pier erachter te houden. Dus waarom zoen je? Ja. Waarom zoen je ik verder? Ja. Zoen je gaat sissen. Ja. Hier ik een broeder staat er maar achterop. Met Tammo. Gele en Douwe. Shirt Tammo's eraf. Misschien is het mooi om de hele ploeghaas te benoemen, maar ik heb de naam net paraat. Maar het is natuurlijk, het ziet ze van de week al een paar keer zien niet. Het is een absolute teamsport. Zeker. Dus via dat mij maar nooit. Het enige wat er nou nog gebeuren kan is dat de Grutte Pier nog route in het eten gooit van de maaltijd van Jester Mar. Maar dat zag ik net gebeuren. Terwijl we Jester Mar hier haast, denk ik, misschien ik wat draaien. Ja, maar de Grutte Pier die komt er haast achterlangs. Ja. Die komt nog een keer op stuurboord. En dan zoek ik ze. Ja. Klappen me maar boven. Ja, dat doe ik. En dat doe ik. Ja. Heel verstandig. Prachtig. Ja, wordt geen kans. Laten we net ontsnappen. Bloeit ertussen. Bloeit hem wel heel goed hebben nog steeds. Jester Mar, giet no pas in. Maar is dan net belangrijk hè, de goeie of de minderklapping gaan? Nee, je moet er gewoon tussen bloeien. Hè. Tussen de shinstander en de finish. Dan kan ze eigenlijk net ontsnappen.
En nogmaals, hij moet hem er alleen maar achter houden. Het maakt het net uit te volgen, het maakt het net uit hoe ze doen, maar het moet. Ze hebben de saffen vochten om dit saffier te krijgen. En dat is gewoon meedogenloos mee verdedigen. Ik denk dat de Grutte Pier weer draait is. Die zet de draaihast in. Dus dan komen ze weer naar de juiste Marta. Nou, dan kan het hartstikke meer mislukken wat het betreft het kampioenschap van de eerste Mart. Ik heb toch al even een heel iets beetje ergens een etappe raad. De eerste Mart die vliegen hier natuurlijk op een hele trieste manier uit het kampioenschap rek is. Maar de aanvaring hier op Lemmer Ian. Het skip lei aardig in puin. Toch, hè? De Grutte Pier. Toch de Grutte Pier, hoe ironisch wil je het hebben. Ja. No strijdend om plak 2 deze wedstrijd. Maar het is natuurlijk ongelooflijk dat je al het werk wat de man ik verzetten en die nieuwe ideeën die ze er weer bij hebben, daar blik ik weer op vooruit. Terwijl we hier eerst even met alle respect in beeld. Prachtig. Prachtig beeld. De neven achterop. Ja. Wiets en Jilles. Ja, machtig. Wederom een eerste plekje. Geweldig, jongens. En dan door ik hem haast wel aan dat oren hier dat het dit windje wat waaien bloeit. En misschien ook wel maar lichter waard. Ja. Dan had de man nog meer tiert krijgen en wat een grotere voorbereiding hebben. Dan zou het mooi zijn dat de man verhoorde hier ik mij door. Ja. Dat zou prachtig zijn. Maar we gaan wat mij betreft terug naar het dorp Jestemar. Ja. En de wij naar de titel. Ja, een beetje naar links draaien kennen. Dat zou prachtig wezen. Dat zullen we waarschijnlijk de eerste maart met die in beeld komen. Ja, fantastisch. Nog even een rommelvlaag voor de neus. De boordjes erbij, dan weet je vaker nog. Dan is het... wat zou dit lekker wezen, jongens. En dan de ontlading in beeldhuizen, jongens. Dit is waar iedereen, bemanning, bestuur, weet ik, iedereen die eerst maar een warm hart toedraagt. Het hele in het afwerken bij elkaar. De beloning, hè? Ja, wij maar even stil. Ja, wij zijn stil. Breng ze maar in beeld, jongens. Ik ben er kwaad van, sorry. Jongens. Jester maar en team, van harte gefeliciteerd namens de commentatoren. Geweldig zield. Kikker man, dit is kikker. Geweldig zield. En ik Gerrit Tammo in de feesttent op Snits nog eens naar de SKS. Nee. Ik zal het weekend even met de taren was mij en dan zullen we verder uit hoe lang het leuk is. Grutte Pier ik blij, hè? Dat jij ik blij. Dus, speakers. Keurig. Machtig, jongens. Ja, dat is leuk. Schitterend. Dan hebben we een bizarre slotwedstrijd nog wat mij betreft. Het is onvoorstelbaar eigenlijk. Ja. Vooral het gat wat er op een gegeven moment lag tussen Jestemar en de Grutte Pier bij de bovenboei waar ze nog mee in opzitter komen moesten. En dan denk je, nou jongens, dit is toch deze meters wanneer ik in het goed meidje. Maar mij deze skifts in de wien, uit deze kant van de baai, ja, dan zie je wel dat alles mogelijk is. En de gatten die je dan, ik zie wat vrouwtje jongens gaan Meijer, jongen Jasper op Fjouwer. Wat je zag, hè, dat je dan ziende plekje ongeveer vaardaars een sterke jerkers zijnde. En je hebt gewoon een verschrikkelijk strakke serie zield. Een ingen, een 2, een 2, een 5, een ingen, een 5 en een zien. Nou, dat is ongelooflijk dat je daarmee tweede wordt. Ja. He, ongeveer een zien. Ja. Maar jouw denken dat deze 2 gewoon de sterkste win van de hele vloot. En de staven komen in beeld. En we zullen uitzien hoe het onderin gaat. Terwijl weer uit het commentaarhokje de ST voorbij komt, jongen. Ja, prachtig. De volle naad. Schitterend. Terwijl weer ik zorg dat Jim de Koopmans voor de goede orde een 5e plakje bijstroeit. En die komt op hoeveel punten? En Jim komt hij mij op 61 punten. Dat onthouden we. Ja. En dit is ook een manier van juichen waarvan ik denk, ja, heel blij. Ja. Mak hem opzij. Ja, een wisselend kampioenschap zielt, maar per hele goede wedstrijd in het begin. Een aantal minderen. We sluiten toch keurig houden mijn zegde plakje. Ja.
En dan is het haast interessant hoe het gaat met de rest van de degradatieplekken. Hè. De Utrecht die er eigenlijk al uit. Het gaat even om vooral Alfred van der Pol, Ulbezwaga en Wietse Heerskop en Jim de Hebal. Dus we zullen eerst even zien hoe het komt. Hier is de Grutte Geert. De Grutte Geert. En dat... Maar is de Grutte Geert de eerste? Want de Utrecht Street ziet ik krijg nog... Ja, maar die de dingen is voorbij komen. Raar ook. De Utrecht Street draait hem hieronder. Dat ging ze net hel in, dus dan hebben we de Grutte Geert. Die maakt het dan wel even een... De Grutte Geert komt op Zoon. Ja, dit kunnen we nog wel wat opleveren. Zoon, en dan komt de Grutte Geert op 62 punten. Jemte Koopmans 61 punten. Dan is Jemte in ieder geval de Grutte Geert voorbij. GG 62 punten. We schrijven mee. Goed. Die juichen een beetje in de zin van... dit weten we nou niet helemaal zeker. Hier Gerrit Huisman, mij doet de Street. Dan is het even wachten naast wat betreft de latere plakken in het klassement op de Redbad en op de Waaksdom. Ja. Hier de Utrecht Street dus op nummer 8. Dan krijgen we op Johan de Raderhoek. Simon Kalsbeek. En dan, we zitten op Jochen, hè, zei Sto. Ja, volgens mijn lijstje wel. En hebben we dan de sterke Jerk op in? Nee, die hebben we aan het hand. Die komt hier boven in beeld. Ja. Jeetje midden. Ja. Dus die komt op waarschijnlijk 10. Terwijl de Go het een vlagje, zoek ik. Ja, er komt misschien dan naast inderdaad sterke Jerk als eerste van de rechterkant. Van de linkerkant. En dan doe ik nog wel een voorspelling dit man. Dan wordt Ulbe Zware, die krijgt, die is de Sjaak. Die gaat eruit. Want die komt boven die 62 punten. En dan hebben we de Redbad, Alfred van de Pol. Dat wordt nog even Die nieuwsgierig. komt hier Azen aan en die zal daar voorkomen. Dus die komt Het nou 50 punten, het nou. Die komt op 11. Die komt ik op 61. Ja, dat is wel even checken, want er net meer iemand tussen. Nee. Zat de dik? Nee, zat de Shen net. Dus komt ik op 61. Alfred. Hoe zit het met de Outleek? Weet je met de meisje? Nee, Vivien. Dus dit telt Olga mij. De Redbad op 11. Nou ja, dan... de Redbad op 11, ja. Dan moet ik even snel rekenen. Maar dan denk ik dat... zonder hier al te grote conclusies aan te hingen, want het is rekkenwerk van iemand die dat net als zijn heegste kwaliteit zit. Maar dan lijkt het mij dat de Waaksdom, of dat Gerrit Huisman op een laatste plak eindigt. Dan denk ik dat de Waaksdommer ik degradeert. En dan denk ik dat de Heerskop op 1 punt ik degradeert. Dan hebben we 61 van Redbad. Maar 61 misschien van Jim de Koopmans. En dan er hing een slagje, hè? Dan zou de Grutte Geert op 62 komen. Maar dat we inderdaad de toevoeging die erachteraan kwam. Daar hing je nog vlagjes en er kan eventueel nog strafpunten of iets anders gekker giet komen. Dat weet je net. Maar even zou uit de gang bij alles berekenen is dat hoe wij hem hier formuleren. Ja, en de Go die had het vlagje er nog in. De Street bed daarachter, ik zorg ik. Ja. Of liep het zo? Of is die in mijn reden pet? Kan ik ook. Die heb niet een vlag te wijzen. Hier Arjen, 24 hier, Van der Veen, Gritiobus. Ja, zit 4 hier bij de vak als eerste voorhouder. We hebben het even memoreerd. Jan van der Veer. Dus die bij wie ook weer? Bij Jan van der Veer. Dat weer even. Hier uit de Raamke de sterke Jerken voorbij zullen komen. Die, dat liep het toch heel lang heel goed voor de man nu te pakken. Maar ja, gelaten. Red het dus correct net. Na een zinder in de finale krijgen we hier de Streetburg nog. Die tweetjende. Toch ik net heel erg meevalt het kampioenschap. Nee, die had wat een zingen, een tolen, een treien, een 11, een fjouwer, een 12 en nou weer een twetje. Ja, dat is eigenlijk wat, ja. En boven hun stand, Macleer, het is wat het is, hè. Zeker. Je kan van Samwieke allerlei voorspellingen en verwachtingen hebben, maar
je zocht altijd, maar werd het erin toch altijd oors. Ja. Terwijl we hier de oren uit Labora nog joggen komen. Die zal het 14e. Die zal op 14 uitkomen. Dan wordt de Emanuel het 15. En dan komt de Waagsdom. Inderdaad, de Waagsdom op zegje. Ja, volgens u, als het nou is, dan ben uit de street, de Waagsdom en de Grutte Geert. Als het nou is, ben die degradeerd. Maar het hing het van protesten nog gauw. En we zullen zien hoe het zaakje zich daar nog in ontwikkelt. Ja. Dat zal wel in de protestkamer uitsprutsen worden. Dus En dan aan de uitspraak van Team Jongsma kunnen geen rechten worden ontleend. Nee. Dus wij zijn vrij van elke... Mag ik die bedanken? Jens, ik heb mijn liefde dien. Ja. Ik vond het prachtig. We hebben genoten. We hebben eerst 2 weken een bijzondere zielreis samen mee maken. Daarna komt dit als toetje erachteraan. En dan mij we als klap op de vuurpijl ik nog even naar huis maken. Ja. Dus wij sluiten hem hier hou en dan komen we zo gauw mogelijk in. Maaike, Famke, neem maar roer. Het Dwarp Jestemar is het kampioen van de IFKS 2024. Gele Tadema, die redt het op. Hij is de kampioen dit jaar. En naast me zitten commentatoren Sietse Brouwer en Sjoerd Hofland. Ja, terjochte winnaar Sjoerd. Ja, zeker. Als je Sjurre hoe ze die laatste race even trot veld in snijden, dan ben je er terug de winnaar. Ja, want het wie echt een hele spannende wedstrijd. Het weer heel spannend, ja. Het wie denk ik het ene laatste cruiserak dat ze naar het tweede plak daar zielden. En dan giet er van alles door die man heen. Dat is natuurlijk super. Ja, want de Sterke Jerke weer de concurrent om die eerste en tweede plakken. Wat gebeurde er met die twee? Wat moesten ze zielen? En het werd toch Jestemar hier de eerste worden is. Nou, Jestemar moest eerste of tweede worden. Omdat de Sterke Jerke als minste wedstrijd een 4-4, dus meer dan 4 punten zullen ze toch nooit krijgen. En het gat moest 3 punten wezen, dus dat hebben ze perfect diend. Ja, en de Sterke Jerke? Ja, die is denk ik 8e worden, Sander 8e. Ja. Dus helaas voor die man. Helaas. En verder in de wedstrijd, de vrouwen Jantje die het woen. Die hebben een mooie wedstrijd zield. Ja, die wien vanuit de streep, lines op kop. En ze hebben nou nog wel even stuivertje wisselt met die grote pier. Maar dat hebben ze vrij gauw weer hersteld. En prachtige wedstrijd weg voor de man uit Staren. Ja, ziet ze, als we naar het Dwarp Jestemar sjuggen hoe deze hele weekend dat ze nou kampioen binnen. Ja, hoe heeft zij deze week beleefd, Tinksto? Nou ja, ik denk heel positief. Als nou de uitslagenreeks is, dan hebben ze een 4e plakje als minste wedstrijd. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. En als ze het duurt aan Saumaatjes, ze doen eigenlijk precies wat ze doen moeten. Liet beetje afhankelijk van de Sterke Jerke wat die doet. Maar ja, die mochten in principe net minder dan 4 en zij moesten 12 worden. Nou, dat hebben ze dien. Ja, ik vind het echt heel knap. Hoe heeft je deze wedstrijd zien? Ja, spannend natuurlijk. Dit is, meestal zit je zelf op een scootje en dan weet je wel een beetje dat het heel spannend is. Maar dit is ik mooi om te zien. Ik word er wel enthousiast van. Leuk. Ja, Gele Tadema is al eens jeder kampioen West. Dat is al even weer wat jaren lien. Vliegen hierheen een soort pech. Ja. Ze hebben een soort ontskip die in om nou weer goed mee te komen. Ja, denk ik. Ze zien natuurlijk weer al even dat ze die onvaring vorig hier met de grote pier op deze dag. Dat van beide kanten had het verschrikkelijk geweest, zeg maar, als zien hoe ze dat meemaken. Hè. En dan is het natuurlijk voor hun hartstikke positief. En ja, ze hebben het skip natuurlijk weer oppakken met naar die onvaring. Ik weet niet precies wat ze dienen, dat weet ik al, dat maakt het niks uit. Maar ik weet wel dat het voor hun dan een hele positieve opsteker wijze maakt. Ja, dan is zelf ik kampioen. Hoe vielen zij zich nou? Ja, nou ja, dat is heel speciaal. Euforisch of zo? Ja. Ja, nee, zeker. Dat is gewoon, jongens, iedereen traint er het voor. En King Geel, ik wel een beetje uit de sportwereld, zeg maar. Net alleen als scootsie, maar ik korfbal in, wat hij altijd dingen heeft. En het ben man, die ben super fanatiek en altijd met sport bezig. En ik op een goede manier, vind ik. En dat doe ik met scootsie zien. En wij hebben zelf wel wat aardig wat contact tussen de wedstrijden toch. 10-6-kes, IFK's. Ik gewoon maar in de vorm van app-contact. Maar ja, dat is gewoon heel leuk. En ik weet gewoon
het zijn echte winnaars, zeg maar. Hè. Ze willen winnen, met volle mensen aan boord. Ja, dus dat is voor hun met het euforisch wezen, zeker. Ja, en Tammo is de adviseur daar aan boord. Die zielt ik mooi in de SKS. Daar is de adviseur op het scootje van Grauw. Daar net kampioen worden, maar je nou toch. Dus hij zal ik wel hartstikke blij worden, net? Ja, tuurlijk. Tammo is een hartstikke goede adviseur. En ja, je winnen ben je blij. En dat is Tammo nou natuurlijk ik. Ja. En Sjoerd, start ik nog jongen. Hoe kwamen ze daar voort? Nou, ja, wij hier op dek we vonden het wel vrij risicovol wat Jester maar doen. Want ze gingen helemaal onderin als onderste fut. En de sterke Jerke haast helemaal bovenin. Maar dit is een kwarte cruiseraking van Joet. Ja, is dat vrij risicovol. Het pakte nog wel aardig uit. En volgens mij kwamen ze vlak achter de sterke Jerke om de boei. Maar ja, zij meer vervolgens 4 of 6 plakken naar voren tashield en de sterke Jerke net. Nee, en hoe koert dat de sterke Jerke dat net slaggen? Ja, misschien per keer een verkeerde keuze. Ze kwamen wat onhandig in het Vaderwiense rak op een gegeven moment in een soort van net echt een loefdueltje, maar ze kwamen wat op de kont van de deviatie van Jem de Koopmans. Daar trokken ze net helemaal hun eigen plan uitvoeren, denk ik. Dus ja, wie wat ongelukkig. Ja, nou, Gerrit Adema en het Warp Jestemar is kampioen geworden. De commentatoren van de Grutte A, die binnen intussen ook hier in de buurt, zeg ik wel. Jens en Jaap Jongsma. Jem heeft het commentaar leveren van de orenklassen, met name de B-klasse en de C-klasse. Ja, de week zit erop. Zullen je met scootjes zullen missen en vooral het commentaar aan hem ervan genoten? Ja, zeker. Nee, absoluut. We hebben, ik denk dat ik van Sjoerd spreek, hè, maar een hele mooie week gewoon. En ik heb een hoop willen emotioneel. En hartstikke mooi dat we dit wel mochten. En ik denk dat we echt fantastisch mooie competities hebben. En dat is voor u ook leuk. En dat we ik wat verslaan kunnen, zeg maar. En ik hoop en ik denk namens Sjoerd dat de mensen het leuk vonden en dat ze ervan genoten hebben. Ja, dat is heel grif. Ik wissel hier met me om voor de commentatoren van de Grutte A. Want hier binnen zie je de mensen die de hele week het verslag die in hebben, het commentaar hebben van de Grutte A. Hoe weet je dat hij weggaat? Ziet ze bedankt. Nou ja, sociaal, hoe enthousiast zie je binnen bij IFK STV. Mooi het commentaar aan. Heren, welkom. Jeetje. Ja, wat een wedstrijd. Jens, was er nog van bij komen? Ja, het is wel, we hebben een beetje natuurlijk met Sietse de B al even dien. Dat we al precies een aantal punten en rekking en poespas alles erbij. Je ziet alles in. Ja, mooier wordt het ziel net. Nee. Is dit verwachten van tevoren? Deze uitkomst? Hoopt. Ik hoopt. Maar ja, er zijn allerlei scenario's. En de grap is dat je op een gegeven moment, we zijn op een gegeven moment zien we elkaar dat bij de bovenmoei maar niet opzitten die eerste maar meidje moest, dat ze daar een heel aantal meters maar verlaan. Toen hier ik het gevoel, ik denk, oh, nou Koert Wolles iets boven de macht grepen wezen met zijn opzitter. Maar letter zielen ze weer een god tegen. Dat is fenomenaal. Prachtig. Ja. En dan zielen ze voor de wien en dan krijgen ze de loerte er haast net in en de fok net goed on. Ja, er wienen nog wel wat schoonheidsfoutjes. Ja, of bewuste keuzes. Short die wien die draaide natuurlijk behoorlijk. En dan kerst op een gegeven moment tinken met een loert in. Maar op een gegeven moment is het misschien nog wel effectiever om hem gewoon als vak vol te varen. Ja, dat in mijn even hoe dat communiceert is. Maar op beeld zegt het inderdaad af en toe wel eens wat twijfelachtig uit. Maar ja, had je dan, dit mij afsluiten dan... Oké, dat deel van u is wel verder, denk ik. Ja. Jaap, die startte ik, het kreeg ik al even mijn Sjoerd door. Ze kwam van de pin. Dat liep in eerste instantie, nevens de manieren, net de beste keuze. Maar dat pakte uiteindelijk toch goed uit? Ja, zo, dat is op het moment van starten wie ze goed vindt. Dus op het moment van de start zelf dingen ze natuurlijk perfect. Lijn ze ik in Houdersheim. Alleen wat we de hele middag zeggen, maar vanmorgen ik al. Die wien is heel grillig. De richting en ik de druk in de wien. Dus de hoeveelheid wien is zo verschillend. Je zegt letterlijk dat die pinnend steeds beter en beter en beter en beter. Ja, en op een gegeven moment waren er minder en dan halen ze hem weer om. Nou, en dan hebben ze hun winst. Ze lijnen wel heel veel upekender. Alleen dan, totdat het zo schiftig is, bloeit er nog kansen eigenlijk. Ja, hier is een soort moeite om naar voren te komen.
Wie bedoelt dat? Jestemar? Nou, zij hebben heel gedegen zield. En ze hebben gewoon geduldig zield. En op een gegeven moment kwam natuurlijk de sterke Jerk wat meer naar achteren te lezen. In die zin dat die oude mij begon te tellen. Hè? Dus het 5e plekje van hun wie het minste resultaat. Dus daar zakken ze onderuit. Dus dan heb je op een gegeven moment nog in een opdracht, als jij maar, dan moet je gewoon tweede worden. Hoe dan ik. Tweede weer net genoeg. Dus dan heb je, dan heb je in je doel. En dat maakt het in die zin wel overzichtelijk. Alleen, je moet het nog wel even doen. Ja, terug te winnen dus. Zeker weten. Ja. Dan zullen we even naar het klassement. Jens, hoe is het? Ja, ik moet er nog iets over zeggen. Wat ik dan mooi vind is net het blinden aanvallen wat ze doen. Want je kan op een gegeven moment, we zijn in de wedstrijd X, ken ik elke keer kiezen voor de Orde Gate. Maar dan is het een risico dat het gaat nog een keer zo groot wordt, omdat je alsmaar blind aanvallen. Maar ik denk dat het vertrouwen in kunnen en materiaal daarin ik mij werkt. Dat je aansluit in een rijtje en je wacht je gewoon je kans nou die er in een rak komen. En als je die verzilveren, dan bloei je wel bij de voorste groep. Maar dan val je toch een beetje aan in plaats van blind en oren hoeken in te gaan. Dus dat vond ik wel mooi om te zien. Die wil ik even kwijt. Ja, hartstikke goed. Nou, Ja, je vullen komen lekker rond, de bim helemaal wend. Dan is het prachtig om te zien dat op een gegeven moment zij aansluiting krijgen met die eerste 2. En dat is natuurlijk, ik ben een gevecht in een wedstrijd. Dat zijn wij dan op dat moment al. Dan gaat Grutte Pier, wat jij er maar in. Dus die jouwt eigenlijk de regie wat uit handen. Die valt aan op een ST. Jouwt futtendaak ik weer kansen op een Jestemar. Want die gaat weer verder in de Sturbenklap. En dat maakt het ziel zo mooi. Dat wil ik nog wel even zeggen. Skitterend. We hebben echt een prachtige weekend gewoon. Hè? We ben echt verwend met alle wedstrijden die we gewoon hebben. Fantastisch. Dit is promotie voor het scootjeziel. Promotie voor iedereen die er een bijdrage aan heeft leveren. En ik denk dat er heel wat mensen deze beelden nog eens even waarom zorgen. Want er zitten heel veel leermomenten in. Maar ik vooral momenten om stil te wijzen, om te genieten. Ja, prachtig zijn. Hartstikke mooi. Gele Tadema, mooi. Het dorp Jestemar is dus de kampioen 2024. Maar ik vind eigenlijk dat we hier bij IFK STV al je kampioenen hebben. Want we hebben een prachtig mooie uitsturing maken en prachtig mooie streams. En ja, ik ken de commentatoren er al denk ik net meer bij krijgen. Het team van de drones, alle camerameesken, de regie en de gastvrouwen. Ik vier het vast, maar ja, dat vier je zelf, Maaike. Ook vier mezelf. Ja, dankjewel. Want daar ben ik al 2 weken onderwijs in het hele circus van SKS. Nou, dit er weer achteraan. Dus bij deze ik voor hartstikke bedankt. En vooral Do thuis de Sugar. Hartstikke bedankt dat je erbij bent. En ik zou zeggen, volgend jaar ben we er weer. En dan hoop ik dat je er weer bij bent. En volgend jaar. Wat een spannende wedstrijd net. Ja, wie machtig mooi. Kom je opeens bij het mooiste terras van Friesland uit. Namelijk hier bij de Engelsman. Hoger in klaar voor shot. Maar ik zie hier een hele mooie vlag boven hem hingen. Weet je dat? Ja, dat is Hendrik. Hendrik van der Zee. Die is 24 hier op het scootje. Hij stonden bij hen nog samen een keer zield, hè? Ja, wij gaan het hier op het scootje zetten, hè? Dat die er zo mooi bij zitten. En, Ze zijn hier heel erg geleerd naar hun eerste plakje. IFK STV waard. Mooi mogelijk maken terug. Hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.